De 1 komt ervoor, de 8 komt ervoor en dan 0-0. Het is Klaas Haanstra die zijn allereerste Frieske titel pakt met 3 centimeter verschil. Ja, super. Ik vind het echt hartstikke mooi dat de wedstrijd zo verroemt. Hij begon wat matig. Zeker bij ons, maar bij de vrouwen in Nederlandse record. En ik denk dat wij een ongekend mooie laatste rondehand hebben. Dus volgens mij kan het nooit volle spannender worden veel. Dus ik hoop dat de meesten natuurlijk genoten hebben. Het is ook hartstikke leuk dat je me voor de eerste rechtstreeks bij binnen dat het dan zo'n einde wordt. Ja, goedemiddag en welkom bij het Fries Kampioenschap Vierleppen 2024 in Weensum. Ja, dat voor de 20ste keer dat we erbij binnen. Vandaar dat we de leader even begonnen met Klaas Haanstra, die de winnaar weer van die allereerste wedstrijd. En wat is het leuker dan om rond te zien naar 20 jaar Vierleppen. Dus die 20 jaar Fries Kampioenschap gaan we even voor jou op een rietje zetten. En dat kan je nog niet zien. Welkom op dit Fries Kampioenschap Vierleppen hier in Weensum. Voorheen waren er sprongen over de Sint-Japik. En dat is al lang net meer zo. We springen nu over het dak. Een prachtige accommodatie hier in Weensum. En wat kan Sjoukje Tjalma? En het ziet er heel goed uit. Ze komt heel leeg in de stok. Oer het dakje en dit is een hele vieren. Zij neemt het stokje van het Nederlandse koor Oer van Anke van der Val. En we noteren 50 meter en 56 centimeter. De beste sprong eer van een dame. Het rooit op een ei. En de wedstrijd op een ei weer even stil aan. Klaas Haanstra in zijn allerlaatste kans op die zilveren pols. En kent er nog 1 keer alles uit de kost helden. Hij pakt hechten en hij gaat aardig riocht en hij komt heel fier. Maar de twijfel is net onjuist, want is het wel voorbij het balsje. Eindelijk de 8 meter en 3 centimeter. En nu wordt het echt boeiend, want we hebben nog 4 kans aan. Bart Helmholt was zijn allerlaatste kans op die zilveren pols die hij nog neer won als senior. Zo aardig goed, hè? Hij komt heet, hij komt 4 en hij squat hem bij dat baltje daar. En het is weer centimeterwerk. Is het genoeg? Nee, het is net genoeg. Henk Skiewink in zijn ultieme poging. Alles of niks. Hij maakt het meters en hij komt er echt weer. En het wordt weer meten, het wordt weer centimeterwerk. Hoe presteren ze? Die mannen springen binnen 10 centimeter van elkaar. En weer met de stok erbij. De 1 komt ervoor, de 8 komt ervoor en dan 0-0. Het is Klaas Haanstra die zijn allereerste Frieske titel pakt met 3 centimeter verschil. Nou, dan wordt de wedstrijd dus volgens stil aan, omdat zulke uur nooit te meten. Ik denk net dat het kadaster er vanuit jou komt, dat is net het geval. En nou dan, wat kan Bart helemaal, die is in tweede sprong. Hij had hem bij hem mooi steen. Hij gaat nou volle rechter, kan er echt verder. Hij komt een heel eind. 9 meter 37, het is verder als zijn vorige sprong. Daar zoeken we Hannes Carrion staan. Dus ik een jongen die wil die 20 meter een keer helden. En doet er dat nou voor dadelijk. Hij kan weg, de stok staat goed, hij kan heel heeg komen en hij gaat er recht door. En dit wordt een formidabele sprong. Hannes Carrion flikt het op het FK in zijn eerste finale sprong. Hier is 9 meter 69. Ken het? Lukt het? Nee hè? Nee hè? Hij helpt het derde punt net. Nee, hij maakt de lies aan. Hij wordt wel Fries kampioen, maar deze man krijgt de zilveren pols, ja. Junior Hannes Carrion flikt het. En nou ziet het er heel goed uit bij Henk Skiewink. Het ziet er fantastisch uit. En hij pakt dik de leiding. Hij zet alles hier echt op scherp nou, hè? En Bart Helmholt. De laatste kans op die zilveren pols. En het ziet er heel goed uit. Het ziet er heel goed uit. Maar gaat er net te scheef. Ja, hij gaat wel te scheef. En het is onvoorstelbaar, maar er rijst geen zegen op bij Bart Helmholt. Het is wel heel opmerkelijk dat Bart Helmholt alles ontspaande springt, behalve op het FK. Thomas Helmholt.
Holt. Komt er een veerpunt? Nee, dat helpt er net. Hij zit wel heel helder vol. Ongelooflijk. Dit is nog nooit gebeurd. De polstok bezwiekt onder de druk en hij klapt niet zo'n bed. Sure wat er gebeurt. Hij hing het naar je kant. Je komt de bocht er al in. En hier wordt nog een klimslag die in. En het publiek klapt en dat betekent. Oh. Hij kan het gelukkig goed opvangen. En het publiek klapt omdat Thomas weer steen gaat. De schrik zal groot wezen, maar hij zocht nog helder uit eigen. Is het de goede kant uit en ze pakt nog de hechte en de sprong. En dit is een waardig kampioen hier. Een dikke 15 meter. Anne-Jet Leijenaar had een Fries record met 1 centimeter verbetering. 1581. Ik dacht echt van, nou dit is hem en nou ik hier nog een stukje, maar ja, dan viel je en dan denk je, oh ik zit haast bij de groen, dus dan moet ik eruit. Maar nou ja, achteraf van, goh, hier is nog een slag dwars in. En wat kan Bart Helmholt in zijn laatste sprong op dit FK? Kende die in 20 meter er nog uitpersen? Hij docht een koging en... Oh, hij gaat een verro hinnen. Wat een series. Het is een mooie del. Ongekend. Dit is echt nog nooit vertoond. In één wedstrijd. 3 keer dik over die 20 meter. 21 meter en 6 centimeter. Hij had Wurfhouden. Ik spring 21 meter op het FK. De basis lijkt weer degene die ik van hem beloofd om heel veel te springen. En dat weet ik zelf wel, wat ik daarmee bedoel. Ja, dat is fantastisch. Dan hebben we het zelf voor die coach en zijn familiegeschiedenis, hè? Ja. Oh, jongen, ja. De echte zilveren pols. Roelbokkersprong, Gerard Vlieger en Rimmer Asma. In hem voor. Bart Helmholt is de vierde vierlep-topper die het aan denkt tussen tegen mij had. Theo Hopma. Voor de allerlaatste mogelijkheid om Bart te verslaan. En de pols staat stil, maar blijft hij stilstaan. Ja, hij loopt hem rioch. Hij loopt hem rioch. En hij springt uit. Oh, en het is verder. Theo Hopma, jongen, wat dorst, jongen. Zelfs een uitsprong erbij van Theo Hopma. Dat docht hij haast nooit. 20 meter 83. Bart Helmholt voor de laatste aanval. Kan hij nog 1 keer? Kan hij nog 1 keer? Oh, daar gaat hij ook weer. Die kant op, die kant op, die kant op. Oh nee! Is dit kantje voort, hé? Nou, dit is een ontknoping met net 1 rekening mee houden hier. Theo Hopma, voor het eerst is zijn carrière Fries kampioen. Oh, wat machtig. Wat zal dit lekker springen. Hij hoeft niks meer, maar hij wil het scoresrecord. Let op me. Ja. Bart Helmholt nog 1 keer knallen. En het loopt natuurlijk lekker, want je zou springen kennen. En dan komt de rode. De 21 meter. Ja! Oh, voor hij klikt het ver. Easy vijfde sprong. 21 meter 42. Zijn Arend zijn laatste alles of niks. En tenminste, als ik hem ha, dan doe ik alles of niks. En dan zet hij hem op scherp. En dan komt eigenlijk mijn zo'n sprong nog die tweede afstand eer. Ja, dat is toch onvoorstelbaar. Een groot applaus, Bart Helmholt, maar een zilveren pols, definitief vlak hier. Het is in bezit. En ik weet zo mooi Galema, zijn eerste FK-sprong. Zit Voort lekker in de stapje, zit er Voort lekker in. Daar gaat er. Jongen. Oh, is dit een begin, hé. Alderhaast. Nou, de eerste finalist is bekend. Ja, dat was de DMC. Nog meer vertoond.
Het FK wordt iepenen met een 21 meter sprong. Absolute sporthistorie. Sigrid Bokma. Ja, dat springt lekker. Je bent al kampioen. Dus ik kan nou alles weg hier, want... ja, zo nou zit dan ben je waardig kampioen. 14 meter 72. Nou, dat is hem de splinternieuwe wikselvlies van de vrouwen. In de 15 jaar dat wij hier live televisie brengen vanuit FK Vierlepen is die wedstrijd nog meer aanlost. Er kan net lept worden. Het waait te hut en net iets dat de windkrachtse hut is, maar de wind is heel erg vlagerig. Dat er de pols heel lastig te houden is in een stok. Wij verwachten dat de wedstrijd morgen gewoon terug in kan. Tevens Hopma, alles of niks. Wordt het finale of wordt het geen finale? Het wordt finale. Het wordt een monstersprong van Tevens Hopma. En die gaat door alles in. En oh, die begint je nog een scorerecord, jongens. Krijgt net 21-39 de eerste sprong hier op deze scores. En hoe is het mogelijk? De tweede onderbreking vlak voordat we bij de absolute climax binnen. Nart Bronsma, die bepaalt hoe de carrière van Tevens Hopma eindigt. Wordt het goud of wordt het zilver? Prima onrin van Nart Bronsma. De allerlaatste sprong, daar komt er ook. En hij gaat dit hinnen, hij gaat dit hinnen. Gaat dit er ook hinnen? Ongelooflijk! Dit is alle records voorbij. Een nieuw Fries record, een nieuw scoresrecord. Alle records die je stien ben verbrutsen. En ik mag toch een trendje letten. Onvoorstelbaar. Ik heb een scoresrecord, ik heb een Fries record, maar Alder. dan toch het niet in het pakken, maar... Het duurt net normaal. De opbouw, hoe vier iedereen sprong. Waanzinnig. Een bijzonder kampioenschap, want we houden het net in augustus, maar in het eerste weekend van september. En er binnen net volle tribunes, maar 250 mensen die het uitnodigen binnen om je bij te wijzen. En dat had vanzelf alles te krijgen met corona. En dit ziet er goed uit. Ja, dit ziet er prima uit. Kunnen hem recht horen? Nee, jammer. Een bal verder, denk ik. Nou. Zo, dit is verder. Ja, dit is verder, denk ik. Zo, 20 meter hier. De eerste 20 meter. En hij docht het op het moment dat het vlees direct hier op het FK in de finale. Ik zei het juist nog voor de grap. Zie je vriendin, ik zei, ik ben mooi Fries kampioen. Ik zei geen twijfel mogelijk. En ja, dat zie je wat te gek natuurlijk. Hij had het dag voor mij in het publiek. En hij flikte gewoon hier weer, Jongen. Ja, even naar hij kwam. Maar die ook allemaal. Oh, wat zie je hier een spanning op. Ja. En wat een moment om die te bewaren van Wezen. 21 meter 43. Ja. En dat is een persoonlijk record. Voor Olegama. Hij is nog nooit 40 best als 21-40. Ja, je zult nooit ophouden met vierleven, want je wil gewoon altijd dan beter. Marit van der Wal. Ja. In 2009 liep de Sayere 1663. De eerste sprong eer. En wat een FK. En de nauw is van Marit. Kies hem heel goed. Daar is ze. Ja. Dit is een nieuwe FK-record. Zandje meter. Zandje meter 87. Dat is een magnifieke sprong ooit pakken. Die vijfde titel, maar dit is misschien wel de mooiste. Ja, gewoon bizar, maar zo'n afstand. Ik kom in de rij nog even net helemaal fine, maar in de finale kwam dat helemaal op zijn plek. Dus ik ben zo blij. Ja, prachtig om die oude beelden weer rond te zien. Vanaf het begin in 2004 tot dan nu daar wat ieder wat gebeurt. En ik schrok op een nijwer als je dan die polsbrekkers van Thomas Helmholt. Een piekenvel moment. Ja, een man die daar heel lang bij wie en ik aan de basis ermee dan is Jouke Jans. Maar voorzitter doen die steeds van de Vierlevereniging Weensum. Dat ben je heel lang best. Je bent nu eigenlijk voorzitter van de Nederlandse Vierleerboen. Maar tot dan hoe het 2015, 16 voorzitter van Weensum. Ik
denk dat ik in Weesum, dat was toen de Alva was bij zo'n beetje. Ik heb een niks dient, toen ben ik voorzitter van het Fries Leppersboom. En een periode alleen hebben ze me gevraagd voor de NFB. Dat eerste hier toen destijds, ik bedoel, dat weer voor iedereen spannend. Hey, hoe wie dat voor je? Nou ja, we kregen de vraag vanuit de FLB met name van wij willen graag een live-insturing van het FK-meidje. Nou ja, en dan begint te improviseren met elkaar. Dan hebben we aan de tafel zitten van wat maken we nou, wat hebben we nodig. Nou, dan moest die innerproduct gebeuren en de winnerproductmeester die moest ik weer het tussen een beetje. Nou ja, toen hebben we, Annemarie die had toen sop zingen en broodjes gemaakt hebben. En we hebben hier hoesmarie besteld in die steun. En volgens mij wie dat het meest gezellige moment wat we met elkaar kunnen maken. Ja, we moesten nog heel wat leren in de logistiek, maar dat weer inderdaad een moment waar iedereen het nog altijd door had. Ja. 20 jaar, hoe belangrijk is dat West voor de vierleersport, denk je dat het op de televisie kan? Ik denk dat het heel belangrijk West is. We hadden natuurlijk een heel mooie periode gehad toen met het komst van de carbonpols. Met een Bart die echt groot kampioen wie 4 sprong. Geen Fries kampioen worden, wat we ooit op televisie brengen konden en dan in één keer wel. En dan gebeurden er bijzondere dingen. Ja, nee, geweldig. Ja, je zei het al van die carbonpols en dat zie ik in het oersjoch. Thomas Helmholt werd de pols brust. Dat is geloof ik een nijd die het nooit weer op gebeurd, maar toen schrokken we machinaal kapot. Hè? Ja, nou ja, dat wie vanzelfde hield hier dat hier een heel groot drama werd gekend. De krijgen we daar delkomen weer. Maar en dat is echt een schok, want dat verwachten ze het net. Ja, dat soort dingen gebeuren ik. En dat maakt het veel even heel mooi. Want er gebeuren al die dingen die je net van tevoren verschenken. Het lange lukken goed ouw, maar wat... Nou ja, hij op die pols vallen kent. Hij moest nog in zijn aanbed komen kent. Ja. Want ja, we natuurlijk totaal niet meer gecontroleerd. Dus, je mijn microfoon een beetje leger houden? Ja. Dan zou je wat meer van je gezegd. Oh, nou beter nog. Je neemt het al. Johannes die pakte toen destijds de zilveren pols bij de junioren. Bart Helmholt werd de Fries kampioen bij de senioren. Maar hij weer verder en pakte ik die pols. Dat kan je het samen weg gebeuren. Ja, we hebben nu zelfs 2 bij de junioren die dat samen doen kennen. Dus ik hoop dat die senioren wat prikkelen binnen. Dan krijgen we in ieder geval een mooie wedstrijd. Ja. Je komt hier nog altijd. Ja. Nou puur als liefhebber? Ik ben nou puur als liefhebber. Ik kom echt voor het liepen. We zien wat wedstrijden nu in het seizoen waar we even heen gaan. En ja, ik had hem natuurlijk heel goed in de gaten. En ja, bestuurlijk ben ik natuurlijk naar belutsen bij een NK en dat soort dingen. Na weekend jeugd FK NK in Burgum. Nou, dat is echt leuk om bij te zien. Dat leidt de toekomst. Mijn aantal jaren zullen we hier best in. Oh, ronden vreeg toch even, waar pakt je die zilveren pols? Ik denk Germ. Germ Terpstra. Ja. We zullen zien. Jouke Jongsma tegen Tang. Graag in. Ja, Jouke Jongsma, de oud-voorzitter, nooit-Sint-Wurg-voorzitter van de Nationale Vierlia Boen. Een van de meesten die het in de jaren 20 hier een hele grote bij belutsenwest is. Ja, en een man die er natuurlijk absoluut bij het is, Bart Helmholt. 2 keer mochten de zilveren pols mij naar huis nemen, omdat er 2 keer achter elkaar won. Je mag het even goed zeggen. Wat wie was hè? Totaal zo'n keer kampioen West, Bart. Ja. Ja, wat wie die mooiste? Dat is denk ik toch het hier West dat Arends in hem kan verstaan. En dat komt dat hij de meeste emotie die trainer, hè? Ja, daar zit dan de meeste emoties erop. Dus dat bloot hij dan het meest biest in. Maar de eerste bloot natuurlijk ook altijd fantastisch mooi. Ja. De eerste sprong hier, wie is dat nog? Nee, ik ben net heel goed in Webber-Romsjen. De oude Jeren had ik dat wel iets beter geleerd. Mede door de mooie documentaire van Freek natuurlijk. Maar daar ben ik nooit heel goed in West. Ik ben eigenlijk altijd een beetje fast forward gegaan. En ondertussen komen we langzaam een beetje in de fase dat we meer Romsjen gaan. Dus ja, nee, eigenlijk net. Heel grappig, in het begin slaagt het even net. Toen wie is het favoriet? Henk Schiefink sprong die er een keer al. Ze zien waar wie de tweede, dat wie... Klaas Haanstra. Ja, Klaas Haanstra. Ja. En later ging het crescendo. Wat wie dat die eerste jaar? Toen zei ik altijd van de grote kampioenschap, en dat is Bart zijn ding net. Nee, nou heel grappig vond ik het net. Maar dat weer vooral spanning. Ik kon gewoon echt net met de spanning omgaan. En het gekke is, op het moment dat ik hier nou het terrein op ren, kom ik heel los het terrein op. Maar ik weet nog wel hoe ik hier dan met de ziel onder de armen het terrein op kwam. Dan kon ik vaak eerst achter de strukken in om je helemaal leeg te spuien. Ik kon gewoon niks met de spanning. Ik kon net eens een normale oren, ik kon net starten. Ik sabot les van mezelf. En dat is geen waar je wil omslaan in een stukje overtuiging in jezelf. En ja, als dan nou weer omzet op mijn carrière van degene die een grote wedstrijd springen kon naar degene die het lauwst in de laatste sprong nog die. Ja, dat
gisteren protesteren mentaal. Ja, apart hè? Ja. Want dat weer letters wie zijn ze altijd van, de laatste sprong komt nog, denk er maar om. Ja. Want dat weer toen aan die namen koppelen. Ja, dan slaat het helemaal over naar overtuiging van eigen kunnen en dan, dan wordt het een hele hoor leppenerij. Maar dat is met elke sport zo. Dat gek hier vanzelf, ik dacht ook kampioen worden. En toen pakte Hannes de zilveren pols. Ja. Ja, daar is ik al het neder goed zijn. We zijn al, kan je het weggebeuren, gaan we dadelijk nog even over. Maar hoe wie dat voor die destijds? Ja, om dat gevoel waarom te halen vind ik heel lastig. Nou, je hoort in de krant, ga ik zijn. Het interview ja. Ik ben net heel goed in waarom, maar ik wie daar steeds net een hele goede verliezer. Dus misschien had ik daarin ook wel wat dingen waarom drukt in mijn herinneringen. Alleen het weer natuurlijk wel een lepper van Burgum. Wij trainen heel veel samen. Wij trainen ook een grote onder Eelke. Dus ik denk dat de emoties nog wel wat temper had. En dat ik wel genoten had van Hannes' sprong. En hoe ben je nou als trainer? Waar trainst je al hier? Dit Joert mij toch? De traileppers van Burgum natuurlijk. Jurre de Jong, Irza Maats en ja. Nou, Wisse dat... En Wisse die vanuit Wees natuurlijk, daar ben ik al jaren mee bezig. Dus, en Pietrix Westra uiteraard, de naam aan het scherm even. Nee, dus die begeleiden we Joert. Zo. En met name krijg ik al, toen destijds Hannes Carion, maar die zilveren pols 4 stars aan de junioren. Dat kan Joert samen wel gebeuren met Germ Terpstra, denk ik. Hoe zorgt dat je aan? Ja, die kans is heel groot natuurlijk. Germ springt heel makkelijk in 20's en de 21's vallen bij de senioren nog net heel makkelijk. Ja, en dat Germ in een tweede sprong daar al een 21 meter del klapt. Ja, dan moet ik maar zien of er nog jongens zo heen komen. Al moet ik heel eerlijk zeggen dat ik aan toonsje trainingsjongen ha. Ja, die power del is ik in die de toonsje leert zien. Dan is Arne wel een jongen die heel makkelijk 21 meter springen kan. Galema bedoel je? Ja. Freek Kramer is natuurlijk wel in vorm, Sjoen de NFM. Dus er zijn wel wat senioren die kennen. Alleen de Germ let het op dit moment volle meer zien. Die is volle constanter. Let elke wedstrijd minimaal 20 heeldels zetten. Ja, dan kun je wel druk op de concurrenten zetten. En de senioren zijn op dit moment zijn grootste concurrenten, denk ik. Ja. En dan had natuurlijk Wester Broekstra. Ik ben benieuwd dat die ik bij mij doe, want had natuurlijk de potentie altijd in de hoes. Ja, en West is een kampioenschapspringer. We hebben wel meer seizoenen gehad dat West niks liet zien in de voorbereiding en dan toch opeens Nederlands of Fries kampioen wordt. Dus die kent dat wel, die kent Kopke er wel voor zetten. Laatste week begint het weer een beetje te rennen. Alleen hij is net zoals we verwachten. Nee. Hoe beleeft nou zelf de kampioenschap sinds de Lepper al beste? Ja, heel langzaam begint wel dat gevoel een beetje te slieten. Diezelfde spanning, die sfeer, daar heb ik nog heel lang dat wel ervaren. Zo. En ik zei toevallig krek thuis tijdens dit. En ik zei, hij jood ook voor het eerst heel ontspannen naar een FK-tag gewoon. Dus dat sliet wel. Alleen het bloot natuurlijk een fantastische dag. En helemaal als van een mooie wekker was en toen had dit waar, windkracht 1, dus eigenlijk geen wind. De zinnen er wel bij, maar net al te heet. Ik krijg mij aan een galen, maar de roof van mij hebben we nog nooit stuk mooi waren op een FK. Dus ja. Wat dat betreft belooft het van alles, Bart. Wij wel dankzij is het je weer en voor al die mooie momenten. Want die doe je zie je het weer te vaak. En helemaal geweldig. Dank u wel. Super. Ja, dat weer Bart Helmhal, die dus nog altijd als trainer en soms ik als lepper, want hij springt bijvoorbeeld NFM. Ik vaak nog weer even mee. Hij vindt het speeltje nog altijd hartstikke leuk die bij Belutsen is. En in die 20 hier, een van de coryfeeën in het vierleppen. Maar ja, dan gaan we toch naar de dij van Joert. En dat betekent dat ik zeg, wat ben Joert? Nou, de kans hebben ze weg. Giet het Joert om. En bij mij komt nog Hendrik Murk-Haanstra, mijn co-commentator al jaren. Hendrik Murk, voordat wij even beginnen met Fruitje. Doe hier is je natuurlijk vroeger. Ik kan horen al door wie je speaker. Laten we dat nog even dan eens zien. Dat is lang niet. Ja. Commissaris van de koningin Jorritsma die pakt inmiddels instructies op. Het liep het wel eens uiteraard zelf. Ik nog een poging weging giet. Commentator bij deze wedstrijd, Hendrik Murk-Haanstra, die houdt wat aanwijzingen. Ik weet net wat het van plan is. Het zo'n leuke einde van deze missie. Eigenlijk verwacht ik het net. Ja, dat weer. Maar dat weer wel grappig, hè? In die bus en Nijpels erbij. En, nou, voor mij weer Jorritsma. Jorritsma weer dat. Jorritsma weer dat. En ja, ik herinner me altijd de tijd van de grappen onder de wedstrijden. Dat weer wel Hendrik Murk-Haanstra. Ja, maar ik vond natuurlijk serieus dat het moest. En altijd cool natuurlijk, er direct een grapje bij. Dat vond ik altijd wel belangrijk. Ik wist er altijd wel wat eigenaardigheden van de deelnemers. Dus, ik hou wel eens dat de leppers dat soms, als ze staan te concentreren, net altijd op prijs stellen. Nou, ik heb er zelf wat noorde mening gehoord vanzelfs.
ik heb zelf ook geleerd en ik heb nooit een commentator gehad. Als je achter op die schaars is en dan kiest in dat moment van nou moet het gebeuren. Ja, als er dan nog een commentator is, dat kan ik me niet voorstellen. Nee, zei dat. Dus jouw binder voor het publiek. Ja. En ja, de lieper die misschien dat je een keer niet samen bent binnen ja, de euforie, dan kan je eens een opmerkingje mooi pikken. Ja. Dus daar heb ik me nooit zo van Gerrit. Maar... Bist er nog altijd bij als speaker? We hadden die mooi in hier, daar ben ik heel blij mee. Laten we eens even zien naar Joert. Nou, we hadden al in het begin Johan Timo van de Knaben, de jongens, Sanne Bouwstra bij de Famkes. Femke Rispevleen die bij de vrouwen, Germ Terster bij de junioren en Rutger Piersma bij de senioren. Zijn tweede titel toen destijds. Ja, dan zien we naar de lijst van Joert. Laten we maar kwart even bij de Famkes deel gaan. Sanne Bouwstra, ik denk nog steeds de favoriet Joert. Ja. Waar komt hij nou bij? Ja, nou de Boer denk ik. Dat ben de nummer 4 en 12 van het klassement. Sanne, dit hier wel, als het doet, is de betere van de twee. Wint ik de NWM, maar een hele crazy afstand van volgens mij 15, nou wat weet, 15 traaien. Oude de laatste wedstrijd, zie je in augustus, springt ze 15,53 als PR. Dus ja, die is wel lekker in vorm. Noah, het is hier ik al heel 4 uur die 15 meter hebt, 15,43 in juni in het Heidenschip. Dus die twee, denk ik, daar komt wel eens om gaan. En jongens, ja, dan zijn er toch wel een paar famkes die op het vinkertouw zitten. Nienke Kleinvelderman, Nienke Kampen. Dat ben dan... En het bloot altijd in de jongens en de famkesklasse vind ik altijd van... Ze ken ik Samarinjes van Dijha. Absoluut. Ja, en als de Joort in de dreemsprong maakt, ja, dan kerst ik als een Hieke Vogel bijvoorbeeld. Die had ik een wedstrijd gewonnen. Ja, als dat Joort was, dan kerst ik samen met de Friese famkestitel ervan trokken in. Dus, dus ja, dat ben ik helemaal niet eens. Ja. Zullen we naar de jongens? Nou ja, Sietse Leffers is natuurlijk de uitgesproken favoriet. Dat is hij zeker. En natuurlijk, de jongen het 2048 sprong heel erg begin in het seizoen. En 30 mei al in het Heidenschip. Daarna wel iets waarom van qua afstand. Maar springt ik een klassementsrecord dit hier. Dus daar is ik helemaal niks mis mee. Een gemiddelde van 18,70 meter. Dus dat is voor een jonkje is dat fantastisch. Ja. Ziet ze het op grote wedstrijden. Wel eens wat lijst van druk. Nou, dat iedere jaar wel degelijk. Vierde manifestatie, 2 weken verliezen, die wint er wel. Dus dat is natuurlijk een lekkere generale van hem. Als het ook grote wedstrijden heeft. Ja, en Brent Monsma. 2 jaar verliezen nog de Friese jongenskampioen. Silla is hier bij de jongens. Die zelf vanmiddag ik nog wel wat chellen te willen. Dus daar ben ik heel benieuwd naar. Een thuisleper, dus hij kent de accommodatie als geen hoor. Begon dit seizoen met een enkel blessure, maar toen zit er nog in gips. Dat we redelijk snel erbij komen, sowieso al knap. Hij won ik het koningslepen, waar hij de prins en net ziet ze Lefferts. Dus ik verwacht hij eigenlijk een hele mooie strijd tussen die twee. En het jaar niet, we nog hebben ze het al. Sandij, het moet in die wijzen. Ja. En we hadden vaker nog zien in Verliezen met diverse klassen. Marit van der Wal, maar ik met Bart in Verliezen. En dat het krijgt net gebeurt, op de dag dat het maakt. Hij spreekt met Bart Helmond praten, die houdt het om. Waarom op een gegeven moment werpt ik de wereld uit. Hè? Want hij 6 keer die zilveren pols winnen, waarvan hij 2 tussen heeft. Dat is natuurlijk uniek. Dat heeft alles met spanning te krijgen. Krijg wel, krijg net. Ja. Ga ik even naar eerst nog naar de junioren. Ja. Nou ja, Germ Terpstra, uitspreekt zijn favoriet, maar de vlak achter Michiel Zielstra. Ja, en Michiel Zielstra heeft net in het oor, hè? Nee. Iedereen heeft het maar ook Germ Terpstra. Die gaat met de zilveren pols naar huis en dat komt al heel klaar. En natuurlijk, hij het zie je van de 8 wedstrijden, waaronder de NFM, is hij verder dan alle senioren. Ja. Dus die kans is in percentage meer dan 50%. Maar dan kan ik zeggen, dan liefst 50% dat het net wordt. Dat is echt 50-50. En de druk erbij, want de hele Philip-wereld zei, nee, het gaat gebeuren. De eerste jongen is 2 years, hè? Ja, ik bedoel, hij mooi nog 2 seizoenen bij de junioren hebben. Die zilveren pols, die komt er wel voor hem. Hij krijgt even bij hem en hij doet er heel nonchalant voor. Hij denkt wel een beetje, maar die spanning die is er wel degelijk zelf. En ik ben heel benieuwd. Al zijn hele 4e sprong in dit seizoen gebeurde meteen in de eerste sprong. Heel op pad. Vaak slepers bouwen het wat op. Dus daar ben ik wel heel benieuwd naar wat hij zijn allereerste poging doet. Springt er meteen in. De hele wedstrijd stikken. Of het een echte wedstrijd. En wat ik net raar op zijn, dat Michiel Zielstra er toch wat van profiteert. En dat die in één keer met de zilveren pols in huis vergiet. En die hier Michiel, hè? Dat is de andere, hè? En dan Wisse Broekstra.
Jij ik net voor de meeste hoor. Nummer 3 van het klassement. Maar als die een uitschitter maakt, kan die ik de zilveren pols en de Friese juniorentitel winnen. Wat wist is in onrind wat onder controle krijgt en er weer echt maar snelheid in kan, dan denk ik dat het echt een kans hebben. Hij is helemaal gelijk. Hij heeft er wat een rare dribbel in betien. Dan is het er weer even uit. Kan je moeilijk een polstok opzetten. Maar goed, hij zal hem toch op scherp zetten. Maar de intentie, die onrind met goed wijzen, de dribbel met af vrij betiet komen. Zodat ik in ieder geval nog een goede eindspurt heb. Maar het wordt een prachtige strijd bij de junioren. We sowieso het hele seizoen al de smaakmakers. Ja. Het seniorenleven is net altijd kwalitatief heel heeg. En dat is dan juist wat de junioren doen, is dat grandioos. En de kans, en Germ is zeer stabiel dit hier, maar enkel uitschitters erbij. Dus hij koert dat samen rare vraag in Italië en ik maar die pols naar huis gaan. Absoluut, absoluut. Ja. Zo even naar de vrouw, die Femke Rispers verleden dier. Ja. Net maar een verschrikkelijke 4 afstand, maar dat haast wel vaker bij een FK. Precies. Waar maar we een zien? Nou, Femke Rispers, absoluut. Nummer 3 van het klassement. Won 5 potsies van de 8. Sigrid Bokma won er ik 5. Dus de leidster in het klassement. En Inger Haastra die won er 3. Ik de beste prestaties van die vrouw. 16 34, 16 11, 16 6. Ja, dat luidt heel dicht bij elkaar. Dus dat zou de dreamfinale wijzen. Maar ja, ik heb Femke Brouwer. In het begin van het seizoen wint die 3 wedstrijden. Marije Rijtsma heeft die polstok heel vies tegen. Ken ik zou nu het zittermaatje. En Hanneke Westert. Een Pietrix Westra. Ja. Het is daar ik een soort van open strijd. Is misschien de spannendste klasse? Ja, absoluut. Ja? Omdat daar zelfs de nummer 8 zo'n vrouwelijk kampioen worden kennen. Dus het wordt een hele spannende klasse. En dan is het vooral eerst in de voorronde welke trein je naar de finale. En ik ben heel benieuwd. Het wordt een prachtstrijd. Ja. Ja, dan eindigen we toch bij de topklasse. We nemen altijd de topklasse, maar die had maar dreig soms om de topklasse te wijzen. Ja. Freek Kramer, die het nou op was in het klassement, doet het laatste tijd wel heel leuk. Zeker. Hij wordt de koning bij het koningsleven in Burgum. Springt er 21 meter 39, beste seizoenprestatie bij de... Ik overal, dus zowel bij de senioren als de junioren. Dus dat is een fantastische afstand. En vreemd genoeg, hij is bij de junioren en bij de jongens volgens mij een keer Nederlands kampioen geweest. Maar hij dan nooit, ik net bij de jongens, ik net bij de junioren, een Friese titel won. Nee. Dus het zou van Frederik wel machtig wijzen. Terwijl Simem nou het je riepend. Ja. Het zou voor hem machtig wijzen dat een keer slag in giet. En ja, hij wint 4 wedstrijden. Maar ja, van die 4 3 keer is er wel een Dekselse junior verder dan hem. Dus als hem winst je wordt, dan was ik die zilveren pols als je als senior mooi nemen. Ja, die hele topklasse kan in principe winnen. Ja. Nou, tevens met wel een hele uitschutter had, denk ik. Zijn leeftijd begint toch wel wat te tellen. Klopt, 40 is hij. En Bouke de Jong wint de NWM. Ja. Ik in beloerd voor hem. Bouke zei correctie mij voor de wedstrijd. Persoonlijk record is 20,99, maar de NWM 20,90. Hendrik schroeit 21 meter maar vast op en wat er dan achterom komt, dat zullen we dan wel. Ik ben benieuwd. Zelfvertrouwen, dat zit er wel degelijk in. Rutger Haastra, die worden van ons. Mist de NWM-finale. Wint ik 3 wedstrijden. Doet het als eerste in senior fantastisch. 20,76 is beste prestatie. Het er ik zin om. Dus naar Bronsma. Nooit vergeten. Nart die het hele seizoen zitten te kwakkelen. Ik mentaal. Nog altijd de Friese record houden. Ja. We krijgen nog even Simon. En die springt natuurlijk 20 meter 66. Dat zie je nou Augustus in Drielst. Maar worden we de wiepen waarom. Van de weekend werd je niet Heidenskip helaas dat Rijnwet er net terug in ken. Wel even mooi praten. En hij zei toch, Hendrik, het gevoel is er. En als het gevoel bij Nart er is. En alles gaat zo game. Nou, dan schroeven die ik dan zeker het fut. Sietse Bokma, ik zijn man. Die toch ik wel eens een keer Fries seniorenkampioen worden wil. Dus het wordt wel een hele mooie strijd. En dat het dan, als de seniorenkampioen, dan ik de zilveren pols wint, dat moeten we ouwaarts zien. Want, laten we eerlijk wezen Gerrit, als de seniorenkampioen wordt, maar net die zilveren pols wint, ja, dat is toch een beetje als Willem-Alexander zonder Maxima. Het is krek net, hè? Nee, zij is. Dus dat is, ja. Ik luister even maar het volkslied komt, maar we gaan natuurlijk nog een mixklasse die mij telt, maar daar zit er een kampioen in. Rutger Piersma. Ja, heel vreemd met Rutger. Vorig jaar kampioen, fantastische afstand door die 21 meter. Hij wil nou echt nooit wat met de grote jongens. Dus die polstak verder, het zantig sprong maken van het seizoen. Maar het goede gevoel wil niet komen. En nou naar de NWM. Eerst even het volkslied.
Ja, de opstelde Leppers en Fries Volkslied. Zijn meidje hadden kleer, dus wij rond u speteren. Ik ga staan we winnen bij die mixklasse met Rutger Piersma. Zondag sprongen die een wolzakrouw, die 21 geel wol. Misschien ik wel de 22 slag het dan net. En nu, de laatste week is Jos toch weer dat er weer wat de swoon krijgt. Hij zegt weer back to the basics. Hij had nooit de NWM zijn. Hij miste de NWM-finale. Van ik ben de kleer mooi. Stok weer gewoon normaal zetten, wat minder vier uit de hand, dat ik wat lekker erin kom. En ja, we hebben net volop van hem jongen daarna, maar hij zet het gevoel er wel weer. En ik ben heel benieuwd. Het is wel een echte Weensumlepper. Het is hier niet al die meesken op een bult. Twee onverwachte titels, hoe je het ook wend of keren. Daarom, dus ja, Rutger, we krijgen hem op het titelprogramma, maar die komt er zo weer staan. We horen die mixklasse, want die begint nou dadelijk in de gaten. Krijg als de jongens en de famkes. Hendrik Murk-Dokie is naar Freek Wijma om het voor het commentaar. Voor de zoveelste keer ondertussen haast het zelf bijhouden. Ik meer sinds 2010, maar ik weet het niet zeker. 2009 in die wedstrijd heb ik door de omstandigheden mist. Maar ja, ik kom er een paar keer dus. Ja. Een soort willen succes. Ja, en ze stellen de Leppers haren hier op de schaarsen en beginnen we dadelijk bij de jongens, de famkes en de mixklasse. Een ander soort willen en neem het maar roer, Freek. Ja, dankjewel Gerrit. Ja, van harte welkom hier in Weensum. De 68e editie alweer van het FK. Met fantastische omstandigheden. Het FK dat ontstier in 1957, toen die er alleen nog maar senioren mee. Zo'n 59 kwamen er junioren en vrouwen bij. Toen hadden we een heel schoft wachtje maken, want in 78 mochten er echt jonkjes meedoen. En zo'n 2015, dat is nog vrij recent, hebben we ook een vijfde categorie, namelijk de famkes. Nou, die 5 categorieën, die gaan in de strijd om die zilveren polsen, om de Friese titels. En bij de famkes zullen we daar al staan, Irza Maats van Serusterveen. Dit hier voor het eerst in de eerste klasse. Is al jeder jeugdkampioen in West. Zij leeft bij de afdeling Burgum. En zij mij dadelijk beginnen. Maar ik denk dat deze jongeman nog eerder aan beurt komt. Daniel Veenstra van Boetenpost. Op het nipperke correct waarom promoveert naar de eerste klas. Dus dit is zijn allereerste Friese kampioenschap. En hij had de eer om de allereerste sprong hier op het FK te maken. Oh, en wat zit er heeg in de stok. Maar hij mat spietiger genoeg voor hem. Toch beginnen wij een wietsprong. En Irza Maats bij de famkes. Mij beziek je om wol door de kant te helien. Nou, dat slag het. Giet nog wat te vlot. Wol krijgt oer die line hinnen. Ja. En die line die leidt bij de famkes, denk ik, op 30 meter. Ja, 30 meter en het tweede lintje, als het goed is, op 16. En zijn nog zelfs een derde lintje, die zal dan een meter verder lezen. Dus die zal dan bij de Lietsebaten 30 16 zandje, denk ik. 2 meter verder, denk ik. Tjebbe Galema, die biedt het spits aan in de mixklasse. Oeh, en die zak het voort naar onder de dag. Nou, dan hebben we de eerste 3 kandidaten gehad. Ian Wiertsprong. Irza Maats, zullen we even zien wat die noteert. 30 meter 14 komt er op het boord. Die zit voorlopig op kop. Ja. En dat brengt dus bij de tweede deelnemers. Voor de meesten die het van het eerst naar het vierde hebben, Hendrik Murk. De wedstrijd bestaat uit 3 voorronde sprongen. Ja. En de besten die mij vervolgens nog 2 keer in actie komen in de finale. Maar hoe zocht een sprong er optima forma uit? Ja, een sprong in optima forma. Dat begint natuurlijk met het goed plaatsen van die polstok. Dat is al een heel precies werkje. Hoeveel zet je met de hand, al dat soort dingen. Als je hem verder uit de hand zet, de kans dat het wat scheef springt, wel wat grutter. Maar kan de polstok wel verder in het wetter. En dat is natuurlijk wel de eerste decimeters die je dan winst pakken. Dan achter op een schans corrigeer je via de polshouder. Zet je de polstok mooi rug in het midden. En dan, wat Jurre noodwangiet, met er een goede oor in komen. Maar een mooie afzet en de voeten goed troswaaien. Als je een liet ribbeltje in, de voeten troswaaien, gaat wel goed. En dan probeer je die vatdeerde punt op 2 klimslagen te doen. Dus de stok wat stil klimmen krijgt. Die van Jurre gaat nog wat te rap naar de onderkant. Dan is heel mogelijk klimmen en nog een goede afspring. Dus het zijn een hele hoop verschillende facetten, Frederik. Wat als het een topsprong heeft. Ja, ik zeg wel eens zo simpel als het eruit ziet. Ja, zo complex is het eigenlijk. Er kan een heel soort misgaan, onderwijs. Een heel soort. Het is eigenlijk een soort atletieknoemer. Ja.
Met explosieve kracht, met snelkracht. Klopt. En het is natuurlijk de kunst om die stok zo starig mogelijk ook in te letten. Want hoe langer je tijd krijgt midden, hoe heger je klemmen kennen. Hè? Ja, en dat is even nu doctorie. Hè? Ik bedoel, je wil ik zijn eerste sprong, zeker de eerste ronde, net eigenlijk met 10 per billigerie. Je wil hem wel enigszins op scherp, maar Wossa zetten, dat wist ik Hellium wel. Nou, dat zal een Dietmar van der Wal nog ik beziekje. Ze dacht onderhand daarvan in sprong 2 en 3 wat meer risico nemen kerst en dan echt een goede sprong proberen te maken voor in het geval van Dietmar en Prieske in de mixklasse. Of ja, als het natuurlijk helemaal gaat in die mixklasse, dat die bij de beste 4 hebt en in die seniorenfinale komt. Ja. Dat zou voor Dietmar geweldig wezen. Nou, toch een Van der Wal hier op het FK. Ja. Zijn zuster die is mij veel pensioen. En Dietmar die begint hier heel aardig. Want die line die leidt, dacht ik, op centimeter. Of 16? Ik meer 16. 16 en jochentje, dacht ik. 16, ja. 16, jongetje en 21. Ja. Nou, hij lakert. Hij is droegoer. Het beginhidder. Hij had de informatie uit de Chinese sprong dat de stok wel wat verder kent, denk ik. Klopt. Ja, nee, hij kan wat rap hoor. Juist. En zo moet je dus eigenlijk puzzelen van waar kan ik die stok del zetten dat ik zo stadig mogelijk en zo recht mogelijk oorgaan. Want ja, als het tot plak voen haast. Ja, nee, dat is de keuze. Dat is kampioen, hè? Een goede lepper of lepster, die gebruikte ik die eerste sprong met name daarvoor. Het uitdoctrine van oké, moet er straks wat dichterbij, moet er iets verder voet. Moet ik wat platter zetten of je heeft wat meer uit de hand. En dan met 3 sprongen, ja, krijg je in ronde 2 en 3 echt oogsten, om zo maar te zeggen. Ja, dus Jorrit Boustra. Het broerke van de regerend Fries kampioen bij de Famkes, Sanne Boustra. Oh, ja. Jorrit Boustra is voor het eerst in de eerste klasse, is nog heel jong. Had al een geweldig persoonlijk record van oer de centimeter al. Licht mandje, maar heel rap mij klimmen en een hele mooie stijl. Had al een PR van Santje 40. Ja. En is dus voor die finale, de beste truien bij de jongens, best een outsider, hè? Absoluut. Je zeggen hem even meten met de vingers bij de stok, dan weet je hoe vier die pols het wetter in kent. Nou, concentratie, want die pols moet recht staan en die moet zelf even in de juiste flow komen, daar komt er om. Ja, mooi. Gecontroleerde oren. En daar gaat er al. Hij klimt als een grut. Hij klimt sap maar die stok uit. En met speelsgemak, hè? Ja. Zonder tapje. Ja. Hij had nog een kele stok, zonder tapje. Precies. Maar sap begin je een wedstrijd, hè? Ja, nee. Fantastisch. Heerlijk. Hieke Vogel, PR 54. Ja, als Stebbe in de buurt komt wordt Hieke, dan doet het hele goede zaken. En dan is het aardig richting top 3. Ik een mooi gecontroleerde hoor in. Polstok nog iets te dichtbij, maar om uit te beginnen, prima sprong. En dan zullen we dat in de mixklasse Jasper Henstra echt begint om een zien wedstrijd. De 4 de vierste is, die lijn die leidt inderdaad op 15 meter. Nou, daar komt er een eindje heen. Dus dit zal de eerste 16 meter worden, denk ik. Dietmar van der Wal hier dan eens krijgt 15,96. Oh, dan gaat dit richting de centimeter. Ja, dat denk ik. Ja. Gaan we toch alweer 2 kandidaten die haast al iets brengen? Ja, dat moet... we hebben net. Zie je even waarom? Nee, ja. De prachtige stijl van Jorrit Boustra. Controle, in balans. Kopje mooi omheen. Ik hongerig, hè. Van ik die top, wat er gebeurt. Hupsakee, handen er even op. Ja, maar ik geen wilde bewegingen. Nee. Net hing je, net slinger je. En dan ging je rechtdoor. Heel gecontroleerd. En hoe oud zou Jurre wezen? Is toch een idee? Nou, ik denk dat hij 15 is. Ja, ik had nog in. Die maar volgend is sowieso natuurlijk nog een hier mooi. En hij begint hier met 16,40 meter. Netjes, hè? Heel netjes. Dus voorlopig is hij de koprenner bij de categorie jongens. Ja. Bert Hieke Vogel Tredje Alve noteerde. Dat is 3 centimeter minder als Irza Maats, die daar nog ook op heeft. Danielle Hieleman is correct van Gripscherk. Die noteerde 12,43 en is voor eerst de nummer 3 in die Famkesgroep. Jasper Henstra, wat krijgt hij op het boord? Ja, yes, de eerste centimeter is een feit. Centimeter 34. En dan mag ze dat we in de eerste ronde toch al een peer. Nou, aardige sprongjes, jongen. Ja, helemaal mee eens. Ian van de Fjouwer Haanstra, Joert. Ja. Alle keer uit die familie. Berber Haanstra, de jongste.
Dat is de correcte klusje voor In elk geval, die springt in de famkescategorie. Haar broerke Reinder Haanstra springt in de jongenscategorie. Dan hebben we bij de dames topklasse. Daar hebben we zelfs Inger Haanstra nog. En in de senioren Rutger Haanstra. En alle fjouwer Haanstra's. Ja, in potentie. Ja, nee. Op een wonderlijke dag. Ik ga eerst even naar Riemer Zielstra. Ik talentvol, hè? Dat is het jongere broerke van Michiel. Ja, iets te volle risico nou. Maar die begint mij weer te springen. Ja, er zijn hele families die springen. Ja, nee, die kan haast hun eigen. Neef Hendrik en Martine, die kan haast hun eigen competitie beginnen in het Heidenschip. Een toespringer is Minne Smit. Zijn ouderlijk hoes staat hier achter de batten. Vorig jaar nog finalist. Ja, Erik, hè? heel verrassend. Ja. Ja, die had die horen uitzetten nodig. Absoluut. Er zit vaak wat mij een dribbel in de oren in. Maar ja, het klimmen, dat kennen we wel. Maar jocht oergeen, dat is een overhaal. Hij gaat hopeloos uit koers, sjocht dat in. Ja, Minne begint dan toch op zijn thuiskomst. Maar hij begint sprong. Ja, vorig jaar begon meteen in de eerste sprong met jochetje 04. En dat we uiteindelijk de 5e positie waarmee hij de finale halen. Nou ja, dat weer vorig jaar. Daar had er nog niks meer om. Nienke Kampen staat klaar voor haar eerste sprong bij de Famkes. Ja, ik een outsider voor in ieder geval voor de finale. Won 2 wedstrijden. Dat weer al verrassend. Ja, waarom zou ze het net verrassen kennen? 486 als PR, dat is gewoon prima. Oren net goed en dan ik te leeg in die polstok. Dat is eerst het misging. Ze dook als het ware de stok wat in. Ja, dat weer gewoon net lekker, kwam net lekker uit. Nee, dan is de kracht ervoor uit, hè? Ja, als de insprong net goed is, want die is cruciaal voor de rest van de sprong. Als die net goed is, ja, klopt, dan is het eigenlijk wel in de prologue moeten. Ja. Nou, dit is dan de Reinder Haanstra en de heid van die fjouwer die correct opneemde. Precies, die had het druk met de coaching, denk ik. Die maakt van hier een baden naar oren. Precies. Ja, net van niks een melkrobot, zal wel denken. Dan ook net jouw 4 onder de kei. En Reinder, ja, daar kun je verzinnen wat je wil, maar dat is ik wil een talentje. Een sterke knaap. Kan dit hier al oer 1844? Ja, en dat is nog een jonge knaap. Dat bedoel ik. Dan bezeten van het spultje. Tje, goeie rake klemslagen. Ja, mooie sprong, hè. Giet wel wat uit koers. Ja. Jammer, Pietje naar de rechterkant, heb ik de indruk. Die richting die 1640. Ja, lekker om uit te beginnen. Dus de jongens zijn lekker op dreef. Ja. Controle. Dat had de familie Haanstra wel een bepaalde stijl, skoogreep. Ja, je zult er even op zien. Hij zult er een beetje in koers gaat. Dat gebeurt ook. Een hele hoop stokken hoor, dus er zit nog volle meer in dat er straks justjes meer tijd heeft om te klimmen. Maar dit ben wel de sprongen lekker om uit te beginnen. En Jarno Hoekstra. Die zullen hetzelfde in de gedachten hebben. Ik een mooi PR. 1 centimeter komt inderdaad correct de kat. Ja, 1639 voor Reinder Haanstra. Dat is 1 centimeter onder Jorren Oostra. Dit is Nienke Klein-Velderman. En besjogen ek, tagalik, Jarno Hoekstra. Ik hoop dat de doublures in de voorronde zitten, Hendrik Murk. Ja. Want we willen liever net als in de finale eigenlijk beginnen te springen. Nee, dat moet toch iets heel lastigs voor de camerameesken. En ik voor u zit uiteindelijk om het mooi te verslaan. Zeker straks bij de echte ontknoping in de finale. Ja. En ik weet niet, Frederik, je hebt omroep te wel verzoeken voor eentje in richting wedstrijdleiding. Nou ja, goed. Je hebt wat te vieren om dat al uit te lezen. Maar in mijn beleving is het prima te controleren dat je in de finale de regels wat losletten. En gewoon bepalen dat er ombeurt een sprong wordt. Ja. Ik ken een TC heel makkelijk door. Ze de lampen. Ja. Maar goed, daar is een wijziging van nodig in de reglementen. Nou, die is er nog net. Voor de winter. Ja. Dus zijn we dwaamd mij wat we u ha. En dat brengt dus bij Martijn Sudersma. Daar staat PR Santje 92. Ja, dat leepte hij heel betiet in dit seizoen. Maar dit is dus een jongen die in die 8 meter ineens om zit te hikken. En dan heel dit maar krijgt net omheen komt. Nee, Martijn won die wedstrijd toen ik met Santje 92. Ja. Dus ja, Trioet, die komt weer opgiet. Dan de grote man Brent Monsma en Sietse Leffens. Die maken het dan toch even wat zenuwachtig.
Sterke knaap. Geert nog wat de vlug. Ja, dus maar Geert vol oer alles heen. Hè? Dus hij is de nieuwe leader op dit stuit in die jongensgroep. Dit gaat al oer de 16 een hele meter heen. Maar neem maar van mij hoor, dat is al een keer warming-up. Want er komen dadelijk een paar kanon, die HPR's die boven de 90 en zelfs boven de 20 meter lezen. Dus als die hun vorm benaderen, nou dan gaan alle remmen los. Zeker. Bouwe Westert in de mixklasse. De broer van Hanneke. Westert. Kijk, een prachtig NPR, hè? Kwartlin leert. Oh, eerst joh even bij Noah de Boer. Oeh, jammer. Dat is toch wel een van de favorieten in de Famkesgroep. Ja, hele mini-sprong. Ik had de indruk dat ze misgriep. Oh, hier trouwens hetzelfde. Ja. Dan binnen denk ik de hand wat te zwitterig. En dat je er dan nog wat hards op spuit, ja, dan wordt het zuiver een beetje gladdig. Want dit weer twee identieke insprongen, dat ze meteen even naar beneden glieden. En dat is wel schande. De bedoeling bij Philip is er echt dat je omheen gaat in die polstok. Maar dat moet je hem zelf ik al bedenken. Dus ja, dat is even jammer. Hier hebben we Brent Monsma. Hij was Fries jongenskampioen 2 jaar te bek. Dit hier, ja, hij begon in gips, hè? Ja, en toen bij de wintersport. Ankelbrutsen, draaien schroeven erin, die zitten er nog in. Maar goed, hij was heel een beetje flexibeler en hij kreeg de vrijheid van, nou jongen, als je een pina hast, begin maar wel wat voorzichtig te draven en wat te gymnastiek in en te rekken. En nou, had de pols weer oppakt, tweede klas begon, leepte voort bij 18 meters. En binnen de kortste keren is hij weer ompromoveerd naar de jongensgroep, waarin hij laatste iers jongen is. 2 jaar weer de Fries kampioen bij de jongens. Dus hij had het niet van hen, toen sprong er voor het eerst centimeter. Maar hij is in één toch weer op tijd in het seizoen. Waarom on het front? En hij is eigenlijk de grote uitdager van topfavoriet Sietse Leffers. Ja. Dat is een PR van Joontje zo'n 30 van wie verleden dier. Safir had Sietse Leffers verleden jaar nooit hier geweest. Nee, Sontje 68, maar waar hij prijs in Burgum. Ik net een meestelijke afstand. En inderdaad, dat er richting de 18 meter gaat, dan wordt het natuurlijk heel serieus. Volgend hier dus naar de junioren, maar eerst dit hier nog. Zijn eerste kans dus bij de jongens. Ziet waar de jongenstitel. Sterk in de stok. Ja. Hij begint op 7 en gaat heel veel naar links. Ja. Nee, net een gewenst begin. Nou, die is dit voor een van de topfavorieten bij de vrouwen. Ja. Bij de Famkes, mag ik zeggen. Sanne Boustra is titelverdediger. Ja. En zij kent het eerste Famke uit de historie worden met 2 Friese titels. Ja, dat is interessant. Die klasse bestaat namelijk nog net zo lang. Nee. Dit is de 10e editie. Klopt. Tot nota, in 9 edities 9 verschillende winnaars gaan. Ja. Maar ja, zij is nog op een leeftijd dat ze nog een keer mee. Ja, zeker. Dus ze kent voor een primeurswaardig. Nou, ze begint heel aardig, hè, want voor de eerste. Ja, dat doet ze netjes. Wie ik heel relaxed, Sanne Boustra van de wedstrijd. Heel even maar gaan praten. En ja, er is weer nog weinig spanning om te merken. Nou, dat is ik fijn. Hier zullen we Vijkenstelling werden uit Koudem. Ja, dat Vijkert op een heupen kriet. Dan kan die er een hele mooie sprong uit persen. Nou ja, het was in de top 5 zitten. Precies. Hij wat te leeg in die polstok, Frederik. Ja. Dan moet je dan heel soort inhelling met klimmen. Dan gaat meestal omdat je leeg springen. Voor de zwaartekracht, de polstok te rapporteerde punt. En dan is de sprong voorbij voordat hij begonnen is. De sprong van Sanne Boustra. Die wordt even met de coach evalueerd. Tja, op zich gaat het al hartstikke mooi. Ik zei het te mintiet om te klimmen. Dan had je een heel stuk stok hoor. Lange slagen. Maar wel mooie lange slagen. En op zich, op de wedstrijd te beginnen. Maar wat is het? Tredje 74. Dat is helemaal net zo raar. Nee. Daar hebben we dus in die groep de verwachte nummer 1 op de eerste afstand. Sanne Boustra op 1 tredje 74. Tweede zit er voorlopig verrassend. Iris Maas, tredje 4. En tredde, Hieke Vogel, tredje 11. Kan nog van alles gebeuren, daar is de eerste ronde West. We zien nu de grote favoriet bij de jongens, staan, Sietse Lefferts. Ja jongens, en die had een persoonlijk record van 20:48. Als het daar in de buurt komt, dan
had er hele goede papieren. Maar, dan joekt het al aan. Als het grote wedstrijden worden en grote titels, dan had ze wel eens moeite om zijn beste prestatiedeel te zetten. Gelukkig had de NWM dit hier won, dat is echt een grote titel. Maar deze had er nog net. En dit begint heel aardig, want hij geeft mij speelsgemak oer het balsje heen. Dus dit is denk ik de eerste centimeter in die jongensgroep. Met de leiding weer van Martijn Sudersma van Kalmerpomp. 16,79, maar dit is helemaal op safe. Gecontroleerd. Dat is wel heel slim wat er doet. Ik vond geen gekke dingen. Vierste hutoer, een wereldstokoer en nu al richting die centimeter. Maar zelf ik even dat vingertje van je, dit weer de bedoeling. Gewoon even een lekkere afstand. Als het een beetje denkt, nou top 3 zit er wel in. Ja. Terwijl wij natuurlijk nou even oorschakelen naar de regerend Fries kampioen. Nog altijd. Dat een oor als Jelbe Fjouwerden van de Medie. Ja, Rutger Piersma, Fries kampioen bij de senioren nemen. En houder van de zilveren pols. Ja, die 21.08, dat PR, dat leert er hier. Is je laatste sprong, toen er al kampioen weer. Prachtig weer dat. En hij begint weer aardig, hè? Hij begint voor het weer aardig, misschien. Ja, dat is hoe een jongetje meter. Precies. En dan denk je misschien van ja, maar die jongen die had een PR van 21.08 en dan de jongetje en dan toch een behoorlijke vreugduitbarsting. Hoe een jongetje is er nog net zo vaak, weet je, dit seizoen. Dat had alles met dit seizoen te maken. Het gevoel waar maar net komt en dit weer de wersensprong dat je denkt, hey verrek, ik ken het nog, ik ken nog jeppen, ik leef nog. En dikke roer. Irza Maas bij de Famkes. Tweede sprong. Jammer. 9 meter 24 van Rutger Piersma. Daarmee neemt hij de koppositie oer van Fijke Stellingwerf. Die noteerde niet correct Santje 38. En Rutger Piersma docht wat wij een lietsbitje voor hem hoopten. Precies. Namelijk Sjellitten dat hij op het moment supreme toch weer in de vorm komt. Ja, en je wist nooit hoe deze wedstrijd wint. De omstandigheden binnen natuurlijk werkelijk perfect, ideaal. Ken het beter. Maar goed, vorig jaar win jongetje 0-4 de limiet voor de finale. En dan jongetje 24. Ja, daar moet kerst gewonnen finale, Helly. Dat is... Hij had het druk in een envelop zijn. Ja, en het ging weer makkelijk. Hij had zelf ook naar 2 sprongen. Dus die zal ongetwijfeld zelf ook naar 4 wollen. Hier de top 3 bij de jongens. Ziet ze Martijn en Jorrit en Daniel Veenstra. Ja, dat is toch wel een bijzonder verhaal. Die is op 12 centimeter krek nog weer waarom promoveert naar de eerste klasse voor het FK. Zo. Lepte op de NWM. 16,98. Dik persoonlijk record. En wat kan hij hier? Nou had er de pols krek te vieren. Ja, neemt wat risico. Het ik niks te verliezen natuurlijk. De eerste sprong wie ik al de pols haast in het derde punt. Ja. Maar shit, er zit een jonkje die tak hem hier al weet van ik zit nog steeds in de jongens. Ja. Er 4 jongens uit. Sure. We willen maar draaien van oer. Ja. Nou, daar zit hij altijd bij. Maar hij is van de weg der geleidelijkheid. 15 meter voor de eerste sprong dit hier. En toen voor de eerste 16 meter. En nu al 16,98. Dus ja, de volgende lichting talentjes zit er wel. Zeker weten. De takkomst van Jep die is wel gewaarborgd. Daar hoeven we net doorheen te zitten. Ze hebben ik allemaal. De nummer zo'n naar de eerste ronde in de mixklasse. Ja, hier staat in beeld. En Tjerbe Witte met nog behoorlijk wat meters bij. Maar waarom zou dat niet gebeuren? Het shirt er helemaal net zo raar uit. Alleen nog giet er dermate briek dat het zelf ik denk. Ik lip maar los. Danielle Hillema van Gripsjerk. En die gaat nog wat rustiger op. Het scheelt toch een slag. En die verbetert haar. Want die kwam in haar eerste sprong tot 12,43. En die heeft nou bij de Trentje meterspringers. Ja, en het tweede plak op dit stuit is Trentje en Alve. Daar is ze oorheen gegaan, denk ik. Daar gaat ze mooi oorheen. Ondanks dat ze nog een einde rug giet. Want ja, rug doorgaan, dat zijn mooi begrepen als joggers thuis. Hoe jocht er ook verder, hè? Ja, een grote keus van het vierde hebben. Want dat scheelt natuurlijk heel wat decimeters. Even langs clubgenoten Femke Rispers van Gripsjerk. Die is regerend kampioen bij de vrouwen. Ja, zag je het, hè? Ja. Ze coachen elkaar al even wat tipsje aan. Want Pieter Hillema, een oud-Fries kampioen bij de jongens, dat is haar onker. Ja. Dus, die is als Grazer hier echt 2 keer Fries kampioen geweest. Jongens en junioren zijn. Ja, Blikstender. Dus goeie geen. Jurre de Jong van Burgum. Ja. Bij de jongens.
Wat kent Jurre de Jong? Sure, neemt risico. Ai, wat jammer dat hij scheef gaat, want wat ziet er heen in de stok. Schande. En hij komt nou voor de famkesbatten uit. Dus ik ben bang dat ze in afstand net eens opmetten wordt. Want nee, dat het boetende sector is. Maar wat ziet er lekker heen in die stok. Hier wat een dribbeltje in die oren in. En achteraf, ja, ten iets minder last van hand hier. Dan hier er misschien Worrug toe. Hier er iets meer. Haast helemaal in top. Maar ja, daar landen de famkes. Ja. En dat je daar als jongen te landen komen, dan ben je wel een heel lijn uit koers. Ja, de behaalt ervan, dat is duidelijk. Ja, maar hem heeft het opgenomen. Nou, Pols hetzelfde plakken en rechtdoor, dan ben je misschien wel finalist. Dat is weer, je weet wel wat de steen gaat. Ken, Mut. Nou, hij heeft zelf in de gaten met de luid. Eerst hebben we weer Diepmer van der Wal. Ja. En Diepmer die ze krijgt 5096. Nou, dan moet dus voorlopig vierde. Nog wat bij. Zo zijn ze op naar de 18 meter voor de eerste in die carrière. Dat zou mooi wezen. En Werm zou het net kennen. Sterke knaap. En ja, te rap. Of 4 roedeline van 16 meter. Dus een verbetering van zijn krijgt. Maar de Polstak kent nog een beduidend stukje verder. En hier zien we Hieke Vogel. Hieke Vogel, hè? Mijn naam. Ja. Warmsgenoot? Ja, warmsgenoot. En ik wil een familie die het volledig opgaan is in het vierleppen. Dat vinden we natuurlijk prachtig. En Sjuggus Owen zit er wel mooi hier. Oei, insprong en alles. Ja, perfect. Maar ik heb de Polstak correct net door de punt. Dat is wel van die momenten dat je denkt, een oor denkt misschien, ze gaat net door de punt en kopje onder, dat weet dan. Maar wij, Frederik, zeggen wel, als zo'n stok even mooi werken, dan wordt dat een topsprong. Maar ja, krijg wel en krijg net. Het is in alle sporten hetzelfde. Top en flop is soms minder dan een centimeter. Precies. Maar een gevoelige technische sport is het. Een sprong met dreiging, zullen we maar zeggen. Dat, ze kepen er niks voor, Hieke, maar wie weet in de tweede poging. Want de stok die stiet er wel heel aardig op het goede plakje. En dat is vaak eerst al even uit de doktering. Kunnen we nog melden dat Daniel Hillema in die de nummer 2 op dit stuitman is. Tredje 33. En dus is daar bij de Famkes nou de drompel voor finale. Die tredje 14 van Irza Maats. Op respectabele afstand achter de koprenster Sanne Boustra met die tredje 75. Nou, Jorrit Boustra, haar broer. Bij de jongens, ja, die stiert nog gewoon treden met die 1640 van de eerste sprong. Ja, en daar zie je nog een hele protectie. En het er nog een topkop zetten, hè? Dat is ik mooi. Gelijk had er. Want hij kan zo klimmen, hè? Ja. Ja, het stomme is, ik zie dat Hoyt Terpstra, de Hoyt van Germ, erachter stiet als coach. Maar ik wil wat van de jongere Germ Terpstra van vroeger. Het is een hele gecontroleerde hoor, maar als het nou in die stokjes, die fret erop echt, joh. Ach, dat is Germ mooi. Ja, dit is er genieten, werkelijk weer. Schitterend. Die gaat naar die Santje daar. En dat is de vierstaalster van Sietse Leffens. Ja. En daar komt hij in de buurt, hè? Ja, prachtig. Keurig van Jorrit Boustra. De jongensgroep, die finale sprongen. Lekker spannend begint te maken. Ik denk dat het verder is. Dat denk ik. Ja, het zal erom gaan. Maar een slagje om je arm, want het is natuurlijk een indicatie dat Balsie. Jasper Henstra, die... Nee, komt er net lekker in. Stiert nog wel treden, maar Santje 34 van zijn eerste sprong. Maar hier zal hij net tevreden mee. Nou, Santje 23, zie ik op het scorebord. Dan is... Dus Jorrit Boustra in die de nieuwe leider bij de jongens. Ja, leuke ontwikkeling. Dat is toch bijzonder, zijn jong fancy. En met zijn afstand ken je toch geregeld bij de top 3? Ja, dit is een hele mooie. Zullen we nog die mooie controle, krachtige slagjes. Prachtig, echt skitterend. En ik en nog een orelmeter Poeh. Ja. Nog een orelmeter hoor. Je ziet dan al die hele stijl wel van hem. Die is heel onbevangen. Hij heeft veel indruk. Hij is blij dat er mooi op de FK. Hey, daar zit ik aardig wat mee. Oh, daar is een omroep Friesland bij. Nou, gezellig jongens, kom erbij. Dat schiet heerlijk te springen. En ja, en nog een aantal jaren in de jongensgroep. Precies. Ja, talent. Het had wel wat van de jonge versie van Germ Terpstra. Ik vind het echt. Ja. En dan, voor mij net de gauw zitten, dan komt het wel goed. Maar
Ja, maar goed, dan binnen voortekenen veel beloven. Absoluut. Een raaslepper, dat kan je zeggen. Kunnen we stellen dat de wedstrijd eigenlijk net eens onaardig uiteenzet, maar nee, toch al aardig wordt behoorlijke afstand tussen. Ja, nou, als je het aan de vlagen echt 0 wien. Ik bedoel, er is executiesiel niet hielp. Ook zo in het publiek zijn ze allemaal in de auto en heel snel deze kant op, jongens. Want dat executiesiel, volgens mij is er geen centimeter vooruit. En dat is sneu voor de scootieskippers en de bemanning. Maar ja, als leppers ben we altijd wel blij dat we geen lijst van de wien hebben. Ik ben benieuwd wat Riemer Silstra in petto had. Want dit is een jongen die prikkelen we toch goede afstand. En de laatste wedstrijd won. In Deels. Zijn eerste van dit seizoen. Ja, die speelt hem ek in het richtje. Jongens in de buurt van die centimeter. Ja, het is spannend hè. En dan bewijst het weer dat dit een fantastische groepbest is. Het hele hier op te volgen, want ze springen naar hartelust de wereld uit. En Riemer, het gaat zo makkelijk. Ik ga nog een heel stuk stok horen. Het gaat alleen wat de hut nog. De stok en nog wat verder. Dus kijk, in die tweede sprong ik nog een hele mooie afstand van hem verwacht zie. Groot talent. Dezelfde lengte had er al hen als je broer Michiel. Helemaal troskaten. Ik had die polstok een bloed aan in het wettensteen van jongensbegrippen. En nou, heren, Beensum historie. Ja. Oh, zo eerst even. Is Nienke Kampen. Maar hier is. Sure. Nee. Meneer Smit. En die gaat nou de orenkant uit de koers. Ja. En dan zien we tweede wie het sprong. Ja, en ik heb de indruk Nienke Kampen. Die sprong gewoon wat onuurs voorbij, maar dat werd de insprong net helemaal lekker goed. Werd de leger in, werd trouwens een wetterrap naar de andere kant goed. En op de linie van 30 meter bedaard. Riemer Silstra noteerde bij de jongens 16,99, dus echt 10 centimeter om. Dus dat is dan direct de drompel op dit stuit om nog in de top 3 te komen. Ja. En die drompel wordt heger en heger. Ja, en dat is natuurlijk precies de bedoeling. Dat we de wedstrijd langzaam maar zeker opbouwen. En dan hopelijk een prachtige climax in de finale. En dat hebben we nooit wat zin, Frederik. Dat is elke keer weer al zien als zo'n Fries kampioenschap. Ja. Gelukkig weten we het net van tevoren. Ik kan noteren dat Nienke Kampen van het Heidenskip bij de Famkes Dwaan is met een heel constante wedstrijd. De eerste sprong tredje zo'n, de tweede sprong tredje 8. Ja. Veel mee beneden wat ze de tweede sprong doen. Ja. Maar dat is dus al net genoeg voor de top 3 in de Famkesgroep. Dus ook daar is die lotte intussen opschroeven naar tredje 4. Ja. Ja, en dat is net voor elke Famke een 1, 2, 3'tje. Nee, precies. Reinder Haanstra, bij de jongens. Ik een jongen die het geregeld centimeter springen kent. Ja, dat moet toch kennen. Ik wat rap, grote klim. Let een slagje in. Ja, dat is jammer. Ja, hij behaalt ook. Ja, ik denk, maar ik weet net, Reinders doet zelf zeggen, maar dat er iets te bot bezig weer met baltje wat te laai. Misschien wel. Net er ook even vergeten dat er wat troklimmen moest. Nou ja, dat is een stukje ervaring wat je opdoggen. En dus komt er wel in de buurt van die 16 meter, maar dan doe je gewoon deze jongensgroep op dit stuit. Nee, schrikt hem in. Nienke Klein-Velderman. Ja. Bij de Famkes. Ik een talentvolle dame, hè. Dat markeert niks om Musterchen. Een heel aardige sprong. Ik weer hoe de tredje. Ja, en tredje 4 is dan de drompel op dit stuit. Nou, daar komt Nienke Klein heel bot bij in de buurt. Dat zal centimeterwerk worden. Spannende categorie daar. Ja, absoluut. Jarno Hoekstra, bij de mixklasse senior. Hij kan jongen mij soms geweldige uitzitters, maar nou dit stuit gaat er uit koers. Ja. Is er Jarno, ik wil zien, dat klimmen, dat beheerst er als geen ander. Maar ja, rug doorgaan, dat is ik nou zoiets. Mooie beelden. Ja, maar ze pakt de bol, Nienke Klein-Velderman. Trekje 15, ja. Bij de Famkes is het echt centimeterwerk. Ja. Want die 1 centimeter, dat kan het verschil wezen tussen bolfinale of geen finale. Precies. Hier is een maat, tredje 14 is nou 4e. En Nienke Klein-Velderman, tredje 15 is de voorlopige nummer 3. Ja, dan ben ik bij de Famkes toch heel benieuwd wat Noah de Boer nou dwang giet. Dat is toch in het klassement echt de nummer 2. Noah wint 4 wedstrijden van de 18. PR over de 15 meter. 15:43 als PR, 29 juni in Drielst. Ja, die wil je toch heel graag mooi in de finale. Ja, daar ging ik een beetje vanuit. Precies. Maar ja, het maakt even een slagje vanzelf. Ja.
Martijn Zuidersma. Kalmer jongens. Pomp. Ze krijgt 1679. Intussen Mooie vierde. afstand. Vierde best hij mij. Ja. Maar ik had weer een sprong met zeker nog volle meer in zit. Kijk, een jongen die geregeld die centimeter wel heel ken. Prima hoor in. Maar dat het dat joert. Ja, zit er goed in, hè? Zit er goed in. Volle bent. Ja. Oh, jongen. Ja. 8 meter plus. Ja. Voor het eerst. Ja. Een nieuw persoonlijk record op het FK. Dat doe je het Savisa hartstikke goed. En eigenlijk komt het super gemakkelijk. Ja, hij giet gewoon mooi kalm en mooi rug. Noah de Boer, ik ben benieuwd. Want om het op een laatste sprong om te komen litten, Noah, lijkt het me net handig, maar dat doet ze wel. Oeh, dit komt net goed. Nee. Een hele minne insprong, maar alle respect. Hoe kan dat nou? Is hier dan toch wat spanning? Ja. Maar deze man, Martijn Zuidersma, 8 meter drempje. Zijn allereerste 8 meter sprong. En hij docht het op het mooiste podium in Friesland op het FK. Mijn stip op 1. De man uit Kolmerpomp leert bij de afdeling Boetenpost. Hij noteert 8 tredje en nu weet iedereen weer rond thuis. Prachtig. Bouwen Westert van Snits. 15 meter jongetjes rek. Nou, ik te leeg in die polstuk bouwen. Maar goed, hij herstelt hem wel heel aardig. Komt er dan toch nog een aardige afstand uit. Dat met hij aan. Maar die zit wel heel leeg in die polstok. En dan is het wel heel dreig om er nog echt een topsprong van te maken. Om nog even onder te aan hoe het met de talentontwikkeling is op dit start in Friesland bij de Lepperij. Super. Er is een jongen die de vierste afstand noteert van de hele wedstrijd op nota. Nee, Rutger Piersman, jongetje van jou aan het worden. Oh ja, sorry, ik ben even gedaan. Ja. Nee, hij komt. Maar hij is dit gewoon twaalfde voorlopig dan mij. Precies. En ik mooi, hè, dat is voor jullie hebben. Steven-Jan Lefferts, de coach van Boetenpost. Ja. Feliciteert hem. Ja, dit is even heerlijk, want wat komt er nou nog, hè? Ja, nee, dat. Nou ja, Simeertje kan net me kapot natuurlijk. Ik bedoel, als een IPR springt. En die finale, die longt? Die zit er zeker in. Die zit er zeker in. Hij had er in elk geval alles onder. Ja, en Brent Monsma, ze krijgt 15-0 in. Die zal nou toch hetzelfde als Noah de Boer op de laatste sprong omkomen te litten. Dat is net slim. Dus die zal nou toch in ieder geval een dikke centimeter noteren moeten. Dus Boa Westernies krijgt toch nog centimeter, hele centje 15. Ja, daar is hij gewoon vierde mei in de mixklasse. Zorgen we naar de uitdager van Sietse Lefferts bij de jongens. Brent Monsma, Twaierlin, Frieske kampioen, Vliene hier. Slagen dat net, want daar weer toen de man van Snits. Die intussen junior is, Timo van der Knaap, die hier verrassend de Frieske titel pakte bij de jongens. Ja, dat is zijn laatste kans om nog een Frieske titel te pakken. Want Takkemeer is ook Brent Monsma junior. Ja, en eerst maar zitten we de beste truienkost. Ja. Maar 1581 is dat dan net het geval. Insprong is prima. Rutter, sterke klimhaal. Hupsakee. Ja, ik hoorde 18 meter. Puur op klasse, puur op kracht. En dan zie dat zo'n baltje als een magneet werkt, hè? Ja, absoluut. Hij werkt er net aan. Hij springt er bovenop. Dit is een mooi momentje. Sanne Bouwstas. Ze giet onder leiding, maar ze weet, maar tredje 74. Daar moet nog wel behoorlijk wat bij. Wil ik echt mijn titel prolongeren. Maar... Ja, jouw Sjoggert, er is geen tijd om naar de wc, want dat gaat achter me wat erop. En dit zijn weer 2 tagellikspringers. Nee, Sanne giet wat briek. En dat doet ek. Ja, en Fijke giet de wetter. Ja. Dus Sanne Boustra die doet in ieder geval, ondanks dat zo'n leiding bloedt, nog absoluut net een knock-out. Integendeel. Ze giet helemaal naar rugs. Krijgt hoe de line van tredje. En hier zien we die Brent Monsma. Die insprong weer prachtig. En dan giet er best nog wel rapport. Zijn slow motion net, maar 5 grote klimhaal. En je was toch zo uit. Boom. Lekker hoe dat baltje. En dan kom je uiteindelijk op 18-0-9. En dan luidt er dus te padden. Ja, maar wel een daagje meter. Ja. En dan een heel mooi niveau daar. En dan moeten de meesten al een PR springen als ze daar nog bij komen. Precies, want voor deze sprong weet Sietse Lefferts dat er ontwerkt moet. Is dit redden, hè? Maar Santje. Vierde, want heb ik naar Santje 23 van die prachtige Jorrit Boustra. Dus ja... Dit is hem, Sietse Lefferts. Ik een fenomeen. Verbeteren zijn persoonlijk record in één wedstrijd met 1 meter 9 ja. Maar de hele 9 meter had er oerslijn. Hij is 8 meter naar een PR-gang van 20,48. Nou, ja. Dat was ik wel te voorspellen. Dat redt er in de senioren net, hè? Nee, dan gaat het helemaal. Dan had er oer de 23. Ja. Maar hij kan 4. Alleen nog kan hij
zijn kwaliteit, zijn klasse bundel je in deze wedstrijd op het FK. Dat er het in hem had, weet iedereen. Ja. Maar kist u op dit moment die stok zo starig oerkrijgen, uitklimmen. Want als hij recht gaat, ja, dan kan hij haast automatisch 90 meter springen. Begin het, Chen. Maar dat maakt even. Prima hoor. Is goed. Ik hij stok weer op 7. Nou net te gek. Maar hoe die line vanuit. Ja, weer op kwaliteit. Klasse jongen. Hij bouwt zijn wedstrijd geweldig op. Want ook dit is op 7. Rustig springen. Eerst maar eens 18 meter. Ja. En hij gaat dus per sprong een meter vooruit. Ja, keurig. Heel goed, Dien. Zit lekker in de wedstrijd, ja, ziet ze even. En stel dat Rutger Piers maar nooit eens een meter vooruit gaat. Dat zit wel goed de 20. Dat is hoe wat wij zijn. Ja. Dat ben je wel haast ontdaan. Rutger heeft natuurlijk een PR van 21.08. Wel heel blij met die jongetje 24, omdat de goede gevoel er weer. Maar wat kan er nou meer? Wat kan er nou meer? Ziet er wel aardig uit. Alleen hij gaat nou een eind uit de richting. Het gevoel is er mooi, hè? Wol ben een jongetje meter. Ja. Maar nou wat uit koers. En is dus 18 meter jongetje ziet ze leffen. Oh, wat een prachtige wedstrijd. 18 jongetje, 18 tredje en 18-0 jongen. Ja, nou. het is fantastisch. Jongens, maakt je er een hele mooie street van. Ja, je kan zien, hij gaat helemaal richting de fabriekspiepen. En daar word je net heen als je van die scan zou komen. Nee. En toch nog wordt een jongetje meter, dus ook dat is een beetje trouw. Dan komt het inderdaad in die buurt van die... Precies. Ja, deze man. Ja, knap je. Is dwaande mij een heel mooi opgebouwde wedstrijd, want het gaat nog steeds vierste vlug. Ja, maar de voeten draaien heel goed trouw. Dat bepaalt de richting van de stok. Zit goed omheen. En bats. En lukt hem oer dat baltje heen. Ja. En dat is toch een mooie uitvinding geweest, hè? Zo'n applicatiebaltje. Want, absoluut. De laatste ronde bij de Famkes. Trek je meter fietsen het Ierse Maas' beste afstand. En dan maar vierde. En dan was iets op 1 centimeter vierde. Dat is natuurlijk sneu. Dat is hartstikke sneu. En dan moet je er best even een liedje first in zo'n bed. Want dan beschut dat ze vierde bloed. Ja, daar baalt ze van. Dat is mooi. Daniel Veenstra van Sien treddensprong. En is dit Sien laatste sprong dan? Hij had ploegmaat ziet ze levens 4 springers, jongen. Wat kan Daniel Veenstra zelf nou? In elk geval droegoer. En nou, hij houdt het rustig. Hij helpt net het niveau wat er de laatste weekend hellen. Maar hij weet, ik ben Takemir nog steeds bij de jongensgroep. Dus hij denkt dat hij al heel blij is dat hij voor het eerst dit grote podium een keer proeven mag. Hij ziet er net heel blij uit op dit stuit. Nog een beetje een gezicht. Begrijpelijk. Begrijpelijk. Ja. Want ja, Twakke kreeg net op derde punt. En nou is de rap. Dan denk je, ja, waarschijnlijk gaat de taddenstok iets dichterbij zetten. Maar dit neemt vol mij natuurlijk. Ja, absoluut. Ja. Nou, de mixklasse begint weer met Tjebbe Galema. Ja, Rutger Piers, maar dat dan maar kop en schouders boppen de rest uit, zou je hem zeggen. Ja, 1897 in de tweede sprong. Ja. En 24. Maar goed, voor de grote finale, en daar zullen we toch op mikken, zullen we toch minstens een meter of een meter bij hadden. Zeker weten. En dat weet er zelf ook nog. Alles scruwrollen en noteren hoor. Zo hier naar Tjebbe Galema bij de mixklasse. Nou, dit zit er in ieder geval beter uit dan het van vorige sprongen. En ik 4 was je eerste afstand, deze Tjebbe Galema. We zullen maar net maar in de prijzen hebben, denk ik. Maar wel een lekkere sprong om het FK mooi uit te sluiten. Danielle Hillema, Tolf 43, Tredje 33. Er zit een mooie stijgende lijn in. En nog steeds tweede. Ja, dus dan wit zei ik. Er komen nog 6 Nijmee. Ja. Dus misschien maakt er nog wel wat bij. Maar... Precies. En dan zullen ze aan de Boustra werpen. Nee, stak niet te 4. En dus kan Danielle Hillema in de wachtkamer. Ja. En wordt dat even billen kniepen, want nog 6 kandidaten. 5 mag ik zeggen, om oer die 33 in. Djurre de Jong, ja die weet ik waar die ont is. Precies. 18-0 jongen is de limiet voor finale bij de jongens. Nou, dat is in elk geval te 4 grepen. Ik denk wel dat dit zijn beste sprong is er nou dat. Tenminste, komt in de buurt van die 15-39 die eerste. Maar dat zit echt dat hij weet dat het zo aan de plak voorlopig zijn positie bloedt in deze groep. Ja. Daniel Veenstra kwam nog tot 14-70. En die weet dus dat hij
definitief als nummer 8 wie de jongensgroep dit FK in zijn boeken schreeuwen mij. Precies. Nou, zo staan er gewoon worden de eerste beslissing al wat helder. Want de Famkes-finalisten en de jongensfinalisten die binnen naar deze ronde dadelijk duidelijk. Precies. En bij de senioren mixklasse hoop ik dat ze de lotte lekker heen lezen voor de topklasse die straks komt. Dat zou mooi wezen. En misschien dat een Dietmar van der Wal er ook wel een rol van betekenis in herken. Santje 34 op dit moment de derde positie bij de mixedklasse. Nou, dat is toch zeker te doen voor een Dietmar. Dat er dan in ieder geval voor een mooi prijsje giet. Zit er goed uit. Ja, raken klimslagen. En een heel aardige sprongje. Hè? Ja, daar ben je terecht heel blij mooi. Ja. Want die Lina luidt op 16 meter de eerste. Dan, nou, Santje heel komt er. Ik denk verder dan die Santje 34. Ja, mooie beelden. En komt net helemaal lekker uit qua uitsprong. Maar vecht wat er kan. En als je als rapper zijn zo met zin, dan is jouw FK slagen. Hieke Vogel. Ze weten tretje meter 11. En op dit moment tretje meter 15 de drompel van de finale. Van Nienke Klein-Velderman. Nou, dat is dus de eerste opdracht. Hoe die tretje meter 15. En dat kennen ze absoluut. Mooie oren in. En dan moet ze er vervechten. En dan gaat het net lukken. Nee. Uit koers. Jammer voor Hieke. Dan is er weer een kandidaat minder voor de toptraaien bij de vrouwen. Famkes, mag ik zeggen. Ja, bij de jongens duurde de jong verbeteren in die tot 1591, maar ja, blijft er mij gewoon zonde. En dat zei iets over het niveau, want dan heb ik wel jaren gehad dat je met 1591 in de jongensgroep mij die in de prijs. Ja, absoluut. En nou ben je zonde. En nou, Jarret Boustra, ja. Publiekslieveling. Ja, maar ja, die had Santje 23 en dat is natuurlijk een fantastische afstand voor zijn leeftijd. Precies. Maar er moet eigenlijk een meter bij. Ja, en dat zal voor finale. Dat zal voor Midges hoe je denken. Ja, dan moet er hem helemaal uitklimmen. Ja, ik vind het machtig vinden. Sure. Het gaat weer mooi, hè. Het gaat weer mooi, maar het gaat nooit met Brik. Maar die verzinnen toch een applaus, beste meisje. Voor de mooiste uitvoering. Nou ja, Santje 23 bestuurt het vierde plak tot nota. En ik denk toch, ja, hij zal er nou geen vrede mee hebben. Maar op papier vind ik qua leeftijd dat hij geweldig dingen had. Zeker. En dat is toch een van de mannen die we de komende jaren hopelijk nog vaak in actie zien maaien. Want talent dript er al. Ja. Dietmar van der Wal doet goede zaken. Maar Santje meter 70, zijn beste seizoenprestatie. Dat moet zo worden. Daarom willen ze blij. Daarom willen ze blij. En dat betekent dat Jasper Henstra net meer redden stiet. Dus die met nog een schepje bovenop van. En dat beziekert er wel, maar dat slaat het net. En maar valt hij dus buiten de prijzen, want de nummer 3 op dit moment is Fijke Stellingwerf van Kouder, maar Santje 38. Dat je er zelfs Santje 34 sprongen hebt, ja, dan is dat op dit stuit een beetje zoer. Maar dat is sport. Ik ben jullie hebben het light soms heel dicht bij elkaar. Ja, een spannend moment voor Berber Haanstra. Want ja, dat is natuurlijk toch een jonge dame van het Heidenskip die het echt geregeld wel het podium plakken wil. Maar ook gewoon zonde stiert met over 92 en nog één kans had om nog mee te doen in deze wedstrijd. Ja, HPR is de leidende afstand. Maar daar komt ze net op thuis. Ze gaat nog vies te rap. Ja. En dan kan je klimmen wat je wil, maar dan hang je gewoon meer tijd. En dat besluit ik voor Berber. Dat de wedstrijd erop zit. 11-92 gewiertsprong en nou te rap naar de orenkant. Dan is het wel verder dan 11-92. Maar dat is puur voor de statistieken. Ja, dan in die Famke groep blijft de te klappen afstand. Tretje meter 15 van Nienke Klein-Velderman. Ja. En als je dan weet dat Noah de Boer dan nog mee. Precies. Maar dan kan dat wel eens penibel worden. Ja, hoewel ik heel goed begreep dat Noah de Boer op dit moment ik bij hemzelf denkt van oei, wat moet ik nou al leren oors dan? Het is zo'n hele rare insprong. Dus dat meestal juist haar kracht is. Ja, precies. Dus dan gaat dat toch ik wat in de holle spelen. En ik weet net hoe zij qua coaching zit. Die drills, hè? Ja. Dus er zal ook het weer maar gaan praten worden. Want in de regel goed voor, hoor. Dat is belangrijk. Dat je wij eerst mijn linkerkamper nog natuurlijk, hè? Ja.
Ja, dan hebben we eigenlijk hetzelfde mooi. Hè? Die dook ik 2 keer vies te leeg in die polstok. Ja, tredje zo'n, tredje nacht. Ja, die krijgt de buten. Ja, maar en dan, iets verder is erbij. Terwijl zij dat heel rap oorgong. Dus die ken ik zeker makkelijk de tredje meter 15 wil jeppen. Dat moet even gebeuren. Bij die jongens. Riemer Zijlstra. Riemer Zijlstra. En die weet nou echt dat hij net meegaat naar de jongensfinale. Nee. En dat zal voor hemzelf toch een teleurstelling zijn. Want hij won de laatste wedstrijd. Ja. In de rails. Zelfs van Sietse Leffers. Klopt. Maar ik kan me wel voorstellen, als je van de afstand Frederik, dat denkt, ja, 18 jochen, ja. 18 33, of 18 tredje en 18 jochentje, ja, dan wordt het natuurlijk ik wel... Hij hier een persoonlijk record nodig, want hij hier Santje 61. Precies. Goed dat je dat kennen. Ja, nee. Als je dit persoonlijk record, 486, en dat je dan weet dat je voor de finale op dit moment tredje meter 15 nodig hebt, dat de leidende afstand tredje 74 is, dan denkt natuurlijk ik en Nienke Kampen van het Heidenskip van ja. Die zit ergens naar te zien. Daar zit hij. Ik denk, bij de middelste batten is de pols wol naar de orenkant gang, maar het touw wat eronder zit is net meegang. Dus dat doe ik nou even in het wetter. Ja, verstandig. Om die pols eerst te verwijderen. En daar maar de orenskansen even op wachtje. Ja, dat is voor de deelnemers. Dat is natuurlijk voor de veiligheid, want als je zelf scheef ging en mij stak, kan je ook op zo'n pols komen. Nou, dat worden we net. Geen brokken. Dus eerst zal de pols, waarom, Matte, naar het zandbed. Touw er weer even om, Matte, voordat de oren bij de kandidaten taststemming krijgen om haar sprong te meiden. Klopt. In dit geval kan de TC dus wel de wedstrijd stillezen en ervoor zorgen dat ze om beurt springen. Nienke Kampen gaat toch springen. Die heeft dus het zijn op green gekregen en dat zit er goed uit. Maar ze gaat heel scheef. En dat is dan toch erg sneu. Zit mooi in de polstok. Ja, en komt dan correct te kwatsen nou stiet. Minne Smits. Minne Smit. Ja. Kan die nog wat betekenen? Ja, zeker kan Minne Smit wat betekenen. Maar die gaat ik richting die 9 meter. Het zal een hege 8 worden. Ja. Maar dat betekent wel dat hij klimt naar het tweede plak in deze wedstrijd bij de mixklasse. Precies. Ja, dit weer van Minnik een mooie sprong. Hij die hem erachter. Ja. Moedig de man. Nog klimmen kennen we wel. Dat is nooit het probleem geweest. Maar jocht ook in. Mooi hè. En dat liep het aardig deze keer. En hij is te jochten, blied je mij. Want Safir had er dit seizoen net vaak weg, hè? Denk ik hier voorzien betere sprong in dit seizoen. En misschien wel de eerste. Altijd lekker in eigen dorp 4 springen. Ja, maar hij zit wat een klooien als je nog in. Hè? Die laatste stapjes en vervelende dribbeltje erin. Ja, dat kost die meters, hè, met het zetten van de stok. Dat is heel lastig. Dus even zien. Ja, 8 meter 72 van Minne Smit. Indrukwekkend. En Safir had het dit seizoen nog net weg. Nee. Dus hij krijgt als Tinten van der Wal hun beste prestatie bewaren voor het FK. Nou, dan doe je dat in elk geval goed, hè? Ja. Dan kun je dat zelf net meer weer aannemen. Spanning, want bij de categorie Famkes wordt het echt beslissend. Nienke Klein-Velderman staat klaar, staat nou nog treden met tredje 15, maar weet dat na haar Noah de Boer nog komt. Ja. En wat moet je dan wel zetten? Nou ja, tredje 33, hè? Ja, die voorbij van Danielle Hillema. Dan zit die op het tweede plakje. Dan is het wis. En dan is het ook wis. Dus omdat je weet dat Sanne Boustra er al bij zit. Niet als lijstje springen mooi. Wat giet ze het van? Nienke Klein-Velderman. Nee. Zo het risico. Nee, die giet in de wachtkamer. Oei. En die zou zijn nou aan de Boer. Daar moest het maar zitten. Dit wordt spannend. Nou ja, daar groeit de spanning. Want van Noah is nou ook alles of niks. Absoluut. En daar wordt het verschil maken hè, tussen de toppers en de Kaven en Koorn. Jan Hoekstra. Mixklasse. Ja. Jongens naar het PR. Ja. Zodat jullie hebben hier de eerste steen. Maar nu staat hij in zonde. Met Santje 08. Goed, ik nog zal denken. Altijd al eerst slag het. En krijg als minne. Ik maak je de beste sprong van het seizoen op dit FK. Dan doch ik in eerst maar de prijzen in die mixklasse. En misschien wel richting de finale. En dat shut er helemaal net raar uit. Maar ik correct net op de derde punt. Dat is toch jammer. Ja, de spanning groeit. Want in de jongensgroep staat nou een kandidaat die op alles of niks staat.
Reinder Haanstra noteerde 16:41. Niet correct, 6e plak. Mat nee, 18 meter ta. Ja, dat is een ooi voor Reinder, maar waarom zou het net lukken? Hij zit goed in de stok, hij zit heel goed in de stok, maar hij... Oeh, wat komt er dichtbij? Ja. Want dit is een hele hege zandje. Dit is een hele mooie sprong van Reinder zelf. Ik bedoel, daar bekeert niks aan. Ik kan er gewoon grutsk op wijzen. Maar ja, hij won natuurlijk naar de finale. En dan weet je hoe die lieden van 18 meter. Dit klopt al hier. Maar ja, dan gaat er nou correct wat. De stok correct, te snel hoe de punt voor hem. En dan komt er 4. Hij maakt het bewaren van Takkemeer. Want hij is Takkemeer ook nog jongen. Ja. Ziet komt nog. Maar had hem ons niet nieuwt. Absoluut. Ja, die gaat het om op dit moment. Want dit is Sanne Boustra, de favoriete voor de Friese titel bij de Famkes. Alleenig, Noah de Boer zit nog net bij de top 3. En Sanne Boustra wel. En dat is een groot verschil. Ja. Springen. Echt een enorm talent. Had alles klopt. Komt van Exmoire. Had een turnachtergrond. En nou zou het dan gebeuren, maar dan moet ze er rap erop klimmen. Ja, ze is wofje. Er een strekje meter 15. Ik denk dat het krijgen nog is voor de finale. Denk het wel, ja. Ja, ze lagen het zelf. Want het moest het tjen komen. Want eigenlijk gaan ze wet erop. Ja, maar ja, de hest was sprongen. Makker wist niks van hier. Maar die alleen hier sprong. Snel klimmen. Ja, en die oordeel is al zo. Je weet ze. Nou mag opzetten. Ja. Nou mag opzetten. Ja, en echt die loopt haar naar het baltje daar. Nou, mooi dat ze erbij is, ja. En dat baltje leidt op tredje 75. Dus zij is altijd verder als tredje 50. Ja, dit is ik even goed voor de spirit. Want nou die 2 mislukte sprongen, het is bij diezelf. Want is er mamie nog aan. Tredje meter 50. Met stip op 2. Sure. Noah de Boer. Nou, dat is voor de finale mooi. Ja. Het is van Nienke Klein-Velderman sneu. Maar, nou, Bommenwestert. Bij de mixklasse. Nee, die viel bij de insprong al. Dit komt net klaar. Dus Boe is klaar, want Santje 15 is op dit moment al de 6e afstand en er komen nog 8 stapklasses. Dus die zal dit hier geen finale senioren bij mij. Beziekert het nog mijn mooie capriool om die stok nog rug te krijgen, maar eigenlijk als je dat dwaan maakt, dan is de kracht er al uit. Hè? Ja, maar dit is bij Sanne Boustra, die nou bij de Famkes aan het springen, maar het ook is met het zetten van de polstok. Oh, we pakken eerst natuurlijk even die geweldige Martijn Suidersma, die PS sprong van 18 meter tredje. Ja, want misschien kan hij nog verder. Nou, Martijn Suidersma, kan hij nog verder? Oh, jongen, wat kan hij nog verder? Ja, zeker! Die gaat goed naar het jongetje meter. En hij... Dit is toch ongelooflijk? En hij weet ik nog even kwijt, hè? In die wedstrijd. Hij weet nog even kwijt in de stok. Moest maar opletten. Hij dacht even wat gebeurt hier, want dan zie je die stok helemaal uitkomt. Hij kan geen goede richting in. Ja, en nog had er even straks een slagje dat het denkt. Ja, en dan van. Oh jongen, wat springst er aan uit. Verschrikkelijk. Hij denkt dat zit zijn levenskenk en ik. Precies, hij zet die man gewoon onder druk. Jochentje meter 10. Zijn eerste 18 en zijn eerste nieuwtje in die wedstrijd. Nou is hij in ieder geval kandidaat voor die finale. Dat is wel wis. Wat een superwedstrijd. Poep. En dan ben we daar enthousiast toe. Maar dan heeft Sanne Boustra gewoon een bonussprong, zo je ze kennen. Want die weet al dat ze de beste is bij de Famkes op dit moment. En dan moet ze proberen die sprong te maken voor de titel. En die komt een eind. Die komt een heel eind. Jongen. Wat was dat goed, Sanne Boustra. Op een goede moment. Die de drukker volledig opzetten richting Noah de Boer. Die gaat richting 15. En Danielle Hielema. Ja, die gaat richting de 15 meter. Nou, dan doet maar voor de titel, hè. Jongen. Nou, de wedstrijd is helemaal hier. Ja, ik ben los, Frederik. Want we zijn nog niet vergeten. Die nieuwtjes zingen van Martijn Suidersma is een nice kansrecord bij de jongens. Sure. Safir is hier nog nooit sprong. Nee. En hier. Fijke stellingwerf, Zeiger driegend uit, maar hier uit koers. Hoe is het mogelijk? Ja, dat oude standrecord, dat lei op 18,42 meter. Zo. En dit is nieuwtje zien, de eerste nieuwtje meter. Ja, Sanne Boustra. 14,82 noteert zij. En daarmee doet zij geweldige zaken in die Famkesgroep. Ja.
En zet ze iedereen aan het werk. Want ja, daar moet topklasseringen komen om daaromheen. En wat zal deze man zweven? Nummer 51, de man uit Kalmerpomp. Ja. Nog nooit 18 meter sprong. Springt 18 tredje, nog nooit 9. En springt Jontje het zien. En dat is een nice kansrecord. Het oude kansrecord weer van 2000. 8 augustus 2000. Wietse Steensma. Nou, je kent hem nog. Toen kreeg ze en nou hebben we Wietse nooit weer jongen. Ik hoop al dat we Martijn... Maar er is geen Wisse aankomen, er is geen Germ aankomen. Al die mannen hadden het nooit hellen. Precies, dat is die er. Brent Monsma. Brent Monsma. Oh, die gaat er net meteen nog in. Dreiging, dat wol. Nou ja, Singelok is, hij is wist van de finale, want hij bleef treden. Ja. Maar de druk is opvierd, hè? Oh, wat een heerlijke wedstrijd. Want Joontje het zien springt Sietse Levens ook elke dag, hè? Nee, ik zit en zelf... Brent ook net. Je vorig jaar, Fries kampioen 23, Timo van der Knaap, Santje 98. Dan hebben we in de voorronde alleen nog op 3 man onder 18 meter. Die hier in de finale zitten, ja. Precies, belachelijk 4. Belachelijk 4. Het weer het hele seizoen al een topcategorie om te volgen, maar zijn meisje die volledig weer. Sanne Boustra, het vorige kampioen bij de Famkes, maar 64 springt nu op 82. En de finale komt nog. En de finale komt nog. We zijn echt heel lekker bezig. Deze man sprong verleden hier in 2008. Precies. En is daar dit hier net in de buurt best. Maar springt Onota Mol zijn beste wedstrijd, denk ik. Ja. Nummer 9 van het algemeen klassement, dat zou je genoeg als Fries kampioen. Dus als Fries kampioen al waardig, maar wat kan het schelen? Joh, het is een wedstrijd op zich. Nee, en dan wordt het toch spannend, ja? Want Jontje 24, het zal niet meer snijden of dat genoeg is voor de finale. Het kan. Het kan, ja. Het zal me wel zien vallen. Het zal een beetje de nummer 5, 6 wijzen. Misschien voor jou hoor. 5, 6 zo'n. Nou, we moeten maar afwachten. Hij gaat in de wachtkamer. Rutger Piersma. Dan hebben we de eerste finalisten bekend. Want bij de Famkes is Sanne Boustra nummer 1. Voorlopig met 1482. Tweede plak op het nipperke van Noah de Boer. 50 en tredde is daar Danielle Hielema. Heel knap, hè, van Griepsjerk. 33. Ja, bij de jongens, daar ben de finalisten ook al bekend. Want daar staat Martijn Sutersma. Nou, eerste mijn jongetje zien, dat is kansrecord. Tweede, Sietse Levers, dat blijft er ook misschien. Of hij moet nou verder springen. En Brent Monsma zit er correct nog bij, maar die 18-0 jongen. Dus die 3 finalisten ben bekend, alleen nog de volgorde. Want waar het vierste springt, maar als laatste in de finale. En dat had vaak grote voordeel. Sietse Lefferts, wat doet dat met hem? Dat zien ploeggenoot. Jongetje zien springt hier. Dat ken hij ook namelijk. Ja. Sietse Lefferts. Hetzelfde als Brent. Nee, er zit toch wat druk op, hè? Ja. Maar dus gaat Sietse Lefferts met 18 jongetje als tweede naar de jongensfinale. En stiert hij gewoon op kop Martijn Sudersma. Frederik, om aan te gaan, hoe griezelijke 4 die Martijn Sudersma leert het Fries kampioenschapsrecord is 1828 of weer 1828 Wisse Broekstra in 2020. Dus dat is al verpulveren. Ja, verpulveren, ja. Dus dat jouwt wel aan wat je gebeurt. Die het echt. Martijn Sudersma zet de wedstrijd op zijn kop. Werkelijk weer. Wat een moment om jouw beste wedstrijd van je leven te springen. Ja, dat is bijzonder, bijzonder. Het wie is Santje 92 hè, toen er hier kwam. Ja. En toen voor de eerst 18 en voor de eerst 19. Ja, zo dat Sietse Levens het meest leuk. Ja, Dawina de Jong, Sjovieren, dat is de eerste in de categorie Fralje. Voor Lammert Kimma, ik ben het wel Lammert is, hè. Ik zoek hem naar de titel even. Dit is de zuster van Bouke de Jong. Die in de topklasse springt. En Dawina de Jong is dus een van die 8 koershafsters in de Fraljescategorie. Maar net in deze sprong. Want ze glijdt eerst naar beneden. En begint dus wat zunnigjes onder deze wedstrijd. Ja. Jan Teer de Nauta. Ja, dit is ik zijn jongeman die toch wel iets met het FK had. Want hij was al een keer jongenskampioen. Hij was al eens een keer juniorenkampioen. En als hij dat bij de senioren flikt, zou hij de eerste in de historie worden, na Rimmer Abma, in alle categorieën de titel had. Maar dan moet het oorzaak nou. Vorige tweede. Ja. Achter weliswaar op eerbiedige afstand. Ja. Maar toch. Het kan. Veertje dan ik weer gauw. Maar het kan wel, ja. Ja,
Nee, Jan Terenauta begint met een wiertsprong, maar weet ik mij nog 2 keer. Hij zal zijn informatie uit deze spronghelje kennen, want de stok stiert net zo hele 4 op de verkeerde plak. Maar deze man is op het laatste moment taak aan de list. Melle Veenstra mag invallen voor een blessure van Volkertsma. En Melle Veenstra begint heel aardig, hè? Ja. In deze junioren topklasse. De man uit Serhuizen werpt bij de afdeling op de post. Iepend hier mij een degelijke sprong. Maar ja, voor een juniorenfinale met je Xavier, denk ik. Ja, ik heb er wel vanuit. Ja. Dat je dan toch aardig richting de 900 meter moet sowieso. Maar goed, dat ben ik al helemaal. Pietrix Westra, zij was Famkeskampioen in 2020. Ja. Weet dat Douwina de Jong die kreeg trekje 78 noteerde en wat kan Pietrix dat zien opstellen. Die gaat er voort wat omheen. Ja. Die gaat richting de 14 meter. Nou ja, in de opbouw is dat prima. Maar ik deze stok ken dan wel wat verder. Ja, mooie sprong om uit te beginnen. Alles klopt. Niet weer makkelijk. Maar tenminste iets om te klimmen. Maar via is mooi rug. Die was Lies Famke als Nederlands kampioen? Ja, ik nog. Klopt. Toen had ik ze nog van de microfoon horen. Oké. In Burgum toch? Nee, dat was toen Ingrid Sjerk. Oké. Maar is inmiddels 2 trijkappen groter. Ja. Is inderdaad echt alles Famkeskampioen geweest. En nou bij de vrouwen. Ja, waar weet wat er mogelijk is. Deze man. Ja. Even zo. Had hier een hele mooie historie opgebouwd. 1 keer. Nee, de Fries kampioen. 2003. Nee, 2011. 2011. Ja, ik heb er heel in. En in dat fantastische hier met die Friese record van Naat Bransma wat hij twadde. Ja. 21, 39. Ja, dat beleeft nooit meer. Alle oren edities hier dan waarschijnlijk Fries kampioen. Ja, glorieus. Wat kan Tevens Hopma hier op dit FK? Kan hij voortdurend een leuke afstand zetten? Ik denk het wel, hè? Ik denk het wel. Precies. Want hij wordt oer de 900 meter. Ja, ik goed in 24 van Rutger Piersma goed in schat. En dat is een hele goede zaak. En ik denk 934, 940, dat zit er toch wel in. Mooi. 40 hier inmiddels, jongens. Maar hij springt als een jonge god. En de begin. De billen op misschien wat zeerder. Nou ja, van zijn sprong, dan dat zie je niet verliezen. Maar wat kan schelen. We zijn mooi vet. En ja, het is toch wel mooi. Inderdaad, 2003. Hoe lang is het lien? We hadden de juniorenkampioen op de FK. En in 2003 waren er ooit nog een keer. Zullen we zijn wat hier achter de naam staat? Santje 63. Dat hebt deze dame als Famke al. En nou bij de vrouwen had ze een winnen insprong. Ja. Ja, die Famkes titel die won ze hier ook alles. Zij is nog altijd achter Marit van der Wal de vierste vrouw in heel Nederland. En dat leert dus alles Famke. Ja. Alleen nog dat is wel weer een periolien. En de prestaties dit hier bleven daar toch wel wat bij achter. Maar waar weet wat Hanneke straks nog kent. Tevens Hopma noteert 932. Ja, netjes. En dat is 8 centimeter verder als Rutger Piersma. En dan hebben we 2 oud-Fries kampioen. Die het op 21 staan op dit moment. Ja. En we zitten een beetje in de Goud van Oud uitzending. Nou, Tevens Hopma 40 jaar. Nou, Arne Galen was straks bij de senioren. En Arne het de jeugdige leeftijd van 39 jaar. En laten we net vergeten, dit is een kampioenschapsspringer. Ja. In elk geval 3 keer, 2 keer op een NK, maar ook op een FK wist hij zijn persoonlijk record te verbeteren. Klopt. Dat stiert op 21:43 en daar werd hij Fries kampioen mee. Ja. Het is alweer 1-1, Ja, 22. En in 2015 en 2016 werd hij Fries seniorenkampioen. Dus hij had al 3 Friese titels achter zijn naam. Absoluut. En hij heeft natuurlijk nog eens in Nieuw-Zeeland zitten. Hè? Dat trekt nog eens even een of 2 FK's mist. Hè? Ja, want hij hier toen 12 Briggen. Ja. Dus hij hier toen 3 op Briggen winnen kan. En dat is de Pools ook horen. Maar ja, toen longt een Nieuw-Zeeland. Ja. Maar wat kan Arne Galen? Maar nou, op dit FK kan hij nog een keer meedoen in die topgroep. En dit zult er heel aardig uit, hè? Dit zult er prima uit. Oh, mooi Arne. Want dit zit richting de 20 meter. En ik voor hem hier van de betere sprongen van dit seizoen. Wat stuiters er dan voor Erik? Dat vieren er nog het best. Nee, dit is gewoon een echte wezenlijper. Een kampioenslijper.
Dit is een typische kampioenspringer die alles opladen kan voor dit moment. Want de insprong vond ik helemaal niet goed. Hij kwam er te leeg in, maar daarna weer het herstel. Fantastisch. En Fred die polstok op. Voor die ontlading, want hij weet het zelf weg. Dit hier er even nodig en dit had de wedstrijd ook nodig. Ja, we gaan richting de 20 meter. Een hele 90 meter 92. Juist. Hij stiert een naast zijn broer Isbrand. Ja, dat weer de kapper in dit seizoen, maar die is bereseerd rekken en er net weer bij kwam. Nee. Die zou afschiet nemen dit hier, maar dat kan takken meer wel eens worden. Maar Arne die rammelt om de gevestigde orde en dat is helemaal mooi. Femke Brouwer won in het begin van het seizoen 3 wedstrijden. En nu volgens een beetje waarom. Maar is ik een dame die er in één keer steen kan. Ze gaat nou te rap. Ik was te leeg in die polstok. Maar goed, polstok straks wat verder. Een beetje hegen erin en dan kan Femke een heel mooi verder springen. Hendrik Jacob Krol. Ik heb een persoonlijk record van haast 8 meter. Wat kan hij in het geweld bij de junioren? Met de eerste goede vierde sprong nog komen we. Ze nemen al een soort risico's. Ik deze Hendrik Jacob Krol uit Heeg. Want ze weten dat geweld van, zat ze hunzelf nemen, de 3 musketiers, Wisse Broekstra, Michiel Zielstra en Germ Terpstra. Ja. Scoort op een zwemwedstrijd. Ja. Maar ja, dat ben hier toch wat orenmedailles die jullie hebben net winnen. Nee, maar dat denken die man toch waarschijnlijk. Van we zetten de polstok maar op scherp. Ziet ze Bokma. Idee. Is echt zo'n jonge man die als jonkje een keer kampioen was. Ja. Als junior een keer kampioen was. Precies. Een persoonlijk record had van 21 meter. En als hij dit flikt, Joert. Hij had ooit als junior een jongetje hier een jongen geleerd toen hij haast de zilveren pols. Want die maar correct verder van de pedalen. Maar ja, die titel hier, die de senioren, daar ziet ze echt nog steeds op de waard zien. Ja, het is mooi Frederik Kramer, de enige die dit hier door de 21 meter hebt. Hij 22 juni, 21-0 jochen niet Heidenskip. Te leger in ziet ze. Te leger in. Ja. En ik weet hem net hoe het derde punt. Dit misleert. Maar goed, hij had wel ook nog 12 sprongen. Dus, ja. Komen we bij de vrouw hier met Marije Reitsma. En die had het beste seizoen ontnota uit haar historie. Want het persoonlijk record is van dit hier. En ze leeft al vaker over die 15 meter. Die zit er rond te komen, hè? Die rammelt onder die top 3. Marije Reitsma. Ken je dat je voor het shell zitten? Als je die kan ook klimmen en... Ja, maar ze gaat te 4 uit koers. In deze sprong moet ze nog even belezen, ja. Maar hij is vaak een beetje alles of niks, hè. God zegen de greep. Maar dat heeft ik wel weer iets leuks. Ik wil weer zeggen, een Sietse Ketelaar. En die zult denk ik een beetje diezelfde techniek als de orenman die het vormsprong van ja, moet wel wat risico nemen, want ik wil in die top 3, ik wil naar die finale. Ziet ze het helemaal de pleuren streent het oude winterseizoen. In de burgerij die er alle attributen, klimpje om maar alles te optimaliseren. Eigenlijk een hele mooie loop. Hè? Ja, maar uiteindelijk valt dan het resultaat hem dit seizoen een lietsbietje jou. Dat was natuurlijk was hij maar een PR van een jongetje meter 15. Ja, hij wollen aan deze zitsen dat er een griezelig lepen kan. En dat er dan vanmiddag eens even uitkomen mocht, zou dat heel fijn wezen. Er wordt nog even harken, zeker bij die sprong van Marije Reitsma. Nou ja, en dan staan we meerdere schoon takaliet leer. Dus ik hoop dat ze even op de kwamactie. Ik denk dat ziet zich als eerste en dan lid we hoop je dat hij als eerste junior dan een mooie afstandel zet. Ik heb prima oordeel was door zijn Frederik en dan giet er wat te rap. Met die polstok straks wat verder. Maar is in ieder geval de eerste junior die we daar lekker iets aan bij komen sjuggen. Nart Brandsma. Ja. Dit is de man die het Fries record op deze accommodatiedel zette. Het is alweer 4 uur leen, maar verder als toen is je nooit bij hebt. 5 uur leen. Ja, Nart is nooit weer verder west. Maar die had de laatste wedstrijd voor het eerst toch weer 2066 geleerd. En als hij dat goed flikt, dan is hij finalist. Dat mag wel te zeggen. Ja. En mogelijk zelfs nog koershaver. Maar dat moet wel een protocol gaan dan bij deze man uit Warkum. Ja, maar Nart is wel een kampioenslepper, was toch zo, hè? Ja. Ik al 3 keer Friese titel. Ja. En nou, ja, en hij begint echt goed, hè? Hij begint echt goed. Ja, mooi, mooi. Ja. Heel mooi. Ho, ho, ho. Hij doet hetzelfde als Galma. Ja.
Dat zal net volle skillen en dan zit hij dus echt in de 20. Nou, dit is de regerend Fries kampioen bij de vrouwen. Ja. Femke Rispens. Dat is aardig. En die landt in de buurt van het baltje, maar nog net 4 nog. Goh, ja, de oude garde roert zich. Ik zou zeggen, ze bent krek op die wekkervutten liep het wel. Het is geweldig. Eerst Femke Rispens die duidelijk op safe springt. 20 meter. Naar Bronsma had de primeur, want hij springt precies 20 meter. Daar was Germ Tersbra die juniorenkampioen mee. Ja. Maar Nart is de nieuwe nummer 1 in de topklasse. Voor Anne Galema, die jongetje 92 hier. Die wie het hele hier ook nog net zo vier. Nee, wat dat betreft, man piek op een goede moment. Ja. Dit coach erachter te razen. Het ziet er prima uit. En hij werkt hem naar dat baltje daar. Ja, lekker. Dit wordt een mooie finale, Frederik. Als dat juist dat Tevens Hopma, Anne Galema en Nart Bronsma toch echt wel solliciteren. 1, 2, 3. Dan denken we gewoon, die maakt het wel. Ja, dat komt gewoon goed. Nou, dit is de regerend, of tenminste, ja, de regerend jongenskampioen voor verleden dier. Maar nou eerst de eerste junior, Timo van der Knaap. Verleden hier woonde de NWM, Koningslepen en het FK. En nou is de nummer 4 een beetje in de juniorenklasse. Nou, en die zet voorlopig gewoon de vierste afstanddeel, hè? Ja. Zijn eerste hier is altijd lastig, hè? Als het bij de jonkjes waar komt, zit de mus bij de junioren, zit een gerutte man op. Maar Timo heeft hem toch heel netjes tegen de honden, hè? Achter dat supertrio. Stiet hij 14 klassement. Dus voor de toekomst is dit een belofte. Een hele grote belofte zelfs. Ik kan me nog even melden dat Femke Rispens als regerend Fries kampioen bij de vrouwen tredje 60 noteerde. Daarmee tredde stiet. Tweede plak is daar voor Douwina de Jong met tredje 78. En Pieterik Westras stiet daar ook nog leiding. Inger Haastra. Dit is Inger Haastra. De sprong 16-06 dit seizoen al. Maar ja, nou vis te leeg in die polstok. Ja, wel een baltje. Wel een baltje in, hè. Dat ze die polstok wel een nice tegen heeft. Nou ja, daar is nog geen 14 meter sprong, hè. Nee. Dus... Er zit wat spanning op en dan geven we van Inger naar de grote broer Rutger. Vorig hier nog te wadden bij de junioren. Maar Rutger nou dus als eerste hier senior zijn PR al omscherpen. En nu is je dat hij dat geweld maakt van die oude grote man. Nou, hij giet nou ik wat te rap. Vol een mooie stijl. Maar ook hij won als jongen en als junior. Ja, klopt. Dus ook hij... Zo dat... Tot nu toe is er één unieke lepper in Friesland en die hiet er helemaal op, man. Ja. Dat is de enige die alle drie categorieën een keer won had. Die is natuurlijk geen kattenpis, laat eerlijk wezen. Hij hier geloof, hè, want toen hij begon als jonkje, dat was de eerste keer dat er een FK weer van jongens. Jongetje 28. En die won niet direct. Ja, precies. 3 keer juniorenkampioen, dat is ook uniek. Ja, en daarna water junior, ja. En nog 5 keer als senior. Ja. Maar Rutger, die kan echt in zijn richtje komen. Hij is nog maar eerste in je senior. Ja, nee, we dat net vergeten. We zitten van het speeltje, dus die get ik nog wel 100 keer trouw. Het er is beloofd. Dus, wat dik PR is er al. Ja. 2076, dacht ik. Klopt. Dus die komt er wel om, hè? 3 titels. De junioren. Daar gaan we naar Wisse Broekstra. Ja. Oud-Fries kampioen. Tje, de dribbel heb ik haast net jongen. Daar schrok ik denk ik zelf van. Ik had de insprong haast net jongen. Nee, wat een glitter. En toch hoe het baltje. Ja, dat zou dan ik wel wat. Dat loopt inmiddels ook op 16 Maar die zie je net blied met nee, want, compleet mislukt insprong. Nou ja, dan kan je net zo volle als je sprong. Als je zien wapen is het klim. Ja. Maar als die Pols net een goede koers had en de juiste snelheid, ja, dan ga je onder het klim met niks. Nee, klopt, dat is een bus. Dus die zal net wezen. Nou, Sigrid Bokma. Ik ben benijd, Frederik. Ja, toen ik een dik PR. Sprong ze ooit op het NK, Sigrid Bokma. Op het NK in 2018. Nederlandse titel in Burgum. Is er weer even Bokma. En die perst er wel een aardige sprong uit om uit te beginnen. In ieder geval over de 14 meter, denk ik. Ja, dat bal waard alles Famkes kampioen. En waard alles bij de vrouwen kampioen. Ja. Ja, en pakt in de laatste wedstrijd in Driels eindelijk die Friese leiderstrijd. Maar 16,5. Ja, maar ja, dat zit al zat tegen bij elkaar. Rudy Walter, de coach er even bij. Even waarom kappelen. En dan... De winnaar van de NWM, Bouke de Jong met 20,90 meter. Zijn PR is nog een centimeter verder.
En Bouke het beloofd. Joert, voor het eerst in mijn leven ging ik de 21 meter. Nou, we zijn benijd, Bouke. We zullen die gunnen, jongen. We zullen die gunnen. En hij komt 4, hè. Maar hij gaat echt een stuk uit de richting. Ja. Het is wel over een jongetje meter. Precies. Ja, gedreven. Heel mooi met de sport bezig. 29 hier, nog maar 18 op 4 hebben. Ja. Het nooit bij de jongens in de junioren leert. Wat dat betreft is het dan ongelooflijk knap dat hij zo bij die toppers gewoon zit. Ja, maar hij zit gewoon 12 in het klas. Ja, en is op een fantastische manier met de sport bezig. Bloedserieus, neemt alles on. Of wat neemt alles on? Net alles on nemen natuurlijk, maar werd hij beter van werken, dat werd er te veel erin en dat doet er wat mooi. Ja. Deze man, Michiel Zielstra, is heel even houder van het nieuwe Frieske juniorenrecord. 21 meter 30. Dat die hij met Koningslepen in Burgum. Alleen nog senior Freek Kramer gang daar toen nog heen. Maar dit is een van de kanshebbers Joert voor een hele vierde sprong. Mooi. Hij begint heel relaxed, maar is 4 in de eerste nou al. Ja. Eerst maar even een afstand zetten, Michiel Zielstra. Precies. En ik deze jongen stak hem hier nog een mooi junior. Ja. Ja, nee. En natuurlijk helemaal trotrutsen op het Nederlands kampioenschap voor hier. In zijn plek. Weer een clean. Ja. Onder 9 meter, 89 sprongen. Daarmee de Frieske Erik Hegold. Want hij weer de enige kampioen uit Friesland. Uit Friesland. Het was zijn eigen fanclub die ontploft. Ja, ja, ik geloof eerst hem wist het nog ontvieren. Maar hoe dan ik, dat weer toen fantastisch. Dan hebben we haast alle deelnemers een keer gewoon. Wachten we nog op 2 absolute kanon, namelijk Germ Terpstra en Freek Kramer. Juist. Ik heb even melden dat Sigrid Bokma in de Frieske trui wel degelijk de eerste is ontnoten met 14,55. Inger Haanstra de nummer 2 is met 14 meter precies. En dat Pieter X Westra met 13,93 daar voorlopig treden leidt. Freek Kramer. Ja, dat weer de man die in het Koningslepen nog verder sprong als Michiel Zielstra. Ja. Zeer onverwachts, want hij hier nog nooit 21 meter sprong. Maar die leepte daar 21,39. Ja. En dat is echt de eerste sprong van het hele seizoen in Friesland. Precies. Dus af en toe kanshebbers had, ja, dan is dit iemand die we zien willen. En hij begint fantastisch, alleen hij gaat wel wat uit koers. Ja. En dat betekent dat er nog correct een jongetje meter had, maar ik hoop voor hem dat het nog binnen de sector is. Ja, dat zou toch net best wezen. Dat ze dat net opmeten gaan, dat gaan ze wel doen. Dat klinkt niet makkelijk. Hè? Ja, het is een genot om nooit te zien. Jammer dat die polstok dan... hij is echt al uit de groep. Eerst dan maar zien van... Oei. Schande dat het zo scheef gaat. Want anders zien we hier al dik over de 20 meter west. Maar ja, zo werkt het speltje. Ja, nee, ik van Frederik Jilt. Ruggen. Dat is de grootste keuze wat we jullie hebben. Nou, jij had nog een sprong. En nou attentie, want ja, het hele seizoen draait het om deze man. Germ Terpstra, 18 hier. Je ziet al hoe dat Frieske record van Michiel Zielstra nou, dat wat mij 1 centimeter verbeteren in het heidenskip. En hij Frieske record, kansrecord, persoonlijk record, neem het maar op. En hij springt hier thuis op zijn eigen batten en alle druk leidt op hem, tenminste van de boetewacht. Ja. En hij begint vaak heel sterk om een wedstrijd. Zijn eerste sprong is vaak de beste, maar die hoort net. Hij gaat nou vierste hut. Of 4. Maar wel als vierste. Ja. Want zij is dan ook wel, hè? Maar hij begint op 7. 18,64 noteren we net voor Michiel Zielstra. En maar speelde de mak richting de jongetje meter van Germ Terpstra. Het wordt echt werkt. Van mij meid dat ik wil opbouwen, hè? Het hoort net per se. Nee, dat is eigenlijk het leukste. Freek Kramer, nieuwtje 33. Oei. Ex-Equo met Bouke de Jong, die hier echt nieuwtje 33. Ja. Die staan de derde en vierde in de seizoen. En wat kunnen we voor Germ Terpstra noteren? 18 meter 86. Dat is dan correct weer dikke 20 centimeter verder als Michiel Zielstra. En trede der Wisse Broekstra. Ja, de traditionele top traaien. Steen daar ook in het waan traaien, hè? Dat nota. Ja. Maar het is wel prachtig, hè? Tevens jongetje 32, Bouke en Frederik jongetje 33. En dan hebben we nog de oudjes. 20 meter en jongetje 92. Ja. Dawina de Jong, wie de vrouw leidt op het vierde plak. Trekje 78.
Ja, ze wil toch richting de 14 meter matten, minimaal, om in die top 3 te komen. Ja. Uitparkeer. Daar zit de Pols vlak bij het ideale punt. Zit wel heel mooi in de stok. Hier ben je Jan Teer de Nauta van Abbegeer. Begang mij wie het sprong. Gaat nog overal hoor, maar het gaat te vlug. En dan krijg je net genoeg tijd om die meters te meten. En zeker bij de senioren weet je dan al van, nou, dit wordt hem net. Nee. Maar goed. En wie het sprong, een sprong wat de vlug hoor, dan kan alles mee naar de treden en beslissende sprong van hem. Ik weet net hoe de meesten kunnen thuis ervaren, maar ik vind het een uitermate boeiend en een kwalitatief goed FK, Frederik. Ja, ja. Dat Safir. Drip eraf lopen de kwaliteit. Melle Veenstra van Sterhuizen. Op het laatste moment te hekken onder de list, omdat Jelte Volkersma vlak voor het FK nog blesseerd rekken. Spietig voor Jelte. Een gelukje van Melle. Hier naar mij 16-18 en verbetert hem hier net. Maar ik denk dat hij al heel blij is dat er hier een keer opdraven mij. Zo, nu hebben we een moment dat er 3 mensen de pols staan te zetten. Ja, dat is eigenlijk heel jammer. En wat ik graag wil is dat er 1 springt, 1 de pols zet en 1 wacht het even. En dan kunnen we om beurten springen. Ja. Dat blijkt toch heel moeilijk te wijzen in de praktijk. Ja, dat is om het als televisiesport mooi te verkepen in dat volle... Maar ook als publiek. Precies, volle lopen. Want nou moet je soms naar 3 kanten tegelijk zien. Ja. Willen we eigenlijk iedereen even de maximale aandacht aan willen. En we willen ik net dat zijn commissaris van de koningin... of van de koning, die we kregen in beeld zeggen, Roes Pan van Wut. Dat wil ik net, hè, dat hij nou een burn-out in huis te giet. Dat kennen het natuurlijk. Pieter Westra nog steeds de nummer 3 op dit stuit bij de vrouwen. 93, dat zal net genoeg wijzen, denk ik. Maar er kan wat bij. Ja, want Pieter sprong dat ik heel makkelijk. En we wat rap naar door de kant, omdat ze iets te leeg in die polster komt. Dit is verder. Ja, ze verbetert absoluut haar positie. En dan zou ik wel eens de nummer 12 voorbij gaan wijzen. Inger Haastra, 14 meter. Tevens Hopma, jochentje 32. En Tevens zal toch denken, die verhipte centimeter van Bouke de Jong en Frederik Kramer, dat kan hem straks uit de finale drukken natuurlijk. Dus, ja, hij staat 4e nou, ja. Dan staat hij op een wip. Dan gaan per deze meters erbij, zo in deze fase heel mooi wijzen. Maar dat zit er net in. Nee, zak het voort naar onder. Ja, hij mist. Hij griep het verkeerd in. Hij mist de polstak, maar hier in hand. Lieke Hast vond dat er een beetje over de batten stapte. Die laatste stap, maar... Ze zit even in de herhaling, hè? In elk geval griep er mis met de handen. Ja. Ja, dan is het gebeurd. Ja, dat is dan een reactie natuurlijk. Ik met die van verdorie. Die stok stiet zo vier dat ze net eens hoeven te klimmen om droog naar de andere kant te komen. Nee, dat is... Wij hinder beide in zitten. Ja, precies. Hier hebben we Mats Stolsma. De man uit Belsum. Ah, dat is je best. En die keert te bord naar links. Nee, Mats Stolsma hier een wiertsprong. En dit is ook verwaarloosbaar. Dus die had nog één kans om hem straks in het geweld te mengen. Maar de lotte bij de junioren leidt al op 16-28 van Wisse Broekstra. Ja. Ja, dit is toch wel Hanneke Westert een verhaal, hè? Want die is dus, wat ik al zei, nee, Marit van der Wal. Ja. De eerste vrouw eer, maar die sprong van Santje 63. Dat is ze in Burgum. Ja, het Famkesrecord, hè? En dat is nog altijd het Nederlands Famkesrecord. Maar intussen is de oorgang naar de vrouwen. Ja, maar we toch constateren dat ze daar nog net weer in de buurt best is. Nee, fysiek heb ik het nodige verloren. En dat wordt dan ik al heel mooi. Dit ziet er wel weer heel goed uit. Ja, dit gaat richting die 14,5 meter. Dat bedoel ik. Dat balsje laat op 14,54 van Sigrid Bokma. Ja. En dat is mooi van Hanneke, want die maakt hier toch weer een wedstrijd ervan, hè? Zeker weten. Terwijl Pieter Westra kreeg ik 14 meter te zien sprong. Dus ja. Die, maar ik denk dat dit verder is. Maar dit is beduidend verder. Dit gaat richting die 14,54. En hier zullen we weer aan Galema.
1992. Daar ben je er heel blij mee en dat snappen we. Maar stiet er tweede. Anne Galema wist 3 keer al die Friese titel te winnen. En 2 keer Nederlands kampioen, een keer NWM kampioen. Dus had een hele mooie erelist. Ja. Maar hij wil heel graag Joert echt meedoen willen. Voorlopig doet er dat met die 1992, want hij stiert nog tweede, voorlopig. Ja, hij is hier al meerdere keren over de 21 geweest. Ja. Weer er toen al met die jongen, hè? Precies. Tweede sprong van Anne Galema. Kan er nou wat bij die afstand? Tweede sprong, nee. Hij viel dat de pols begint te draaien. Ja, en dan kun je beter de energie sparen, want dan zit er geen verbetering in. Hij bleef op die 92 steen en had nog 1 sprong te goede in de voorronden. Ja. Hendrik Jacob Krol uit Heeg. Oei, die stapt ik heel over de baan ja. heen. Ja, dan is voor de hele insprong misleren. Anneke West het weer 4 meter 56. 1 centimeter verder dan de 4,54 van Sigrid Bokma. Nou. Dus dat is heel aardig. Maar het past precies in het straatje van wat we zijn. Dat de categorie vooral waarschijnlijk de spannendste categorie is van het hele kampioenschap. Ja. Want wat doet dit bijvoorbeeld met Femke Brouwer? Want die kent dat ex ook al staan. Ja, dat PR 584, dat is toch jongens. Stel als Theo bij in de buurt komt, man, dan gaat richting de Friese titel van de vrouwen. Femke Brouwer, haar eerste sprong, doen ze wat te rap, 13,29. Ja, hij is hier heel actief, hè? Want traint ik de jongste jeugd op de Lisse Schoonskes achter deze accommodatie. Weensum zit in een geweldige flow, grote ongewas, komt er een groot talent bij. Ja. Maar ja, dat is ook leuk dat je zelf ook mij aan kennen. En dat lukt je nog net. Nee. Femke Sil in die treden en alles beslissende ronde toch iets meer risico's nemen met de Pols kan echt een mooi stukje verder in het wetter. Of een beetje heger vijfgriepen, hè? Ik dat ken. Ik ben alle variabelen. Ja, ik kan hem ook wat platter zetten met heger 3. Klopt helemaal. Maar dit kan ik te rap in. Ja. Femke had nog 1 kans daarvoor om die finale te bereiken. Nou, Sietse Bokma, ja, dan kun je als senior wel over de 21 meter wedstrijd dit seizoen. Maar daar had je Joert nog niks aan. Nee. Want dat mag Joert gebeuren. En feitelijk is die eerste afstand van 20 is eigenlijk helemaal nog net zoveel. Nee, op zich. Sietse Bokma is natuurlijk zeker in staat om makkelijk die 20 meter te bedwingen. Ja. Maar we zullen zien. Wat er nou doet is een tweede sprong. Maar beter. Die is beter. Aardig beter. Die stak volle beter. Oh, wat is dat schande. Wat is dat schande. Dat is toch correct net mooi werkt. Jongen. Die zit er toch wel lekker in, hè. Dit scheelt een verhittelijk beetje, hè. Dan is het inderdaad richting die 20 meter treetje. Ja. Sneu voor Sietse Bokma. En naar je komens voor Sietse Ketelaar. Ja. 16 stiert hij 6e mei in de juniorengroep. Ja, met name de derde positie van 16,28 is voor Sietse toch zeker te biljetten. Prima onderin. En dan gaat er weer wat aan de snelle kant. Maar komt er wel in de buurt, denk ik, van die 16,28. Maar ik denk zelfs dat er wat verder is. En dan zit er tijdelijk in ieder geval even treden. Ja. Maar het ligt me sterker genoeg. Ja, nee. En hij kan de polstok nog een mooi stukje verder zetten. Marije Rijtsma biedt echt dat de finale plak eigenlijk van Grippen lezen. Want hier is de echte topafstand nog lang net best. Nee, de knock-out moet nog komen. En wat doet Marije Rijtsma? Ja, dat ik mooi, hè. Dat ik mooi. Oei, mooie sprong. Komt echt op die 14 meter uit. Ja. En zo spannend dat het op papier alweer is het echt in deze wedstrijd. Precies. Zitten alle keer weer in hetzelfde fjouw aan de meter te leren. Het is centimeterwerk. Het stond hutfietsen weer en dan wordt het een fotofinish werkelijk weer. Jongen. Die knokt er ik voor je, hè. Die komt er goed uit. Heel tijd alle keer in de buurt van dat baltje. Hè? Ja, dit zal ik werden, ja. Maar dat betekent dan ook dat Pieter X. Westra de voorlopig weer uitwint. Die luidt er weer uit. En dan moet er straks niet aan de tweede ronde versprongen worden. Ja, de wedstrijd is wel echt los. Zit nog precies wat wij toch. Ja, 14,39. Daarmee is zij de nummer 3 op dit moment. Marije Rijtsma. Ja.
De vierste man van de hele wedstrijd, Joert, onnota, is deze man, Nart Brandsma. 20 meter precies. Maar ja, dat weet hij zelf ook wel. Dat zal bij lange na net genoeg wezen voor de zilveren pols. Nee, maar dat dan ook zijn beste seizoenprestatie, die 2060, dat er net nog eens een keer wat beeld van ken. Dan komt er dichter in de buurt. Komt in ieder geval wordt het een serieuze aangelegenheid. Ja. Vorig jaar hebben we natuurlijk ik maar één van de metersprong bij de senioren van Rutger. Toen er al kampioen weer. Dat de drukker al weer. Maar 20 meter roem, dat zult er meer wezen. Dat weet ik, Nart. Maar Nart zit zelf van ik absoluut nog plan om beduidend verder te springen. Nee. En nu had een pols krijgt te 4. Kan natuurlijk wel wat risico's nemen, want met die 20 meter weet hij dat hij in de finale zit en dus nog 4 sprongen het. Timo van der Knaap is zijn jongenstitel kwijt, want hij is intussen junior. En hij lept nou net makkelijk naar de juniorenfinale, want komt werd te leeg uit met die sprong. Ja, ziet ze Ketelaar hier, daar krijgt dus nog wel zo'n pointer. Dus die stiet wel met treden plak inmiddels. Dus dan hebben we het dan Wisse Broekstra straks maar weer onheen te komen. Even een quizvraag. Hoeveel Friese titels zijn er in het totaal West voor mensen uit Greensland? Oei, dan hebben we een Johan Aldewares. En dan hebben we naar Arend Hofstee. Nou, stikken we 8 jochen. Deze Femke Rispers had hem al 2 keer, man. Sure. Arend Hofstee 2 keer. Johan Aldewares 1 keer. Ja. En dan hebben we nog Ben Hellemold, hè? Oh ja, ja die. En die hier een hele rigger, die is jou. Dus in totaal, die Femke vliegen hier de 11e. Sure. De provincie Greensland die een Friese titel won. Ja. Dat was het toen. Ja, en zij mengt zich nou echt weer een beetje in dat groepje. Ze zei, ja, dat zullen ze wel matten. Nee, daar mengt ze haar net bij. Zij bedoelt erop achter. Want die treedje 60 van strakjes, nou, ik denk dat het net volle verder is. Zorg ervoor dat bij harde spanning erop komt. Want die had nog maar 1 kans om haar straks te melden bij die finalisten. Ja, treedje 76 nou, dat is echt de min. Ja. Ja, en ik de 14:39 van Marije Rijtsma. Hoe mooi dat ik sprong weer. Hij is te min. Nee, die is trainer. Die is trainer nog. Hij is gelijk. Ja, dat is de tweede positie. Dus die zit er op stuit bij. Hij heeft helemaal gelijk, Frederik. Rutger Aanstra zocht dat 20 meter al genoeg is voor de eerste plak. Nou, dit had er al een paar keer sprong dit seizoen. Ja. Zelfs als junior sprongen dat al. Dus ja, die zal echt vielen van jongens, die lezen hier absoluut mogelijkheden. En dat is ik zo. En dit ziet prima uit, hè. Dit ziet er heel goed uit van Rutger Aanstra. En die gaat ik richting die 20 meter. Ja. Het is alleen nog een beetje uitkoers. Ik denk dat het een hege joontje wordt. Ja, ik ben niet eens. Maar hij meldt hem in elk geval in de top 3. Ja. Deze man. Ja, Wisse Broekstra. Is correct uit de finale wipt. Wel leger in, maar... en dit is net genoeg, hè? Nee, dit is te min. Jongen, dit is spannend. Want Wisse Broekstra is naar het 4e plak verdrongen. Ja, dan wordt het nou, is dan maar niet gesprongen, hè? En dan moet het wel even gebeuren. Rutger Aanstra. Ja. Die kan even lekker ziek hebben. Jongetje 84. Die noteert inderdaad. Jongetje 84. En dan is die gewoon treden. Ja. Voorlopig. Maar het ging weer mooi. Ja. De koers is net helemaal goed, maar het klim weer lekker. De loop weer goed. Er zit heel veel dreiging in. Dit kan hij lekker meenemen naar de val. Inger Haastra. Haastra. Sure. Ja. Die springt, hè. Ja. Alles en iedereen voorbij. Dit gaat richting 50 meter, denk ik. Zo. Ja. 40 meter precies in de eerste sprong. Maar dit zit er goed uit. En dan, ik zei nog wel een beetje breek. En een beetje naar links. Maar toch zit ze hegen. Prima sprong. Ze rekt in de laatste wedstrijd haar Friese trui kwijt. Ja. Van Sigrid Bokma. Noteerde dit hier haar eerste 16 meter sprong. Draait een prima klassement. Ja. En lid dat hier ik zei, want ze is 4 bij de 4e. En hoe 4 is het dan? Ik denk dat het 15 meter... die komt in de buurt. Ze wat te pakken, hè? 15 meter Santje zelfs. Ja, Inger Haanstra is de nieuwe koprenner in de categorie vrouwen.
En dat vlak na de sprong van haar broer Rutger. Ja. Dus in die categorieën roert de familie Haanstra hard. Nou, Bouke de Jong. Ja, kijk, een jongen die bij gemak over die 20 meter kent. Maar ik hou eens vaker zo'n wedstrijden dat het te makkelijk te hellen is, gaat het vaak mis. Ja, dat ken. Zit erbij? Ja, nee, ik ben het. Nee, joei. Jongetje 33. Ja, vierde en vijfde plak. Maar ja, nou weet Frederik Kramer dat er voor de vierde positie hoeft alleen maar verder te springen dan deze afstand van Bouke de Jong. Maar goed, dat is eigenlijk puur tactiek. Michiel Sielstra, hij begon mooi 8,64 meter. Daarmee stiet er keurig te badden. Achter 8,86 van Gerrit Terpstra. Beide man gingen als een raket naar de andere kant. Puur op safe, met 2 vingers in de neus. Nou begint het echte werk. Nou begint de strijd om het kampioenschap. En dit ziet er goed uit. Dit ziet er verschrikkelijk goed uit. Maar hij giet een heel eind uit de koers. Een heel eind naar links. Ja, komt voor de senioren. Ja, bedankt er buiten de sector. Meer dan zo'n hele meter. Hij krijgt als Germ zit eigenlijk altijd boven in de stad. Het land kan ook griezelig nemen. Sigrid Bokma in de aanval op die 15 meter Santje. En dat niet gebeurt. Ja. Dat niet gebeurt. Die gaat er dat heel erg gebeurt. 16 meter. Oi, Sigrid Bokma. Wat een moment. 16 meter. Wat ik in de strijd op klassement natuurlijk. Ja. Is dit een belangrijke. Telt gewoon mee, hè, deze wedstrijd. Ja, en raken klappen. Zo weer op het goeie. Misgreepje nog in de hoorn. Ja, dat toch nog over die lijnen van 16 meter. Op karakter. Ho, wat zal dit een opluchting wezen? Ja, wat een goede wedstrijd daar. Echt, de categorie vrouwen is volledig los. Ja. In de tweede ronde. Want Inger Haanstra noteerde de eerste 15 meter. Zeg 0,8. Dat gaat nou mijn meters verrukt. En ik denk we dus al vol verder naar voren hier. Toen Femke Ristus kampioenen waren met 50. Nou, wat docht dit mijn clubgenoot Frederik Kramer? Ja. Ik denk dat er weinig van mij kregen. Want ja, die had een jongetje 33 staan. Dat is die 5e mei. Ja, dat is voor hem echt een trainingssprongje normaal sprutst. Ja. Ik denk dat die wel het klassement een beetje op Scotje kent. Want die kent roem die 20 meter. En dat zou voor de wedstrijd natuurlijk een perfect moment zijn. Ja, want we hebben een matige tweede rondehand bij de senioren topklasses. Maar misschien zit het van in de stut. Oei. Nee. Straks die justitie te 4. Oei. Zo, dat bedoel ik dus. Als de afstand te makkelijk te hellen. Ja. Liet het wel dat het krutter wordt. Jongen. Dus bloedt het. De bloedspanning er volledig in zit. Ja. Ken alle kanten gebeurd. Nou. Dan hebben we een insprong te goede in deze tweede ronde. En net van de minste, want van Germ Terpstra. En ik die sjocht. Dat had je dan toch maar eens keer naar die zilveren pols, joh. Dat de sprongen die tot nota noteerd binnen eigenlijk vrij makkelijk te hellen binnen. Maar ja, toch het joert maar even. Ja. Je al wat bent. Giet wel volle verder, hè. Hupsakee. Maar nog net samen hem zien wollen, want de Pols gaat nog steeds vierste vlug. Nee, hij scoorde ik maar een holle. Hij hield hem even net helemaal in de macht. Nee, ik denk wel een jochetje meter notering, maar... Ja, maar dat is van hem. Die komt in zijn klassement en die is op het vier. Nee, klopt. Dus ja, nee, het moest al in naar de hut. Hij heeft gelijk, ja. Maar het is wel zo dat hij per sprong wordt vooruitgeet. Dus dat kan er mij nemen. En uiteindelijk moet het ook gebeuren in de finale. Zijn klassementsrecord is een gemiddelde van 20,66. Gemiddeld 20,66. Ja, dat is... Ja. Bouwt het mooi op. En daarmee dus nee, spanning doet toch wel wat met de meesten. Dat is ik logisch. Die springen toch wat door zoals. Germ neemt in dit geval wat minder risico's. Zijn jongetje zo'n 90 is een slechtste sprong in het klassement. Nou, ja. Dat bedoel ik. En zijn 14 van de 20 en dan kon je dus zo'n verschillende wedstrijden besjoemen je beste afstand dat een gemiddelde van 20 meter 66. Jongetje 20 hè, van Germ Terpstra. En dan jongetje met 20 en daarmee gaat er vol onderleiding bij de junioren. In het verhaal zilveren pols zit hij op eerbiedig afstand. Dat klopt. Maar de wedstrijd is wat dat betreft nog jong natuurlijk. Ja. De climax zal daar komen in de finale. Douwina de Jong. Voor haar laatste kans op de vrouwensfinale. En die zit er net in, want ze gaat te wetter.
Zij blijft dus steen op 13,28 en dat betekent het 6e plak. Ja, Jan Terenauta die weet nou dat het zijn laatste kans is om nog in die top 5 te komen. Hij leert het strakjes 18 centje. Ja, dat is zo'n plak. Ja. Maar hij maakt nou een jongetje 34 op zijn meest. Ja, en dat kent het toch makkelijk had het even wel. En dat zit er net in, hoor. Goh. Nou, dat mag toch wel een beetje verrassend nemen. Klopt. Want je kent een streek erop. Jan Terenauta is klaar in Weesem. Nou, die hiek toch wel eens kans aan. Ik ben benieuwd. Ja, als finalist zeker. Aan de andere kant in het klassement zit er natuurlijk ik 8e. Dus dan wist al dat het ik wel een beetje klopt dat het net lukt. Melle Veenstra. Mocht Joert meedoen om dit FK junioren. Eindigt op 16, 18, 6e plak. Ja, maar hij weer erbij. Maar hij weer er wel bij. En Jelte Volkertsma, ja, die zit thuis met een ankelblessure. Die hopen we de volgende keer dat we bij te zien. En eerst maar een spoedig herstel, Jelte. Brengt dus bij de Froliesbatten. Ja. En daar... 56 is de drompel. En dat is heel netjes niveau. Ja. Dat is gewoon een prima niveau. Hanneke Wester. En dan moet dus Pieter Westra hinnen. Die het ook keurig in de wedstrijd zit. 93 en 14 meter te zien. Ja, dan zullen we naar dat PR. Ja, dat bedoel ik. Dan denk je toch ik van, hé. Op een goede dag gaat hij richting 16. Ja, en ze komt wakker te snel hoor. Dus misschien nou wat meer risico. Het coach erop Bart Helmholt. Zien wat ze dingen ja, meer risico. Oh. Maar... Los. Ja. Gelukkig iets een biederskans deel. Het beeld vertekend wordt. Weer hard in het verliezen was hij een opperskans klap misschien. Ja, dat hebben we net, hè? Nee, dan kan hier echt een streep erop. Goh. Dan ga je 14 meter te zien bij de vrouw en dan kom je net eens in de buurt van het podium. Nee. Tevens op maar. Ja, toen die jongetje 22 liep in zijn eerste sprong, dacht ik dat hij, nou, beste 5, dat moet lukken, joh. Maar een hele dure centimeter voorlopig. Dit stuit een centimeter te kwad. Dat is sneu. Hier lullig centimeter. Maar aan de andere kant, man met zijn kwaliteiten. Kan ik 20 meter hellen, dat weet er zelf ook. En als er dat net hellen, dan verzin het er echt in plaats. Probeer het nou de ontspanning te zien. Vanuit die ontspanning dan de topsprong te maken. Hij loopt goed beet. En hij knakt ervoor. En hij niet ervoor, maar hij moet er weg van werken. En dan te bot. Zit de wedstrijd erop. Hij wint het zonde. Uit er een uitgetelde Tevens Hopma. Ja, de oudste van het stel. Dat moet hij in de jongste wijze, maar ik in de oudste. En je kent er toch respect voor, hè. 40 hier en dan springen als een jongen gaat. Petje jou. Bij de junioren zeggen we Mats Stolsma. En die weigert nou te volle. Ja, je mat ik weigeren. Ja, die man die moet er alles of niks. Want Santje 21 is nodig om in de top 3 te komen. Precies. En dat blijft een eind. Ja, Hanneke Westert, die leidt op dit stuit nog op het derde plak bij de vrouwen. 14,56. Maar ja, haar komen er nog 5. Waarvan de 12 al finalist binnen. Precies. Maar dan ben er altijd nog 3 die jou eruit weer kennen. Ja, Femke Brouwer, Femke Rispers en Marije Rijtsma. Dus dat is zo goed wezen voor haar om daar nog even wat erbij te leren. Is wel aardig in vorm, ja. Dat helpt. Het hem goed beet, het hem heel goed beet. Zult er bijna aan uit, hè? Ja, maar wat een lekkere wedstrijd, jongens. Is goed bezig. Oh. Want die giet over die 15 meter zandje van Inger Haastra. Dus dan moest coach ik in klassementen van Joert een plakje op. Ja, prima. Ik denk dat ze nou op zilver leidt. Die leidt op zilver. Ja, dit is wel een van de betere wedstrijden van Femke dit seizoen. Zit ik er mietig goed en dat bedoel ik echt op een positieve manier. Tje, ja, terecht. Ja. Ik denk dat ze dit seizoen nog net zijn VRS is. Nee, dit is een hele dikke 15 meter notering. We hebben eerst Jurgen aan de Galema. 15 meter. Zo'n 50, ja, keurig. Ja, dat is een 4 bij het eerste van het seizoen tot nou daar. Onnek allemaal, ja. Hij stiert gewoon verrassend van metermeester. Voorlopig gewoon op tweede plak. Maar die 92. En had deze sprong nog.
Het is een witte skipper. Hij rekent uit wat hij mogelijk heli kan. Als alles klapt, dan komt hij heel fier. Maar ja, dat is er nog net uitkomen. Maar waarom zou dat Jood net kennen? Hij piekt vaak op goede momenten. En dit is zijn moment misschien. Dit is misschien zijn moment. Oh, jammer. Die sprong net helemaal lekker. De pet bleef droeg. Sure. Dat regelde dan wel knap. Ja, dat doet er bewust. En dat was zit er bij het ideale punt. Want wat stiert die pols mooi stil. Maar goed, hij zit nog in de top 4. Hij zit... En had dan waarschijnlijk nog 12 sprongen. Hendrik Jacob Krol. Die beziek het. En maakt het er op zich een hele creëze sprong van. Dat moet zijn worden. Ja, Santje 20 is daar de limiet. Ja, dat is inderdaad. En die Lina loopt op 18 meter, dan is hij verder. Ja, dan als dat al een keer klopt, dan kan hij je nog wel eens even. Ja. En dat beschut... wat dat dan allemaal, ja? Hier even contact hier mee. Oké. Terwijl het hier toch gezellig druk wordt is. En ze had het ik bij de FK. Femke Brouwer, ik zei het. Er moet wat gebeuren. Er moet echt veel je hebt weer gehoord. Want de drompel is 15 meter zandje. En dat is ik voor Femke Brouwer een hele lijn. Dus misschien wel een beetje alles of niks. Ze komt 2 keer te snel hoor. Prima oor in, prima insprong. En dan gaat ze wet te snel. Ja, nee. Misschien wel, ja, je bent nooit... Jo, hier nog te goede de afstand van Hendrik Jacob Krol. En dat is Santje 58. Dus die stiert mijn stip op nummer 3 bij die junioren. Ja. En die zet ziet zijn ketelaar weer aan werk. Dat is mooi. Goed die man de doggen. Het is net de wedstrijd van Femke Brouwer. Want ek haar tredersprong slaagt het net om over die 14 meter te komen. Let steen over de 15. Nee, dan zit het erop. Ja, Femke. Mooi sfeerbeeld. Zij even keurig had het er weer bijluid. Dat maar ik zou weer de organisatie wezen. Elke FK, het is weer dat in de puntjes van elkaar. Ik moet wij weer zitten, Frederik. Ja, ja. Niks is uit te volle. Perfect. Veel correct door de Olympische Spelen. Ja. Alles super geregeld. Sietse Ketelaar. Ja. 20 wie een hele mooie afstand voor Sietse. Wat is de min? Dit is de oren Sietse. Ja. Sietse Bokma. Ja, jongetje 33, we weten van Sietse, dat kent er echt mooi. Ja, 2 vingers in de neus en misschien overdreven, maar ja, 2 keer wie het. Ja, dat is net zo heel goed voor het zelfvertrouwen. We van natuurlijk die tweede sprong, we keerden net vol hoor. Dus ze stak ietsjes dichterbij en via dus hetzelfde dan. Waar weet, en dan komt Sietse al. Alles of niks voor Sietse, maar het wordt niks. Nee, het is toch. En toch weer een grote verrassing, hè? Ja. Want ik deze man hier normaal sprutsen in die top 5 zitten. En in de finale dus. Ik ben toch een beetje oud om die stok scherp stiet. Sietse Ketelaar, wat is dat dan? Is dat richting die Santje 58? Is dat richting die Santje 58? De onval in de wol, in het ja. Prachtig, die Sietse jongen. Het er dan net van niks die hele winter knoeteren traint. Zit er straks altijd mooi zit. En dat zal dan met name Wisse Broekstra en Timo van de Knaap bepalen. Zit er gewoon met de beste treien van Friesland. Maar goed, dat moet nog. Dat is net samen gewoon. Maar de latte leidt weer heen. Marije Rijtsma bij de Fralje. En ik die kunnen we terugkrossen. Ja. 14:39 met shirt dat zij vierde bloed. Ja. Maar de Fralje maakt het meer dan weer. Dat de categorie is waar het echt billenknijpen is. En centimeterwerk en kwalitatief. Een hele goede wedstrijd. Maar Sietse Bokma. Ja. Ik giet al hier prachtig, maar ik giet die stok krijgt net door de punt. En het moet bij de tweede sprong ik net. Dan denk ik, als dan wist als jongetje 23 springen moest, dan moet er net helemaal op scherp. Maar ja, ik zie ze straks spreekt dat er waarschijnlijk zei, ja maar ik ging hem net helemaal op scherp staan. En misschien tot de greten giet. Dat is wat hegen die springt zo is. Ik weet het al hier net. Hoe dan ik. Vierleppen is een ingewikkeld spultje, maar altijd al je slag het beste meisje, dan is het een fantastisch spultje. Nou, het opmerkelijk is met die weersprong van Sietse Bokma is dat de finalisten nog bekend zijn. Oh, ja. Want alle jongens die naar hem komen, zitten er al in. Nou, fantastisch.
Alleen het de Valkwaarder kan nog verhoren. Ja. Nou, Bronsma leidt voorlopig op 1 met 20 meter precies. En had dus een bonussprong om dat wat op te fleuren. Dat is wel een hele lekkere gedachte, hè, je dat weten. Maar die jongens die weten alle keer al, die nou komen, dat binnen nog fjouwer, ja, dat ze finalist binnen. Precies. En dat Arne Galema daar ook bij zit. En dat vind ik wel verrassend, dat dat nou al beslikken is. Ja, klopt. Nou ja, het jouwt ook gewoon dat de top fjouwer in ieder geval van het klassement, Frederik, Bouke, Rutger en Nart, dat doen gewoon nog wat ze dwammen. Ja, die zit volkeurig in de finale. Dus je kan ik praten van een droomfinale, de top fjouwer van het klassement. Mij Arne Galema. Mooi Arne Galema. Toch ik net de minste, de nummer 6. Nart Bronsma, wij zien treden voorrondersprong. En kan hij nog wat hekje om die 20 meter? Nee. Nee, zit weer in de buurt van dat ideale derde punt. Maar ja, dat laatste knikje. Dat zie je er net in. Timo van der Knaap. Die weet dat hij 18-12 springen maakt. Zijn PR leidt heger. Het zou dus kennen theoretisch, maar kan hij nog mee naar die finale? Timo van der Knaap. En nee, die komt te kwartje. Dit wordt een heger zandje, maar zeker geen 8. En dan is Timo van der Knaap, al het net via zijn eerste ier bij de junioren. De regerend jongenskampioen, nou nog. Maar die is dus in elk geval uitschakelen voor de juniorenfinale hier in Wezen. Femke Rispens. De nummer zoon in het klassement. Die Matno en die... Oei. Dit betekent dat we in elk geval weten dat Femke Rispens haar titel net prolongeren zal. Ze springen op 10 augustus bij de Friesland Cup in Driels. Nog een prachtig PR van 60 meter fjouwer en 30. En dan zie je van het helemaal goed met de vorm. Het wol net. Dit is dus typisch een geval van iemand die op het verkeerde moment piekt had. Ja, klopt. Het meest in titels zojuist. Ja. Goh. Ja, dit ben van die verrassingen, Frederik, die het elke keer weer komen. En dan ben ik derde finalisten bekend nou. Precies. Want Inger Haanstra en Sigrid Bokma, die maaien nog, maar die zitten al bij de top draaien. Dus, nee, Femke Rispens, 14-25 komt ze nog daar. Dat is net meer dan een 4e plak. En die is dus onttrond. Ja. Timo van der Knaap bij de junioren noteerde nog Santje 66. Wordt nou wel keurig 4e. Die zien debuut in de junioren. Maar die gaat dus net mee naar de finale. En daar kan alleen nog Wisse Broekstra nog wat verhoren om dat top 3 gebeuren bij de junioren. Ja, dit is met name natuurlijk, ja, ik voor de oorman natuurlijk, voor Michiel Sielstra en Germ Terpstra is dit natuurlijk spannend. Terwijl we eerst zeggen naar Rutger Haastra. Ja. Die kan verder. Die kan heel wat verder. En die is goed bezig. Die is heel goed bezig. Ja. En gaat nou toch rond die jongetje meter. Precies. Maar ja, dat hier er ook al. Ja, jongetje 84, ja, dat zal ietsjes minder wezen. Ik denk net dat hem verbeterd. Nee. Maar... Brengt dus bij de man van dit moment, Wisse Broekstra. Want ja, die had jongenstitels, die had juniorentitels en die staat nou boeten de top 3. Dus het is nou of nooit. Ja. Maar Wisse Broekstra, nou of nooit. Dat gaat er niet. Nee, oeh, en die gaat er 4 uit koers. En dan hebben we hier toch weer daar in de verrassing. Precies. Ja, en dan kent Sietse Ketelaar hem op, meidje, van de juniorenfinale. Is dat een verrassing? Dat is een verrassing. Goh. Wisse Broekstra. En wat doet Inger Haanstra in haar laatste voorrondersprong? Nee, ze verbetert haar net. Bloed, treden, maar die keurige 15 meter zandje. En kan haar tariëren op de finale van straks. Waarin ze in actie komt met Sigrid Bokma en met Hanneke Westert. Ja, dat bent toch een grote naam. Jij in de vrouwelijksfinale. Zeker. En daar kan alles nog een keer over de kap. Heerlijk bultwaar hier in Weesum. Lekker in een t-shirtje, kwartenbroekje op 10 smarren. Dit is hoe je een FK hebt willen. De win is eigenlijk net te vinden. En ja, voor een FK4 ben er haast geen mooiere omstandigheden te betekenen. Nee, het kan net beter.
De temperatuur, alles is perfect. Er was een frette vlag op. Ja. En die wappert echt net wel los. Nee. Dus dat is ik wel opmerkelijk. Nou, ja, Bouke de Haan. Nou, die is op nipperke in die finale gekomen met die Nieuwtje 33. Dat nota. Ik zou zeggen nota slaan, ik bedoel. Oh, wat kan die hem nou focussen? Die kent toch echt die 20 meter van Naart. Die maar natuurlijk. Het zou me verbazen dat de vierste afstand bloedt. Ja, daar moet er toch even. Nou even, maar daar kent er toch hoe heen zo stinken. Bouke de Jong. Hij gaat ervoor. Hij gaat ervoor. Nee. Hij komt in de buurt. Hij verbetert hem wel. Ja. Het wordt een hegen jongetje, dus hij zal opscoren waarschijnlijk naar... Ja, die jongetje 84 van Rutger wordt heel gevaarlijk. Ja. Maar wat merkelijk dat die 20 meter net verbrutsen wordt bij de senior. Het is een drompelwedse dan. Nou ja, een man die dat wel kent, ja, is op papier deze man. Hoewel zijn persoonlijk record heel lang stier op een hegen jongetje. Daar was hij ook Nederlands kampioen mee, het verleden jaar. Had hij inmiddels al 21 en een 21 achter zijn naam. Ja, het polstok ongriezelijk veer in het wetter. Dat is de eerste winst natuurlijk. En nou... Dit zit er beter. Dit zit er volle beter uit. Mensen, denk ik. Ja. En nou gaan we... Ja, maar nog steeds geen... Nee, want ik zei de eerste sprong van de mensen, dat neem ik waarom. Nee. Dat is geen 20 meter. Dat is het is volle verder dan jochentje 20. Maar hij het tenminste niet. Maar goed, ik denk dat we een fantastische finale nog krijgen. Want iedereen kan nog kampioen worden. Omdat er nou totaal net een afstand staat op dit stuit. Frederik Kramer moet natuurlijk nou. Ik krijg het idee dat ze het beste bewaren voor het lijst. Ja. En dat mij. Precies. Sigrid Bokma. Ja, weet al dat ze als nummer 1 naar de finale gaat. Ja, en zegt je 08, dan is het wel heel goed. Dus dit doet er eigenlijk net zo volle met haar. Nee. Win de finalisten bekend, Hendrik Murk? Ja, klopt. Sigrid Bokma met zegt je 08. Hanneke Wester met 50 en Inger Haastra met 50 meter zandje. Die mooie er straks strijden voor de Glazen Lepper, de wisselprijs bij de Frali. Bij de junioren kwam Michiel Sielstra tot 19 meter 69. Een legendarische afstand, want daar pakte Hannes Carrion de zilveren pols mee. Ja. 2006 weer dat. Bouke de Haan komt tot 1973. Bouke de Jong. Sorry. Ja. Dat komt door die Wanne op de tour. Ja, en mijn collega heet ook Bouke de Haan. Oh, sure. Dus die bloedt er verder mee. En Freek Kramer stiert 5e. Ja. En die kan hem nog even een mooi plakje verschaffen. Ja, maar nee. Wat gebeurt hier toch al jongens? Dit is toch onbegrijpelijk? Ja, het is wel heel apart. Hij gaat letterlijk met de hakken oer de sleet mee naar de finale. Ja. Wil zijn normaal sprutsen, maar speelsgemak die 20 meter bespeelt. Klopt. Dus die had nog even een meditatief momentje in de pauze om hem te herpakken. Want voor die finale hadden wij nog 1 sprong. Voordat wij even naar de pauze te gaan. Dat iedereen even bekomen kan. Even een drankje en versnapering nemen kan. En dan bouwen we op naar de climax van dit toernooi. De finale. Om de zilveren pols en de glazen lepster. Wat kan Germ Terpstra? Ja. Krijgen we dan nou de... Want die steert nog steeds tweede. Nee. Ik zit Germ, Mr. Stokfinaal. Jongen. En dan zie je maar dat niks vanzelfsprekend is. Dan kun je het hele seizoen alles winnen. Maar Joet is het FK en het is altijd oors op het FK. Oei. 2 misslagen en dan ook nog raar uitvallen. Ja, nee. Je zult verdorie nog een blessure brengen. Gelukkig valt dat mooi. Maar we krijgen bij de junioren en de senioren een fantastische finale. En de strijd om een zilveren pols, Frederik. Lijkt volledig riepen. Volledig riepen. We hebben eigenlijk nou... Ik kan wel 8 opnemen dit nog heel keer. Nou, in ieder geval zo kom ik op. De 5 senioren en Michiel en Germ. Met alles iets ketelaar denk ik net dat die 20 meter springen gaat. Jongen. Maar misschien Martijn Zuidersma bij die jongens. Je weet het. Ja, dan hebben we nou even de pauze. En kunnen we de tussenstand opmeidje. De Famkes gaan een prachtige wedstrijd houden. Maar op het voorlopig eerste plak. Sanne Boustra, 14-82. Daarachter Noah de Boer nog krek mij naar de finale. 13-50.
En Danielle Hielema van Griepsjerk, die wordt daar de nummer 3 met 13 meter 33. Bij de jongens, een uitblinkende Martijn Sudersma. Zijn eerste 18 en zijn eerste 9 meter sprong. 9 meter 10 is het kansrecord hier. Hij gaat als de verrassende nummer 1 naar de finale. Voor de topfavoriet Sietse Lefferts, die met 18-9. Tweede wordt voorlopig. En Brent Monsma, die oren oud-Fries kampioen. 18-0. Dit is een op papier topfinale om nou al van te smullen. En stiet daar achterop. Dan ben je gebakken, dan ben je de winnaar. Bij de junioren. Ja, de Michiel Zielstra dat hij in de finale ziet, daar gaan we wel op rekenen. 1969, nou prima, maar hij is verder als Germ Terpstra. Dat hebben we net toch. 1920, die gaat wel mee. En Sietse Ketelaar is hier de verrassing, want hij is de nummer 3 met 1872 en had alle kansen nog op meer. En dan bij de vrouwen, ja, Sigrid Bokma, zij stiert er weer. Zij pakt toch weer een 16 meter sprong. Is 4 de beste, onnota 16.08, de nummer 1 positie. Hanneke Wester verrast mij, in positieve zin. Meldt haar weer in die top. 15.57 bestuurt dat zij als nummer 2 meegaat naar de finale. En Inger Haanstra, 15.34, dat bestuurt dat die als nummer 3 meegaat in een gooi naar de glazen lepster. En dan de senioren. Het meest verrassende is dat de eerste afstand op nota nog maar correct 20 meter is. En die komt op naam van de veteraan in dit zeilschip. Naar Bronsma, heel knap, 20 meter. Arne Galema, die orenveteraan, 1992 op 2. Rutger Haanstra, debutant senior, 1984 op 3. Bouke de Jong. Doch nog mij, 1973, ken alle kanten nog uit. En Freek Kramer. Toch wel de favoriet misschien bij de senioren op het nipperke mei als nummer 5. Maar de finale komt nog en dat is het goede nieuws, want daar moet het beuren voor de zilveren pols. Ja, nou ja, en zo gaan we dus de standen opmaken en kunnen we eens kleermaatje voor die finale. Nou, allereerst wil ik even zitten, Hendrik Murk. Ik denk dat we heel terug zelf kennen, dat wordt een spannende finale, omdat alles nog ken. Je had in het commentaar heel duidelijk zijn. Ja, nee, maar zij is het. Luidt nog volledig hier. Er zijn sommige appers die nog kans maken op een zilveren pols, als het heel realistisch is. 20 meter van Naert is natuurlijk prachtig, maar daar is net een zilveren pols maar winnen normaal sprutsen. Dus ja, er gaat nog een spektakel komen in de finale. Ik ben ook christelijke benijd. En we hebben wel een droomfinale, hè, met de top 4 van de senioren. Top 12 van de junioren. Ja, ken het mooier. Hele grote verrassing. Net ziet ze Bokma eruit. Ja, en Wisse Broekstra eruit. Dat ben wel 2 hebben de junioren en de senioren. Ja, dat binnen de... Ja, dat is jammer natuurlijk. Aan de andere kant Arne Galema komt van Sietse Bokma. Ken ik van spektakels. Ik ben hartstikke blij mee. Ja, Sietse Ketelaar is natuurlijk de verrassing. Hè? Ik bedoel, laten we dat voorop stellen. Die Simitje kan hebben kapot. Sil in die finale normaal sprutsen van een PR gaan. Maar net meer hem echt mengen in de street om de juniorentitel, denk ik. Maar goed, hij houdt wel Wisse Broekstra eruit. En daarmee verknalt er was een feestje om samen te zeggen. Dit is even gewoon bij de kop pakken per categorie. Ja. Allereerst de Famkes. Ja, een beetje zouden we verwachten hier. Ja, op zich wel. Hoewel Noah de Boer natuurlijk 4 voet komen moest. En ik ben heel blij dat ze het in de tweede sprong nog oprijdt met 13,50 meter. Sanne Boustra doet het creërs met 14,82. Maar de kampioensprong heeft hij nou net pakken, denk ik. Nee, dat denk ik niet. En Danielle Hielema is verrassend. Is heel verrassend. Die zult zich net zo gauw mengen in dat geweld, denk ik. Nee, ik ga tussen Noah en Sanne. En dan ben ik heel blij dat Noah erbij zit. En ik hoop dat zij nooit terugbouwen kan. Want die trekt je 50 goed met 2 vingers in de neus. Dus dat hij nou de stok iets meer op scherp zet. Dan kunnen we een hele mooie strijd krijgen tussen Noah en Sanne. En dan moeten de Famkes een minuut vechten. Ja, gaan we even naar de jongens. Ja, Martijn Sudersma, misschien wel de verrassing. Ja, dat ging dacht ik Brent en Stefan ik net verwachten. Als je ziet ze. Ja, zit het maar. Ik bedoel, jongetje mee te zien. Daar kan natuurlijk die man makkelijk doorheen. Maar die stiet wel aardig scherp hier, Gerrit. Het is net even een oefensprongje. Dus ik ben heel benieuwd. Ja, Brent en Sietse zullen nog zwemmen. En ja, Martijn die zult denken, jongetje mee te zien. Doe maar jongens, ik wacht je wel.
Sinds de achternaam er even bij voor de mensen thuis die net zo tussen binnen in leven, dan dat is wat anders. Ja. Ja, maar dat is helder. Dus ik ga nog even richting de Fraalie. Dat is de enige van ik dan denk van mij en mijn Sigrid, van dat stiert nog wel heel scherp. 100% meer. 16.08 is wel echt, zei dit hier maar 3 keer hoe de 16 meter je hebt. Dat we een Sigrid, Inger Haastra en Femke Risp. Kijk. Ja, nou Femke zit er net bij. Ja, ze is nooit. Maar Hanneke Westert, 50, dat ik ben mooi. Nee, ik denk dat Sigrid wel heel goed zit met 16, wat is het, 16.08. Dus Femke Rispus, de kampioen van Vlienen hier, toch eruit. Ja. Toch wel een verrassing. Absoluut. Ik omdat ze in vorm is. Hè. Net zo, dat zou de laatste weekend gaat het wat minder. Ze is juist in bloedvorm. Dus ja, ik hoop maar. Sigrid kan in de finale helemaal vrij uitspringen. Dat zou ik wel eens wat moois op smitten kennen. Zeker, want die kan natuurlijk nog wel volle verder. Ik sta 16-8. Niet haar makkelijk al. Een hele sterke dame die het heel goed veel heb gekend. Dat komt ik wel wel. Dus ik ben benieuwd tegen het. Nou, gaan we naar die junioren. Nou ja, de eerste beide favorieten, Germ Terpstra en Michiel Zijlstra. Ja, dat binnen de mannen die ze hebben beide een keurig in de finale sprongen. Het is al lang net die en dat, denk ik. Nee, absoluut net. Ik zoals het begint nou. De strijd tussen Germ en Michiel. En dan ik de strijd met de zilveren pols, hè. Maar misschien is het voor die senioren wel lekker dat die man zat er ook bezig binnen van wie van u is het Fries juniorenkampioen. Dat de afstand er wat minder wordt. En dat de senioren misschien wel met de schrik vrijkomen de zilveren pols als dan nog een senior tag giet. En dat is ik het Fries kampioenschap voor jullie hebben. Want ja, 69. Het is voor Germ. Nou, ik had zijn, hè. In zijn klassement heeft er al een gemiddelde van 2066. Ja, makkelijk te beleven. Maar ja, het is ik weer een afstand. Dus zeg ik is in de laatste sprong. Het moet alleen wel even kloppen. Het moet wel even gebeuren. In de laatste sprong dacht ik, wat is dit nou? Ben dit zenuw en is dit een ongelukkige sprong? Wat is dit? Ja, ik denk te gretig. Dat is toch denkt, jochentje 69, wat is dat nou voor afstand? Dat kan ik als van zonder polstok springen. Dus dat was zo gretig in die polstok, waar Trost in één keer en ik helemaal kwijt best. Ja, dat is toch wat een FK mooi en ik mooi liever als Germ Terpstra docht. En dat maakt het ik zo mooi. Dus ik en Michiel Zijlstra kan natuurlijk nog volle verder. Dus ik ben heel benieuwd wat er nog gebeuren gaat. Ja, en dan gaan we naar die topklasse. Ja, ik zei al sinds de bok, maar net mij. Maar alles wat erin zit, kan kampioen worden. Zeker, absoluut. Als je Nat Bransma springt 20 meter in zijn eerste sprong, dan denk je, nou, dat bouwt Nat zelf ik nog wel uit. Uiteindelijk, ja, net één die er meer omheen is. Dat vind ik heel verrassend. Maar het was steeds heel spannend. Het is een saaie wedstrijd. Misschien kwalitatief zou het wel wat verder. Nou, dat moet ik in de finale. Maar ja, steeds een sprong die er nog in beeld ik just. Zit het er gewoon hartstikke mooi uit technisch. En ik hoop dat we er natuurlijk nog heeg in de 20 of zelfs richting 49 meter gaan. En dat ken ze al hier, hè. Frederik moet als eerste liepen. Ken ik een voordeel wijzen in deze finale, hè. Hij moet als eerste liepen omdat er als 5e plaats wordt. Stel dat hij nou begint in de eerste finale sprong, maar ik neem maar wat. 20-80. Nou, dan denk ik, Anne Rutger, Bouke toch. Anne Galema, Rutger Haastra, Bouke de Jong en Nat Bransma toch van Blikse Katers. Maar ik wil een beetje waarom denken, maar ik eerlijk zeggen, aan de 20 meter hier van Rutger Piersma. Want toen stond hij hetzelfde toch van, nou, dat kan haast nog meer. Maar toen, daar werd hij wel kampioen bij. Dat weer 2020, dat heeft ook gelijk hoor. Ja, 20 meter, ja, het kan ik genoeg wijzen, maar het zou me verbazen. En dat zou ik jammer wijzen. Ja, mooi van Nart, maar jammer wijzen voor de wedstrijd. En Nart mooi zelf van mij, ik 21 naar wat springen, hè. Geen enkel probleem, graag zelfs. Dus ja, de strijd moet er nou echt losbarsten als je een hevig ziet. Conclusie is, behalve dan de vrouwelijksklasse kennen we eigenlijk nog in alle klassen een redelijke alle kanten uit. En ja, in de vrouwelijksklasse kennen natuurlijk ook nog bijzonder gebeuren. Maar des hier het scherp. Ja. De rest, zoals je zegt, daar moet in de finale nog wel wat bij kennen. Ja, ik hoop, Gerrit, als het helemaal gericht krijgt, dat in alle andere categorieën de winnende afstand nog makkelijker worden moet. En de meesten die niet in de finale zitten, die zijn direct daar in staat, meer dan. En bij de vrouwen, nou, wie weet misschien dat Inger of Hanneke het was een geweldige verrassing voor in gitaar. Ik merk onnaturage en ontwaar leidt het net, hè? Ken het beter. Fantastisch. Soort meisje, mooi sfeerke, geen wien, lekker temperatuur. Ja, ik kan me net mooier voorstellen, Gerrit. En dat just ik gewoon, ja, alles wat er. Ja, nou wel, ik zou nog even een Frederik. Ja. Ik beter niet gewoon even lekker huppelt en gewoon blij is. Blij is dat er erbij is, denk ik. Dus met de beste 5. Wij zullen dadelijk zien bij Tierentank. En ik hoop dat we naar de finale zitten en dat uw hoop en voorspelling uitkomen is. Net wat hoop ik, hè? Dat begin ervoor.
Dank u wel. Hendrik Murk die gaat weer om naar zijn commentaarpositie. En dan zit ik even om bij hinder te zien. Als we hier de voorzitter van de vierjaarvereniging hier in Weensum. Die zegt, ah ja, die staat hier. Ja, kom erbij, zou ik zeggen. Stel jezelf nog even voor, Jolle Jelle. Ja, ik ben Jolle Jelle de Vries, voorzitter van de stichting Vierlap Accommodatie hier in Weensum. Voor het eerst voorzitter dit hier. Ja. Hoe ben je dat zo winnen? Nou, mijn dochter die Vierlap hier, Berbe de Vries. Maar nou, het verder waarom geen in de tijd. Ik heb ooit in het Heidenskip Vierlapt. En ja, heel in het verleden win de scores bij mijn paken Beppe. Dus ik ben ermee opgegroeid. Mijn herinner ik je net zoveel dat je persoonlijk record kent. Hoe wie je dat? Nou, dat we op een wetterlijn ongeveer. Toen we nog net zachte raners weer een meter zo'n 90. Dan gaan wij even naar de wedstrijd van Joert. Allereerst als organisator. Omstandigheden fantastisch, denk ik, hè? Ja, het is geweldig, Joert. Het kan haast niet beter. Mooi waar, strak blauwe loft, geen wind. Bult vol met het publiek. We zijn super tevreden. Binnen meer het gevoel ga ik wel een beetje. Ze steen ik nou wat aan de kant die wij op de camera vaak net zien kennen. Er is best wel een groot publiek, heb ik het idee. Ja, ik denk dat er ongeveer lekker vol binnen als vorig jaar. Hier wat online verkoop, daar meten we het vaak wat doen. Toen dachten we dat we iets minder als vorig jaar. Maar ook de bultje, ja, geweldig, hele soort mensen. Wat vind je van de wedstrijd om nota? Ja, heel mooi, spannend. Het bouwt al heel mooi op. Ja, er is nog niks beslist. Dus ik zie uit naar de finale. Ja, want wij hier krijgen met Hendrik Murk hoor. Van ja, we verwachten je dat nou wel een beetje. Het is dat nooit een mooie opbouwde wedstrijd, maar je wil heel graag dat er in de finale er nog even wat mensen nog in de knallen. Ja, dat hoop ik. Ik hoop echt nou dat er een sprong komt. Maakt niet uit waar de meeste knallen hier op een bank stinken in. En ja, het zit erin. Er ben al een soort sprong, weet ik denk het komt. Maar nog krijg ik net. Maar ja, wie weet. Jullie, ik zou zeggen, een hele fijne middag en die hier even komen wonen. Dankjewel, graag gedaan. Ja, de nieuwe voorzitter van Weensum hier. Die natuurlijk bij de omstandigheden short. Daar zat wij hier al hier prachtig short het Ruud. Het kan eigenlijk net beter, ideale omstandigheden. De Leppers rieden haren ta. Ik zit even op het terrein in. Dus je al wel mij de voorstelling beginnen kennen. Maar dat liep het mij nog net. Dus vreeg nog even waarom naar die. Dat het dergelijk betekent aan kennen dat de voorstelling beginnen kan van de Leppers. Dank u wel, Gerrit. Geen Frederik, maar Hendrik zelf even, want Frederik die heeft even een lichte sanitaire stop. Ja, die denken dat ken dan even. En dus om mij de heer om het nou een beetje vol te praten, denk ik. Nou ja, dan hebben we dan maar even proberen. We hebben hier een lang speaker geweest op het Fries Leppersboen, dus moesten we een soort praten. Dus het komt best goed. Nou, we hebben al even in uw hand wat voor favorieten er al hier binnen. Ik kwam nog even een oude Vierlap-legende in de naam van Pieter Bult. Of in de vorm van Pieter Bult. En die zei, let op Hendrik, Michiel Zijlstra. Die giet er uit met de zilveren pols van Trog. Ken kon alles wat jij zegt, Pieter. En Pieter kent Michiel een beetje, want die is zelf ik bestuurslid van de Vierlap-vereniging Driels. En lid Michiel Zijlstra, en ook krijgt ik een lid van wezen. Nou ja, we moeten dat natuurlijk afwachten dat het gebeuren gaat. Dat Pieter Bult een oud-Lepper, geen oud-Fries kampioen. Het alles wel wat er te winnen voelt, maar nooit Fries kampioen. Ik zag hem soms geen, maar die voorspelde dat dus. En verder zeggen wij op dit stuitje hier op televisie dat de mensen vooral genieten. Genieten met de hoofdletter G. Het waar, we zijn krijgt al, het kan het beter. Iedereen neemt even een hapje, een drankje. Even, zoals mijn collega Frederik, een sanitaire stop. En dan hopen we straks dat we natuurlijk hier losbarsten kennen met de finales. Nadat Johannes Haastra, de speaker van het Fries Leppersboen, en dat doet er al heel erg lang. Ik geloof al 26 jaar zit hij altijd in die commentaarbus, een prestatie op zich. En dan moet hij de Leppers hier voor even voorstellen. En wat ik begrepen heb, Frederik, gaat dat op een iets andere manier dan ons, hè? Ja, we hier in het verliezen en dat weer voor de meesten die hier zitten natuurlijk wel mooi. Hier maken Johannes van alle finalisten even een persoonlijk verhaaltje. En dan staan ze op een regen op een batten. Ja. En dan kon het neutrale publiek even wat meer in de kunde komen. Maar het nadeel van dat systeem weer, dat wordt vrij lang. Precies. En die Leppers die willen eigenlijk verder natuurlijk. Hè? Ja. Die willen de finale in. Ja, die moet net al lang stilstaan. Dus die gaan vregen vanuit... Voor de finale. En straks zullen we weer rond. Nou, wij gaan nu naar de presentatie zaterdag dit hier.
De leppers worden verzocht alle keer achter op skans te verzamelen. En Johannes Haanstra zal ze alle keer even aan jou voorstellen. En voordat we dat doen, gaan we de finalisten voorstellen. En deze keer doen we dat op een andere manier. Wat je eigenlijk net van u wend binnen. Maar deze keer gaan we op een andere manier de kandidaten, de finalisten gaan we voorstellen. We roepen ze één voor één op. Ze zullen dan inderdaad op het ledscherm projecteerd worden, in close-up gebracht worden. Terug Omroep Friesland. En daarna gaat de finale los. En nou, dan gaan we wat mij betreft daarmee van start. Omroep Friesland is er klaar voor, wij zijn er klaar voor. En Jim kunnen juichen voor, Jim kandidaat, Jim finale, wij Jim hier voor komen. We starten bij de Famkes. Daar is de eerste finaliste, Danielle Hielema. Kom maar naar voren. Daar is ze. Zij treden in de wedstrijd. Zet een persoonlijk record van 3:75. En waar wit wordt zij je verrassend kampioen. De tweede finalist vorig jaar werd zij treden op het FK Noah de Boer. Daar komt ze aan. Zij, dit hier, ik heel goed, een persoonlijk record van 15:43. Giet zij de regerend Fries kampioenen, giet zij die verslaan. Want daar komt ze aan, regerend Fries kampioen, ook als beste Sanne Boustra. Zij giet onder leiding met 4:82 en pakt zij het joert weer opnieuw. Daar achteraan de vrouwelijke finalistes. Want in 2021 werd zij al Fries kampioen bij de Famkes. Daar komt ze aan, Inger Haastra. En pakt zij het joert ik, want ze stiet er al heel goed voor. Van zelfs maar 15:34. En ik heel verrassend, Hanneke Wester, daar komt ze aan. Fries kampioen bij de Famkes in 2022. En nou, hier in de finale, heel verrassend, maar 15:57. Maar 2 keer wie de Friese titel al voor de klassementsleidster Sigrid Bokma. Zij giet aan de leiding, maar zegt je 08. We gaan naar de middelste scores bij de jongens. Daar, hij werd in 2022 al Fries kampioen bij de jongens. Brent Monsma. Vorig jaar waard hij tweede, maar dit jaar met zijn seizoen worden. Pakt hij straks hier de leiding oer. Sietse Leffers, maar een persoonlijk record dit hier van 20:48. Maar heel verrassend stiet hij nou aan de leiding. Maar Jontje meet het zien een persoonlijk record. Pakt hij hier de titel. Martijn Sudesma. Daar achteraan de junioren. En bij de junioren, heel verrassend, hij stiet het redden. Hij bouwt zijn serie op. Het gaat straks nog volle verder. Sietse Leffers. Sietse Leffers? Sietse Ketelaar. Oh, Sietse. Die moment, sorry. Sietse Ketelaar, natuurlijk. Krijg straks een bier van. En vorig jaar werd hij Fries kampioen bij de junioren. Pakt hij het nou ik. Hij stiet nou tweede. Gerb Terpstra. En pakt hij dan ik de zilveren pols. We wachten het nou. Of giet hij eer naar degene die nou boven ons stiet. Daar komt er aan. Michiel Sielstra. Pakt hij dan misschien de zilveren pols en de overwinning. Michiel. Geven wij de senioren. De klassementsleider, hij stiet erbij als 5e in de finale. Hij won nog nooit een Friese titel, maar het moet Joe toch eens een keer omgaan. Geef een applaus, Frederik Kramer. In 2020 in het corona-jaar wist hij al heel erg te verrassen. En sindsdien jaart hij bij de top. Hier als 4e in de finale, Bouke de Jong. Maar 9:73. En hij stiet er weer tussen. Hij miste de NWM-finale, maar nu stiet hij erbij. Hij wist al 3 keer een Friese titel te pakken. En misschien nu bij de senioren, Rutger Haastra. Ja, een pech hier weer voor hem. Maar toch stiet hij er heel goed in de finale. Wist al 3 keer een Friese titel bij de senioren te pakken. Misschien Joetje vierde, One Galema. En ik disse. Toch ik weer heel verrassend stiet er weer tussen. Hij wist al 4 keer een Friese titel te pakken. Pakt hij ooit zijn 5e. Hierin, hij gaat onder leiding 20 meter naar Bronsma. Nou,
Dat is nu het voorstel van de finalist. En dan gaan we terug naar de finale. Het zonnemerk is feest, dat luidt er mooi bij. En dan, als alle finalisten al vaststelt binnen, meidje wie is op voor de climax van deze 68e editie van het Fries kampioenschap Vierliep en Jerry Meesem. Het is op voorhand nieuwsgierig en dat had er vooral mee te krijgen dat er eigenlijk de absolute topafstand nog net noteerd binnen. En dus dat er een heel soort mogelijk is, denk ik. Hè? Ja, nee, dat maakt het inderdaad heel bijzonder. En ja, ik zie onder omstandigheden. Je verwacht je juist de recordafstand. Nou ja, dat materiaal hebben we er ik voor. Met materiaal bedoel ik dan ik de meesken. Dus ik ben eigenlijk wel heel benieuwd wat er gebeuren gaat. Want ze is er nou alle remmen los. Het is altijd een zenuwachtig speeltje om in die finale te komen. Want dan moet het gebeuren. Maar nu is aan Brent Monsma als eerste die de polstok plaatst bij de jongens. Ja, die weet toch ik, die jongetje weet het zien van Martijn Zuidersma. Het is net makkelijk, maar het is wel te beleven. En dat zal een Sietse Leffens ik denken. Nou, wat te denken van deze man. Frederik Kramer, jongetje 33 in de voorrondes. Hij moet op de 20 meter vanuit Bronsma. Ja. We gaan er toch echt vanuit dat we een hele hege 20 meter nodig hebben voor de zilveren pols. Eigenlijk stiekem hopen we natuurlijk op een 21 meter notering. En ik heb gekregen bij Gerrit zijn, het kan ik een iets voordeeltje wezen voor Frederik. Hè, dat er nou een 21 meter notering maakt. Ja, dan juist wel een tikje. Dan juist ze een dreun en misschien wel een knock-out. Maar ja, dat is natuurlijk een beetje de vraag. Gaat hij dat lukken of gaat hij dat net lukken? Je wilt het al heel graag. Het moet er alleen maar even gebeuren. Nou hoop ik dat ze de gelegenheid ongrijpen hier in de finale om even keurig om beurten te letten. En ik ben benieuwd of Brent Monsma of Frederik Kramer als eerste gaat. Ze hebben beide de pols al set. En dan moeten we even afwachten wat het voor. Ik geloof dat er op Siedesjoen wordt. Ik denk dat Frederik Kramer eerste wordt. Dat is namelijk wel logisch, want op de oorlogskomers met de size springen. En zo handiger werd Brent het weer. Precies, maar goed. Dat is inderdaad als het size. Er kan nog een iets verbeterslagje in maken worden. Want we hebben straks dat de seniorenkampioen als eerste bekend is. Zit Cyrus kreeg voor Brent Monsma maar dat kennen die jongetjes te zien. Maar die had ooit maar één keer verder geweest, hè? Met die jongetjes aan het rijden. De hartstikke lieke jongen. En dat wie verleden die. Dat is natuurlijk een bloemen eind. Dus wat kan Brent Monsma hier in Weesum? Nou, hij noteert een hele aardige sprong, maar het is geen jongetje te zien. Nee. En dus had Brent Monsma nog één finale sprong over. Nauwkeurig. Frederik Kramer. Ja, zet het hele finale gebeuren hier op een kop, zou ik zeggen. Verdorie, 20-0-0 als eerste afstand. Daar komt hij net voor. Dat had ik echt net verwachten. Nee. En hij kan dat verpletteren. Nou, we gaan helaas toch 12 tegelijk. Frederik Kramer, die helpt het net. En in de vierde zeggen we Daniel Hielema, die gaat te wetter. Ja, jouw minder knap van de lamp, maar ik let ze om de beurten springen. Ja. De finale is dus los. En de enige die aan de andere kant kwam, wie Brent Monsma. En die noteerde, had ik het koersje op precies 18 meter. Nou ja, dat is een dikke meter. Ja, precies 18 meter. Een dikke meter te kwart voor de leidende afstand. Beginnen we terug. Met Noah de Boer bij de Famke straks. Sietse Lefferts op de middelste batten bij de jongens. En op de voorste batten Bouke de Jong bij de senioren. Sietse Lefferts, die weet hoe het werkt. Die zet het spul klaar, die komt dadelijk als eerste. Ja, dat is een man die jongetjes zien dit hier al zo vaak sprong had dat ik het net eens meer heugen ken. Nee. Maar komt het er iemand uit? Ja, en wat dat de spanning mooi hem, dat is nog tot de vraag. Het is zijn laatste hier bij de jongens. Ja, dan moet het nou weer gebeuren. Vliegen hier tweede. Ja. Toen we er echt het hele hier eigenlijk de beste. Behalve op het FK en het NK en de NRM. Je ziet, ze springt dit hier een Fries klassementsrecord. Als jonkje zijnde. Van 131 meter 34. Dat is een gemiddelde van 18 meter 76. Dat kan zelfs nog een Nederlands record worden. Klopt. Bij Joerterby en Orenwiek en Waasje en zaterdag in Burgen. Maar het gaat even om Joert. Juist. En Joert maakt Sietse Lefferts gewoon hoe die jongetje zien. En dat ken hij. Ja, maar kende het nou? Maar ik bij Sietse moet dan alles wel kloppen. Ja. En, dus het is een lastige afstand.
Hij had het in de bouten, ja. Maar de concentratie, de ontspanning er ik nog wel zat te zien. Eerste finale sprong van Sietse Lefferts. En kan hij voor de wedstrijd op een kop zetten? Sietse Lefferts. Nee, want hij gaat uit koers. En dan wordt het druk ineens een heel stuk heger. Ja. Ja, dan zit dan Martijn Seudersma dat er die eerste ronde onleefd heeft. Het is zo, ik wil denken, dit scheelt toch net? Wij gaan naar de famkes, want Bouke de Jong houdt keurig even pauze. En dat brengt ons bij Noah de Boer. Die krijgt even alle omtinken die ze verzinnen. Noah de Boer. Oei, en die slipt het echt uit. Jongen. Ja. Is dit finale vrees? Wat is dit? Ja, zit het maar. Ze had natuurlijk de eerste 2 sprongen met de insprong zitten klooien. Dat het totaal net woe. En toen bij die tweede sprong genoeg voor finale, trekje 50. Ja, jammer. Bouke de Jong. Ja, dat is echt iemand die geregeld dik over die 20 meter. Hè? 2080, 2084, 2090. Ja, dat kan er iemand beroepen. Ja, hij kwam zijn krek toen er natuurlijk te snel overging. Maar Jochetje 73 al aardig dicht in de buurt van die 20 meter. Dus het zo voor de wedstrijd, we hebben even nodig. Een dikke 20 meter notering. Even de boel op een kop zetten. Bouke de Jong. Eerste finale sprong en de pols stiert goed. Maar hij keert de verkeerde kant uit. Ja, zonde. Vol dreiging, daar keert niks aan. Maar ja, daar heb je thuis niks aan. Dat je naar de televisie zit en zou je denken van ja, maar ja, ze hebben daar in het wetter. En dat is ik zo. Dat is ik veel hebben. Goed, al deze man die in de finale zitten, die weten jongens, dit is mijn kans, je het wol. Dat het sabloed dat nou is. Nou, dit is op dit moment de verrassing van dit FK. Martijn Seudersma. Hij kwam hier met een persoonlijk record van Santje 92. Daar maken er 18 tredje van in de voorronde. En daar klapte er doorheen met jongetje het zien. Skansrecord serveren ze nog nooit sprong in de jongensgroep. En hij stiert er niet bovenaan. En zo samen zijn eerste Friese titel. Ja, hij had die 2 titels won op 24 mei. En op 29 juni. Heel betiet. Ja. Dus, en hij zit lekker in de wedstrijd. Dit is wel mooi, hè? Ja. Nou ja, hij maakt er weinig keer zijn sprong van. Ik bedoel, hij is denk ik met heel orde ding bezig. Ja. Net van ik met zelf eerder een jochentje te zien. Dat wordt er wel. Maar je wordt al 2 keer zijn PR verscherpt. Die is bezig, maar de rest maar net om je heen gaat. Martijn Seudersma van Kolmerpont zocht dat die 90 meter zien nu de voorronde van hem nog steeds 4 uit de eerste is bij de jongens. Ja. En hij moet nog 1 rondje aanwachten. Als het genoeg is voor zijn eerste Friese titel. Nou, Sanne Boustra. Bij de famkes. Wat kent Sanne Boustra? Die zit weer noffelijk in de stok. Komt krek net aan het balsje. Dat balsje leidt op haar eigen afstand. Juist. 1482. Ja. Ja, die had ik zo dat de concurrentie eigenlijk tot nota absoluut geen potten brengt. Nee. Dus echt voor haar geldt nog 1 rondje. Precies. Nou, Rutger Haastra dan. Hetzelfde verhaal als met Bouke de Jong natuurlijk. Zo dat bij jou staan. Ja, ik zou zeggen, toe maar. Ja, als junior sprong er al over de 20 en hele meter. Daar was het Nederlands kampioenschap 2 mei achter. Dat hier Overbeek. Dat was een Fries junior record. Toen. Klopt. Ja. Dat is maar 2 lien. Dus, maar het liep het wel, als de drompel leeg is, dat het springen net wel. Nee, dan... Maar waar zat je? Oei. Een beetje een dribbeltje. Ja, ik kwam net lekker in. kwam net lekker uit. En nou, alweer een streektrol. Een mogelijke optie om die 20 meter te verbreken. Ja, het is de enige die dat echt leuk vindt, is Naad Broersma. Dat kijk je hem op een briefje aan. Die denkt prima. Het wordt vreemder en vreemder. Nou, zit ze Ketelaar, ja. Finale bij de junioren, dit begon. Die had al een persoonlijk record, hoor. Ja, een jongetje 15 als PR ziet ze wel denken. Ze is nooit. Het zo wat wijs dat hij er wat druk op zet. En richting de jongetje 69. Weer te springen. Het is natuurlijk Jood al fantastisch dier met zijn 18 meter tolf. Maar wat zit er nog meer in Versitje? Voorin is prima. Het een goed beet. Oei. Hij is je voet net lekker bij de stok. Slipt ik voort. Zo is het een matige finale tot op dit stuit. Ja, wel een compliment aan de leppers, want die springen ook keurig om beurten. Ja. Het kent dus wel. En ze doen net alleen nog hunzelf, maar ik, u en Jo als Jogger een groot plezier. Dus hou dit vol en nou nog 4 prestaties. Ja, toen ging omheen.
De lol is er wel in het publiek. Maar de spanning groeit. Ja. En deze Inger Haastra, ja, die had ook een persoonlijk record van 16.06 gehad. Ja. Dat is maar 12 centimeter minder als de eerste sprong ontnota. Precies. Dus waarom zou het net kennen? Nee. Zij had een heel sterk seizoen ontnota. Had heel veel lang die Friese trui aan. Maar ja, in deze sprong slag het net. Nee, we hebben een crisissprong, maar net 4 genoeg. Dat is duidelijk lang net 4 genoeg. Pretje jullie het Heidenskip, toen sprong ze dus 16.06. Ja. Kind dus wel. Dat moet er nog wel even uitkomen. Brengt u bij een oudgediende. Anne Galema. Ja. 3 keer al pakte hij de Friese titel. 2 keer op Riegen, toen ging er even tussenuit voor emigratie naar Nieuw-Zeeland. Maar kwam waarom, 2 lijn. En leefde toen op zijn oudere dag in feite al een persoonlijk record van 21-43. Dat is nog altijd zijn PR, maar dat leefde er hier op het FK. Dus dit jouwt aan hoe deze man de wedstrijden onvleert. Dit is speciaal en als het speciale wedstrijden binnen is Anne Galema vaak echt speciaal. Wat zou die jood nog kennen, tekst? Ja. 50 meter, dat zit er toch zeker in. Ik bedoel... Dat zou je toch zeggen. Eerste finale sprong van Anne Galema. Ja. En hij had hem net helemaal te pakken. En maar te hut. Precies. Beetje te wild, te hut. Beetje te legerien. Ja. En dan bedoelt er echt van hem nog maar één sprong hoor. Ja. De spanning bouwt op, maar wel op een aparte manier. Nou, het zou wel denken. Ik ben ooit Fries kampioen. Maar een fantastisch Fries seniorenrecord. Maar deze man... Ja. Ken daar wel eens even een keer wat olie op het vuur smitten. Want we zijn er rond dat de junioren, de senioren dus even op kiedelen. Even kiedelen, ja. Dat is even... Eén goede sprong had er nodig. Eén goede sprong had er nodig. En hoe ligt dit? Nee, dit gaat met de hut. Ja, dit gaat met de hut. Oh, die had ik nog maar niet gesprong. Het is net te veel meer, jongens. Ja. Dit is onnota wel een van de meest bizarre finales die ik in al dat is misschien wel het goede woord. Ik bedoel, het publiek zit daar ik wat verveeld, wil ik net zeggen. Maar die had ik zoiets van, kom maar jongens, wij zitten er klaar voor. Iedereen kent het en iedereen doet het. Nee. Nou, Hanneke Wester, ja, die doet in feite wel wat ze kent. Want die springt haar beste wedstrijd ontnota van dit seizoen. Stiert er mij op zilver hier op dit FK. En waar weet wat er nog in zit. Ja. Eerste finale van Hanneke Wester. En die zit weer knap in de stok. En ja, werkt weer een keurige sprong hoor. Precies, met een meter erbij. Dus dat is dan nog een heel groot verschil. Maar goed. Technisch ziet het er inderdaad goed uit. Ja, de stok met straks verder, dan maar even alles of niks. En die kan in elk geval persoonlijk zeggen dat ze haar piekmoment op het goede moment had. Precies. Dat is ze, maar dat is, ze had Joert in niet beter is, dat nota. Ja. Ja, en naar het Bronsma hopelijk lit hij het dan samen met Jen. Nou ja, een beetje de dark horse in dit gemeente. Daar waren een jaren. Ze hem eigenlijk amper meer op het heeste scafotje. Zo nou en dan is een dijpriske, dit hij ook 2 keer. Precies. Maar ja, die laatste keer, dat weer wel in Drils. Ja, maar een mooie afstand, hè? 2066. En 2066. En dat ben toch knappe afstand. 100%. Dus ja. En al 3 keer winnen van de Zilveren Pols. We staan zo dus 2016, 2019 en 2021. En ik als junior... Hij deed het om het waar hier. In 2010 alles een Friese titel, een juniorentitel. Dan ik nog een keer juniorenkampioen in 2009 en 2010 van Nederland. En in 2014 wie hij ik de beste senior van Nederland. Ja, de CV markeerde net hoor. Dus het is wel een man die wit te pieken op de kampioenschappen. Ken het verder van Naat Brandsma. Nou, net in deze sprong. Nee, hij komt net op de punt. Jongen. Nou. En dan is er ontnota niks verloren. De enige die de finale nog een beetje verloren kennen, dat binnen Miguel Zielstra en Sigrid Bokma. Maar ja, die staan beide al op in. Precies. Miguel Zielstra. Klap over die 20 meter. Miguel Zielstra. Nee, hij echt net. Nee, doet ik op een jochentje is 60. Ja, het is net verkeerd. Zeker net. Goh. Maar ja, zo zie je maar weer. Hè. We hebben zulke hege verwachtingen en de wedstrijd is natuurlijk dan het houddoel. Maar het spektakel ligt wel lang op een wachtje. Bij de junioren en de senioren.
Ja, deze vrouw voldoet zeker om de verwachtingen, want die presteert keurig met een 16 meter sprong. Zeker. En doet het weggoed, ja. Ah, gretig. Ja, die gaat verder. Die versterkt haar leidende positie en toont aan dat het geen tafel is dat zij op dit moment in die Friese leiderstrui springt. Die veroveren ze in de laatste wedstrijd. En waar springt ze over de 16 meter? Ja, beste seizoenprestatie, dus 16:34 van Femke Rispers. Nou, ik denk dat dit verder is. De 16:34, want dat Lientje jarig goed luidt op 16 meter. Dan hebben we de eerste finale ronde gewoon en alle kandidaten. Maar je nou nog één keer. Ja. Ik ken het haast net hoor, maar nee. Ja, 16 meter 42. Dat is een hele beste afstand van Sigrid Bokma. Nou, jouw tijd aan het start zijn dat we los kennen, want ja, dan hebben we het hopen. Als ze nou net lekker binnen, dan hoeft het niet meer. Nee, dit is een hele nette afstand. Ja. Wat die ingraveerd wordt in de glazen lepster, dan is dat dikke prima. Ja, chapeau voor Sigrid Bokma. 16:08 en nu 16:42. IJzersterre kampioenschap bij de vrouwen. Zie het voorspeld, het wordt spannend en het wordt goed. En dat is het. Nog een Friese trui. Spannend wel, goed net. En deze Friese trui is van Freya Kramer. Ja, die Friese trui die krijg je net samen. Dan maak je gemiddeld door het hele seizoen heel de beste wijze. En dat is hij, maar je wordt nog net. Nee. En hij zil die afstand onzien. Jongens. Ja. Je begint met een wedstrijd, maar je eindigt weer net mee. Dat vandaag net 91. Ze slaan hun alle voor de kop door de finalist. Dat het bij 20 meter bloed. Zo van, ja. Maar goed. Maar dat doet wel wat met de spanning. Ja, nee, dat is het mooie. Iedereen weet nog. En hij is nog nooit Fries kampioen geweest. Wel Nederlands, maar geen Fries. Nee. En hij zegt velen, als het ooit koer, dan is het Joert. Beste seizoenprestatie, 21 meter, 39. Freya Kramer. Ja. Nou dan, Freya Kramer. Oeh, en die shot die pols draaien. Gossie. Oh, dan is de eerste dame in de verrassing. Of, of de volgende dame in de verrassing, maar kan ik zeggen. Alweer een feit. Ja. En dan leidt jullie een jong wekker, denk ik. De klant Brent Bonsma, die de jongens. Ik zie de laatste kans, Brent Bonsma bij de jongens. Zo, Brent Bonsma bij de jongens. Oh, en die komt in de buurt van die 90 meter. Ik weet het net, Frederik, ik weet het net. Dat het baltje goed leidt. Het gele baltje dan. Oh, het is gele bal. Ja, dan is hij verder. Ja, hij is verder. Hij had hem. Hij jeugt ik overtuigend. Want dat is de junioren en de... Ik ben je meer warm, hij die hele bal. Goh, die Brent Bonsma, wat piekt die dan op het YouTube? Eerst jongen even Daniel helemaal. Op naar de 1482. Nee. Nou, dan wil ik heel graag Brent Bonsma nog een keer zien. 90 meter 60 voor Brent Bonsma. Nee, persoonlijk record. En 44 nou ik op een FK voor jongens. Ja, en een PR op het goede moment. Wat een wedstrijd lezen die jongens daar op een matten. Ja, fantastisch. Maar wat knap. Nee, die blessure, dat stikkende ankel. Letter instroomt. Promoveert via de tweede klasse. En pieken in wezen is die laatste hier met 60. Ja. Jongen, nou is iets levens te zeggen in dit ontwerpmat. Zeker, en dat vind ik zeggen, hè, dat het FK-record van 2020 van Wisse Broekstraat 1828 laai. Ja. En nou dus een joggetje 60, dan is dat een enorme kwaliteits. Die jongens meisje toch volledig weer. Ja, nee, klopt. En dan komen we nog 12. Ja. Laten we dat vergeten. Ziet ze levens met ik nog. En Martijn Sudersma. Ja, geweldig. Wij zijn eerst bij de senioren. Hij zit maar 40 centimeter onder de beste senior. Dat bedoel ik. Ja, dat ga goed binnen jongens dit hier. Nou Bouke. Goh. Jongen. Hij zult zijn eigen nek net lopen. Nee. Maar ja, Freya Kramer, als hij in een stok just, er zit wel 3 in. Ik bedoel, als die stok even mooi werkt, dan is het 29 heel. Maar ja. Ongelooflijk. Jongetje 60 bij de jongens. Absurd. Nou Bouke. Het is nu of nooit. Bouke de Jong. Eén keer jocht oer en dan best er oer in. Hè. Maar hij kent net jocht. Hij kent net jocht. Dan hebben we de 4e en de 41ste senior die eruit lezen. Ja.
En dit is de eerste jongen van dit seizoen. En de beste. 4 wordt de beste. Sietse Lefferts. Eén keer en die komt er net. Och. Onvoorstelbaar. Ja, wat stil die de smoor in had. Ja, die moet je even net inkomen op dit tijd. En dat is logisch. 4 waren de beste voor dit hele seizoen. Ja. Dik naar persoonlijk record. En vorig seizoen ik al. En ik toen geen Friese titel. Toen won hij heel verrassend naar Timo van der Knaap. En toen waren hij nog tweede. En toen dacht hij van, nou, volgend jaar ben ik nou jongen. Ja, dit is... En nou is hij die treden. Die is net gezellig, jongen. En dat snappen we volledig. Goh. Ja, Nou de boer, wat doet die dan nog? Nee, werd verkeerd erin. Werd te leeg. En dan is derde Famkeskampioene bekend. Sanne Boustra in de Friese trui. Prolongeert haar titel. En schreeuwt echt historie, want Sanne Boustra is de eerste met 2 Friese Famkestitels. Dat weet ze nou al. Alleen nog de afstand, die kan nog verhoren. Maar een monsterachtige prestatie, hè? Jongen. Is dit een apart FK-kampioenschap? Ja. Ja, lekker, Sanne Boustra. Voor mij is nog een keer springen. Maar du bent al Fries kampioen. Prolongeert de titel. En wat kan Rutger Haanstra? Ja, we heen straks door hem maar op, maar dit in alle categorieën de titels had. Hij is jongenskampioen, hij is juniorenkampioen. Hij is zo bij een goede sprong. Ja. In dat illustere zelfskip komen kennen. Klopt, jongenskampioen in 2019 en juniorenkampioen in 2020 en 2021. Ja, als dat dan nou al dorst, dus eerst die senior. Maar ja, waarom net? Want die bal, dat baltje op 20 meter loopt. Allerlaatste finale sprong van Rutger Haanstra. En die mag ik werken. En dan weet je al van dit wordt hem net. Ik hij een fusie in Zandberg. Wat verdorie. Wat gebeurt je, jongens? Ja, het is net een film in het worden. Goed al aan de galen, maar op goed al, met alle respect, 34 hier naar het Broasma. En beide jongens die nog komen, al 3 Friese titels. Ja, dit is toch... Ja, deze man. Die wie de man van de dag wordt. 18 PR, een jongetje 10 PR. Alle records lieken hij verbrutsen daar. En hij zit nog 12 in de jongensgroep. Ja. Prachtig een beetje. Hij beziekt het nou, maar het is net genoeg. Onvoorstelbaar. En dan is direct de kampioen bekend. Want Brent Monsma pakt zijn 2e jongenstitel. Met een fabelachtige afstand van jongetje 60. En Martijn Sudersma. Ja, dan ga je een jongetje zien en dan wil je 2e. Ja, dit is de man. Ja. Eigenlijk een medisch wonder, want die 3 schroeven zitten nog steeds in zijn ankel. Maar hij kent er mij hebben. Ja. En hoe? Sanne Boustra. Boustra is ekkelkampioen. Nee. En besluit dat mij wie het pakt, maar krijgt natuurlijk een daverend applaus. Want ik zei zwart van een primeur. Ja, leuk. De eerste Famke met 2 Friese titels. Goh. Ja. Dan hebben we nog een categorie junioren en senioren. Maar bij de senioren is het al zeker dat een veteraan daar, bij alle respect, ja, de titel precies. pakt. En de zilveren pols, ja, die street is ik nou lang net beslikken. Want er binnen in potentie nog, denk ik, 4 man die zilveren pols winnen kennen. Absoluut. 2 junioren en 2 senioren. Ja, en dan moeten we zitten ketelaar net te kwadbaan, maar we beginnen net vanuit het de 20 meter hebben. Mooi in het beeld Remmer Abma. Ja. Dat is de man die natuurlijk helemaal historie. Die had ook een zilveren pols in bezit. Precies. Die het zien hier hoor, om 5 keer Fries kampioen te worden. Ja. Nou ja, 5 titels. Ja, nee, dat mag maar horen, ja. Ah, ja. Eerste attentie voor deze man. Arne Galema. Wat stel je zo uit? Arne of Naert komen op fjouwer. Ja. Dus dan, maar ja, de zilveren pols, dat is dan net wist, hè? Nee. Die winnen. Want denk ik dat natuurlijk om. Maar de kans wordt groot als hij absoluut verder springt. Wat een absurde spanning levert dit op. Ja. We zien net hoe vier het is, maar waar er überhaupt over de 20 komt. Ja, het is... Als ze me dat juist vertelde. Nee, dat hebben we net lood, Frederik. Zeker net zo in deze omstandigheden. Ja, voor de jongensgroep misschien. Ja, precies. Arne Galema, de laatste finale sprong. Kan hij nog rottelen je die 20 meter of kan hij dat net? Nee! Oh, dan is Naert Broasma weer kampioen. Ja. Ja. En dan had hij het hele seizoen toch de licht gekregen van ik kom nog wel, ik kom nog wel. Precies. Onvoorstelbaar knap. Nog altijd Fries recordhouder dat record hier.
Wielsvoet bij de junioren. Ziet ze ketelaars, jongen. Neemt risico, dat Muttering wel. Maar die kan heel blij en tevreden wezen met zijn tweede plekje. Komen we toch weer om bij Nat Brandsma, want dit is onvoorstelbaar knapje. Hè? Ja. Toch Elsen hier aanskreun. Ik had er zelf ook om mij, want de prestaties winnen er net meer. Nee. Hij had er zelf al iets zeggen, kom nog een keer, kom nog een keer. Ja. Inger Haanstra, bij de vrouwen. Inger Haanstra op naar de 16 meter. Ja, dan met alles kloppen. Dat klopt het correct net bij Inger. Had toch knap kampioenschapsprong. Ja, eindigt hier denk ik als tred. Klopt. En dat is toch brons. Ja, daar moet ze bedwaaien, Joert. Meer zit er net in op dit stuit. Joert. Ja, en ik denk dat Nat Brandsma dadelijk als eerste gaat. Ja. En dan maken we nog 2 sprongen wachten van waar de Simpel de Pols wint. Precies. En dat is natuurlijk wel weer heel spannend. Ja. Maar Nat Brandsma had in elk geval de Friese seniorentitel. En nou is nog even een aanwachting voor hem straks. Op de een zilveren polbiljet. Ja. Oh. Wat dit betocht hier. Ik heb het oplet vandaag net zo goed. Nee. Elke keer dat hij dit hier een titel won, dat wie 3 keer. Iedere junior vierde. Dat wie 3 keer Germ Terpstra. Maar goed, nee. 2 keer Germ en 1 keer Michiel. Maar goed. Het zou wel precies in het plaatsje passen van dit seizoen. Ja. Qua dat. Precies. Goh. Ik hoop vanuit zelf dat er nog een mooie laatste sprong van maken. En dat we nog even lekker door die 20 meter batsen. Want handklap in het publiek. Pieter zit rustig. Ja, maar dat is meer van het nat bedoeld. Oké. Ja, dit is natuurlijk mooi. Dit is ter ere van de kampioen. Nou, kom op. Hij is Friese kampioen. Kan die nog verder dan 20 meter? Kan die nog verder dan 20 meter? Nee. En dan komt die zilveren pols in hier volledig in beeld. Ja. Maar wel de 4e Friese seniorentitel van Nat Brandsma. En dat is op hemzelf al een geweldige prestatie. Ja. Maar de echte finale, Hendrik Murk, die komt nou. Ja, want wie gaat die zilveren pols winnen? Michiel Zielstra of Germ Terpstra? Of Nat Brandsma. Nat Brandsma, dat is de vraag. Maar ik ging er toch vanuit. Dat je ja, je weet het Joort niet meer. Je stond zeggen, die gaat naar junior. Want hij springt gemiddeld 20,67. Gemiddeld. Maar nou nog net. Met nou gebeuren, hè? Het mag 1 keer lukken. Het mag 1 keer lukken. En ik ben bang dat het net lukt. Nee, hè? Onder het één. Oh. Jongen. Dan is Michiel Zielstra. Naast die Nederlandse titel Vlien hier. Nou al de Friese juniorenkampioen. Ja, het is. En die kan het nog mooier, meidje. Hanneke Westert. Kan die dan nog wat? Die moet op naar die 16 meter 08. Nee, 16 42 inmiddels. En dat lukt net. Sigrid Bokma. Ik zei kampioenen. Oh. En ik zei van de 3e keer. In 2016 bij de Famkes en in 2018 bij de Vrouwen. En ze waren al 2 keer Nederlands kampioenen. 2016 ik bij de Famkes en 2020 waren ze dat bij de Vrouwen. Heel knap van Sigrid Bokma. En ik maak een keurige sprong van over de 16 meter. En dan krijgen we nog 2 sprongen in deze wedstrijd. Beide leppers weten al dat ze kampioen binnen. Ja. Sigrid Bokma weet dat ze echt dit hier de glazen lepster wint. Precies. Michiel Zielstra kent zijn kampioenschap nog mooier, meidje. Die hoeft maar 20 meter en 1 centimeter te hebben. En dan had hij de mooiste prijs die er te winnen is, de zilveren pols. Ja, het zou toch wat wezen, jongens. Oh. Is dit onvoorstelbaar? Ja, dit is dit uitpakt. Al wat ik verwachtte hier. Maar dit scenario zie je er net tussen. Nee, ik ben volledig en hoe cool is hij nou? Ja, ik denk dat hij vrij cool is, als ik heel eerlijk ben. Hij had dat challenge met NK in de eigen wemplak. Ja, toen ik in de laatste sprong, toen wilde die hele fanclub van hem, die hele bult zit vol met persoonlijke vrienden en vriendinnen. De hele Kate ziet er van juist hem. Oh. En op dat moment ging er alles en iedereen heen met 89 meter, 89. Nou, daar had er Joert net gedaan gewoon. Ja. Van de zilveren pols net. Het is natuurlijk ook geweldig van Michiel dat hij nou de Nederlandse titel voor de hier nou Fries kampioen wordt. Het wordt stil op het bult. Men snapt dat je misschien iets heel bijzonders aan het gebeuren is.
wordt hier absolute Vierlep historisch kreun. Toch een junior die verder komt als de eerste senior. Ja. Of blijft het bij de Friese juniorentitel? Katrines Hoekstra, Marcel Nijboer en Hannes Kerjon. Giet hij het dan van Michiel Zielstra. Nog één keer Michiel Zielstra. Oeh, en ik get wat onder vlugge komt. En hij redt het net. Nee. En dan had Nat Bronsma de zilveren pols. Ja, maar 20 meter doen. Maar 20 meter. Jongen. Michiel Zielstra, ja, ere wie de ere toekomt. Heel knap dat hij wel de Friese juniorentitel pakt. Neem ik hier niks hoor. En hier de winnaar van de glazenlepster Sigrid Bokma. Nou, Sigrid. Oh, wat jammer. Wat jammer, die neemt even risico's. Ziet er prachtig in. Sterke kampioenen, absoluut. Maar dan wil ik nou naar Bronsma zien. Want die hier natuurlijk nooit toch dat hij met 20 meter de zilveren pols winnen koe. Beppe, of Simem, dat is dus de Beppe van Simem, die komt er aan. Katrien Bronsma, klaar zit je Rick. En de lietse dochter, die komt even in Hoita. Ik weet net dat de camera het ook te pakken. Ja. En hij moet even uitlezen. Ik heb de zilveren pols won. Dat famke zoals is het prima. Brengt Hart maar naar bed en dat hij een verhaal ziet, dan ben ik blij. Ja, dat doen we. En nou is misschien de motivatie direct om nog trots te gaan. Want binnen je op een 5 keer, dan maak je hem horen, hè? Precies, daar heeft helemaal gelijk in. En andere Friese kampioen met een daverend persoonlijk record van jongetje 60 is Brent Monsma. Hij pakt zijn tweede Friese jongenstitel. Hij is al onderwijs naar Gerrit de Boer voor het eerste peteer. Want we beginnen heel gauw naar de interviews met de kampioen. Vaardort dadelijk de huldiging plak financieel. Hendrik Murk, ik denk dus zo dadelijk bij ons komen meest. Ja, dat hebben we niet zo bij, dacht ik. En dan geven we naar de Friese jongenskampioen Brent Monsma. Brent Monsma, wat een kampioenschap voor die. 19,60 meter. Prachtig mooi persoonlijk en een scoresrecord. En ja, hoe gangst je deze wedstrijd in? Ja, eigenlijk probeer ik zo rustig mogelijk te blijven. Om Michel net zo druk op te lezen. Want ja, ik hoefde eigenlijk niks. Ik heb op het begin van het seizoen helemaal een keer springen trom blessure. Dus ja, ik hoefde eigenlijk helemaal geen druk te veel. Nou is dat soms wel eens moeilijk om van diezelf zat het wel. Maar ja, uiteindelijk kan het goed komen. Is dit een medisch wonder? Want u hier die enkel op draaien plakken steken ook net. Ja, nou, hij wil op je plak steken, maar zijn draaischroeven niet. Ja. Hoe is het mogelijk überhaupt dat ze zo goed springen kerst? Nou, de master redt zo ben nooit ik. Ik ben de fysio zo dat het kind, dan kind het ik. Dus dan master ik nog verder net meer om nooit ik. Want door dan is die stel alleen maar in het paard. Ja, is het die ontspanning die hij misschien wel die titel bracht had? Nou, ik wil net zeggen dat ik altijd ontspannen ben, maar het is, ik probeer het wel. Wat betekent dit voor die? Nou, heel soort. Ik vind het mooi. Na de blessure en dan zo'n seizoen en dan uiteindelijk bij deze Friese titel voor het gaan, Brent van Hetten. En geniet je ervan. Dank je wel. Een geweldige kampioen, Brent Monsma. Een heel mooi nieuw record, 60. Ek een hele mooie zilveren medaille van Martijn Sudersma. 10 een dik persoonlijk record. Ja, en Sietse Lefferts, wie toch de grote favoriet. Vliegen hier nog zilver, nou moet er genoegen nemen met het brons. 18. Een prachtig podium met een verrassende winnaar. Dan geven we naar misschien wel de verrassing van de hele dag. En die heet Nart Bronsma. Nart Bronsma. Ik hier het net verwachten, mag ik eerlijk zeggen. Maar allereerst van Hetten. Du bent Fries kampioen en de zilveren pols. Ja, soms verwacht je wat hoors. Maar ja, dan pakt het toch wel eens uit. Ja, dank u wel. Laatste weekend ging het wel beter. Ja, nee, absoluut. Ik bedoel, laatste wedstrijd heb ik al gewonnen, generaal. Dat gebeurt ik net elke dag. Het is Vierlep, hè. Je begint elke keer op nul. Je moet alle verzetten goed, want ja, je moet er toch weer even springen. En ja, lietse dingen kunnen verzorgen dat het wel goed gaat, net goed. 20 meter natuurlijk net een super afstand. Ik bedoel, junioren kennen het ik makkelijk. Ik denk bij u in de hele topklasses kennen het ik prima springen, maar ja, spring het maar even. Dus ja, eerste ronde gelijk afstanddeel zetten en ja, die man springt zich stik op. Ja. Ja, hoe is het eerst nou net te zien? Want wij verwachten eigenlijk ik. Nou, daar gaat het haast niet nog in. Ja, nee, kijk, ik bedoel, 20 meter denk je mooie basis. Ik denk, ik kun je nog 4 keer springen. Dan kun je dan lekker wegen. Tweede sprong, ging ik hem eigenlijk perfect staan. Ik denk, nou komt die 4e sprong, maar ja, krijg net.
Ja, tweede sprong ik. Ja, dan ben je al wat 2 kwijt. En dat 2 in de finale. Ja, dan moet het toch al weer even. Maar ja, het hoeft er net, 20 meter wie genoeg. Schoost het ergens ontdaan dat we net verder komen, Joert? Is het zenuwen? Ja, is dat de klapper van de eerste sprong, hè? Die hakt erin bij die man. Nou ja, liever dat maar. Je weet het net. We hebben FK, iedereen heeft toch wat oren druk. Of tenminste, ik zelf wel. En ik denk, hoor jongens, ik wil om me heen. Het is toch weer even oors. Iedereen begint op 0. Het moet wel weer even. Nou, dat is juist het oren toppen. Zeker normale wedstrijd springen we soms 10 keer 20 en nou maar 1 keer. Is verdorie net van extra gang. Nou, zo is dat. Hè? Deze hek maar weg, precies. Van harte gefeliciteerd en geniet je ervan. Ja, bedankt. Komt helemaal goed. Ja, een wonderbaarlijke kampioen. Waar hij dat toch net brons, maar voor de 4e keer Fries kampioen. Net met de 4e afstand, maar dat zal hem worst wezen. 20 meter precies. Het weer verder als Arne Galema. Jongetje 92, die pakt het zilver. En Rutger Haanstra, eerste is senior, met jongetje 85, het brons. En dat is de volgorde in de finale van de senioren. Ja, dan ben je meer categorieën. Sanne Boustra. Buggelik. Sanne Boustra. Een prolongatie van de titel. Mooi. Ja, heel blij. Gisteren nog niks in het mat kennen, Joert. Want daar best natuurlijk wel het seizoen de listig zien, dat is het kersten. Hoe kiest dat aan daar in? Ja, natuurlijk vol hoop, maar het is altijd een wedstrijd op zich. Dus het is altijd spannend. Ik kom ook maar volle zenuwen in. Ja, als dat ooit weer wezen is, dan is het Joert was ook zeggen. Want bij de junioren en de senioren hier we natuurlijk nooit verwachten dat 20 meter kan aanwijzen zo. En daar ben Germ en Michiel Zijlstra en ja, al die oren. Ik er ook ook aan. Ja, die senioren die jaren blijkbaar toch bij het Fries kampioenschap. Dat wie bij die dus ik zag. Ja, ja. Zeg ze zien op. Hoe was dat? Hoe lees dat eens uit? Nou, ik zeg eigenlijk wel heel erg naar uit. Nou, deze wedstrijd, want het is wel de leukste wedstrijd van het team, vind ik zelf. Dus ja. En dan 16, 14, 82 Del, had je dan het idee van, nou, dit stiert al scherp? Of want jij hem kan 15 heerlijk springen? Ja, ik denk wel, het ziet wel redelijk goed, maar je weet het nooit zeker. Want het is wel gewoon oud van die oren ik en Helly, dus ja. Is dat de eerste sprong? Muziek is dan nog wat? Ja, ik probeerde het wel en toen zit ik een krek wat heger in, dus toen ik krek wat te 4. Dus toen hel ik het net. 2 titels op Riegen, fantastisch. Ik zou zeggen, daar kan we alleen maar mij feliciteren. Ja, heel erg bedankt. Een prachtige kampioene bij de Famkes. En de primeur, want zij werd voor de 2e keer op Riegen Famkes kampioene. Daar is het de enige in. Noah de Boer pakt het zilver hier met 3,50 meter. En Danielle Hielema van Griepsjerk, zij leert 3,33 en wint het brons. Dan hebben we nog meer kampioen, want daar is Sigrid Bokma. Sigrid Bokma. Ik moet eerlijk zeggen, van harte mij een hele mooie titel. Ja, zo viel het zelf. Het is echt een super dag van mij wist en ik ben echt heel blij met deze titel. Ik zeg in 3 stuk al, het zit wel goed. Je had in feite sowieso een goed seizoen. Neem dat mij, want ja, ik had bij de workercategorie wel zien dat Joet net hoopt maar. Nee, nou, op zich vond ik mijn seizoen dan net niet super slaggen. Want mijn klassement van vorig jaar, dat was echt nog steeds volle beter. Maar in Driels ging het echt super goed en dat nam ik echt wel mooi. En ik heb het toonje echt heerlijk getraind. Toen dacht ik, nou, het zit wel goed. En dat kwam me Joet 2 keer uit, dus daar ben ik wel heel blij mee. Ja, maar die 16-8, dan was die best wel redelijk zeker voor je. Dan wist je al, het wordt nou heel dreig om je nog in te keren. Ja, maar toch wie ik er nou net zeker van. Want ik bedoel, Hanneke heeft echt een heel 4 PR en ziet er echt heel goed in Joet. En Inge deed dit seizoen ik al 16 saai sprongen. Maar toen ik die 16-40 deel zette, toen dacht ik, ja, dit is nou wel bij krijg zo'n stukje verder. Daar werd het wel lastiger van. Ja, ik moet eerlijk zeggen, 16-42, toen dacht ik, nou is het klaar. Ja, nou ja, dan hoest er maar 2 sprongen uit te wachten. Dus dat maakt het wel wat fijner. Dus zei ik al, dit viel ik echt als een hele mooie titel. Ja, de Gles en Jester riek dan net. En die wil ik nog heel graag een keer winnen. En dat is Joet Slager. Dus daar ben ik heel blij mee. Sigrid van harte en geniet je ervan. Ja, dankjewel. Dat zou wel goed komen. Ja, een hele sterke kampioen, hè, want hij produceert haar 4e sprong van het seizoen hier in Wezen, 16-42. En pakt de Friese titel bij de vrouwen. Hanneke Westert pakt zilver met 15-57 en Inger Haanstra die we treden met 15-34. En dan missen we nog één en net de minste, de langste man uit het veld, Michiel Zijlstra. Hij pakt de juniorentitel. Michiel Zijlstra, allereerst feliciteer ik je met de titel. Maar als het eerlijk is, ik hier van tevoren nooit dacht dat het met deze afstand was zo. Nee, dat ik zelf ik net dacht eigenlijk.
Maar ja, als je zo'n titel winnen, dan kan je Ooston, ja, dat maakt het dan net zoveel uit. Ik ben hartstikke blij met deze Ooston. Nee, uiteindelijk maakt het niks. Een Friese titel is een Friese titel. Ja. En die pakken ze niet nooit meer aan. Maar hast u enig idee hoe het kan? Want je hebt verdorie dit hier, je Spranger Saf hier, dik over de 21 zelfs. Hoe kan dat, Joet? Ja, dat weet ik niet. Er zijn natuurlijk wat oorskons als nou ja, die oorskons die Friesland, maar die plankjes, het draaft wat oors, een beetje vlakker. Misschien wel het daar, dat er dit nou minder wend binnen, want we springen net vaak meer op deze skonsen. En ja, een beetje wedstrijdspanning zo vast ik een rol hebben. Ja, want de omstandigheden lijken verder ideaal. Ja, perfect. Het weer lekker warm. Soms een beetje benauwd, maar daar mogen we net al klaar. Dit wie perfect waar. Wij, en dan moesten Jim nog springen. Hè? Toen werd het klaar bij de topklasse en dan moesten Germ en Doom moesten nog. Dacht nog dek komt, misschien toch nog de zilveren pol. Ziet dat ik bij Jim in Holle? Ik ging er wel voor. Ik hield in Holle. Maar ja, de stok stond goed. Ik tik even netjes boven. Dan zit dat er dik in. Maar mijn insprong ging hem net helemaal lekker, maar mijn rug er gewoon. En ja, dan vleent die stok wat te snel hoor. En dan zit het te krijgen net in jammer genoeg. Dat hier ook wel leuk was, maar dat wie net het hoofddoel van de Agengroep winnen. Dat wie doel nummer 1. Goed, ik is verleden hier Nederlands kampioen, nou Fries kampioen. Kan ik je alleen maar feliciteren en op een mooie toekomst. Ja, dankjewel. Ja, en wat voor een toekomst, want ik tak hem hier met Michiel Zielstra nog gewoon meiden met de junioren. Een verrassende winnaar dus in de juniorengroep. Michiel Zielstra wint daar met 19 meter en 69 centimeter. Nou, deze heren zitten in afwachting van de prijsuitreiking. Commissaris van de Koning Arno Brok krijgt aan stiepen van de wethouder van de Waardhoeken, de heer Kees Arends. Die zullen straks de felbegeerde prijzen uitreiken in het Zandbed voor een polenpubliek die hier heerlijk op een bult zitten koer in het mooie Simmerwaar. En dit een hele bijzondere wedstrijd zien had. Net vaak wie er zelf vol een kans voor de Leppers om een zilveren pols te pakken. Nou, hier nog even de finale junioren eindigt met een hele sterke kampioen. Michiel Zielstra, 1969. Germ Terpstra, de grote favoriet, maar genoegen nemen met zilver, 1920. En Sietse Ketelaar, heel knap, naar het brons, 18 meter en 22 centimeter. Dan hebben we alle prijswinners bij de kop gaan en is het wachtje op het uitreiken van die mooie prijzen. Die grote wisselprijs bij de vrouwen, die glazen lepster, die gaat naar Sigrid Bokma. Met die prachtige afstand van 16,42. Maar was hier ooit verwachten dat Nart Bransma met een afstand van 20 meter zijn vierde zilveren pols op Helly zou? Ik net, daar ben ik eerlijk in. Het is hem van harte gegund. Ik vind het echt heel knap. Maar ik denk dat er een hele proteliebers jong nog wel eens een keer nadenken van hier maar dit en als dat. Nou, zo wie het net. En dus wint Nart Bransma hier met 20 meter de grootste Friese prijs. De zilveren lepper. Ja, en had hij nog even teruggekeerd met zijn carrière en hij zou een vierde keer winnen, dan mag je er hem horen. Ik ben benieuwd wat zijn keuze wordt na dit seizoen. De jeugd leeft hem uit. Eindelijk is het Zandbij Bert vrij om ik even in te bladje. De inwendige mens kan even wat stiepen krijgen. En dan staan er gewoon burkje beta. Nee, het moment suprême. De uitreiking van de grote wisselprijzen. Wij schakelen terug naar mijn collega Gerrit de Boer met Hendrik Murk-Haanstra. Ja, de wedstrijd zit erop en wat een wedstrijd, Hendrik Murk. Ik moet eerlijk zeggen, een van de vreemdste wedstrijden die ik daar aan hier in Sjoen heb. Ja, ik ben het helemaal niet eens. Misschien wel de meest bizarre finale en dan net qua gekke afstand of zo, in tegendeel. Maar de manier waarop, hè, dan heeft ja, gewoon uitstekende leppers in die finale. Er zijn zo'n dit strijden om de zilveren pols. En daar rent hij in mijn fut naar het Bransma. Stek het eruit. Ik giet je wat fout loopt, dus ja. Let het even los. Oh, wij kunnen terug in. Ja, maar het gekke wie dan hij die voorrondes aan. En hartstikke spannend. Ja.
Maar dan denk je, ja, no mat in die finale. Want ja, 20 meter. Ja. Daar kletst wel een junior doorheen. Daar kletst wel een topklasse doorheen. En dan gebeurt het net. Nee, dat is echt bizar. Want het wel, je wel ervaring hebbers. Nou ja, bij de junioren natuurlijk zit wat minder ervaring. Maar die senioren, hè, dan Arne Galema, Frederik, Rutger. Nou, jongens, die echt wel vaker bouken. Ja, maar wat ik zo in de positie waar correct zie het. Die jongens worden vandaag echt heel rustig wekker. Hè? Dat ze nou dat hij naar het bronze maar de zilveren pol op zijn nachtkastje staan heeft. En daarom het Jelle even de shirt waarschijnlijk zo van wat is leven mooi. Ja, hij pakt hem gewoon met 20 meter. En respect, hè? Ik bedoel, als je vierde zilveren pols. Ja, hoe volk kan dat zeggen? En ja, misschien dat dit vandaag wel een mogelijkheid is om nog even terug te gaan. Want dat is 5 keer een winst in totaal. Maar hem horen, hè? Het bloot toch een bijzonder kampioenschap bij de FK. Want hij heeft bijzondere dingen, zo'n hele vieren sprongen. Ja. Maar dit soorten kampioenschappen draaien jullie nog. Rutger Piers begint er van tevoren nog hoor. Ik met 20 meter in, 80 weg. Nou, dan gaat iedereen een hulpproduct in de nou heen. En dan gebeurt het net. Dat FK lijkt toch extra druk liggen. Ja, het is een wedstrijd op zich. En het eigen regels en wetten ligt het wel. En zekerheden bestaan er net. Dat is iets wat heel duidelijk wordt in deze formatie. Ja. En uiteindelijk, ja, gebeurt dit. Ja. Ik bedoel, in Germ Terpstra, vregen zit er ik hou. Wat ging er mis? Hè? Hij zit net lekker in de stok. Hij heeft hem 2 keer van de 5 sprongen weer volledig kwijt. Ja, ik heb het gevoel, ik sta er met Hannes Carion naar Lepper hier te praten, dat zijn oren net ron. Nee, dat er net zo ron als oors. Eigenlijk vol gas erin en dan had er hem ik voor en dadelijk. Nee, ik krijg als ziet er wat twijfel in, wat een beetje precies, maar misschien ik wel twijfel toch. Hier de zilveren pols op 21-20-lijn, hier misschien wel 8. Nou prima, ja. Maar nou dacht hij natuurlijk ik van wat, ik heb gemiddelde van 20-66 alleen nog in mijn klassement. Ah jongens, die 20 meter, 2 vingers in de neus. Ja, dan begin je dat te denken, waarom lukt het nou joh net? Ja. Dus bizar. Sannenbouwers, wie een te verwachten winnaar is dik worden. Goeie kampioen. Ja, mooi feitje natuurlijk hè, voor de eerste Famke die 2 keer achter elkaar Famkeskampioen wordt. Ja, zet het joh met overmacht dingen. Noah voel wat oud, dit eerlijk wezen. Ja. Die toch dreig maar die insprong. 14-82 met Famke, prima, niks van de zin. Noah Orange en het atletische vermogen wat ze had, denk ik, oh Famke, wat best wel talentvol. Maar het kwam er die wordt net uit. Nee. Jammer. Brent Monsma is de man die het naar de grote hechte stijgt. Ja, nee. De jongens. Het is natuurlijk fantastische dingen. Die zit maar 40 centimeter achter de zilveren pols. Dat wie helemaal een stunt wist, nou? Jongetje meter 60, fantastisch. Ja, net fantastische dingen. En voor Sietse Lefferts is het natuurlijk wel heel sneu. Ja, de man, de klappen man. Ja, voor de hier toch dus nog van Erno, maar hij heeft volgend jaar ik nog. En dit was toch, er was de geschiedenisboeken niet van het FLB. Hè? En dan, ja, deze kans is net weg. Dit is voltooid verleden tijd nou voor hem. En dat is de eerste kans reactie in het wetter. Dat is wel zwier. Maar ja, dat is sport. Ja. Zie je ook, maar we zijn al een beetje in de pauze. Dat stiert wel heel scherp, maar dan nog even er weer omheen. En dan denk ik van, glorieus kampioen. Ja, nee, wat sprong ze nog? 16-42. Indrukwekkend. Ja, en dan maar 4 wordt de beste bij de vrouwen. En ik een goede kampioen. Hè? En dan de mooiste sprong, wie eigenlijk had allerlaatste, die te wetter ging. Maar als die derde punt gaat, springt ze richting HPR van centimeter te zien. Ja. Ben ik van overtuigd. Want ze is in bloedvorm. Ik bedoel, er zit zoveel dreiging in en fanatisme in de stok, baas door de stok. Dus nee, een hele sterke... Ja, van die categorie kunnen we niet zeggen. Nee. Nou ja, en dan de lijst, maar had er al grotendeels een hand. Maar Michiel Zielstra uiteindelijk, ja, als je de eerste springen, dan ben je kampioen. Ja, en let eerlijk wezen, jongetje 69 bij de junioren is op zich wel een afstand waar we prima mijn leven kennen. Alleen nog de junioren die hier springen, zijn stik verder. He, dat is gewoon een categorie die eigenlijk de buitencategorie is van de FLB. Elke wedstrijd bezij de smaakmakers. En Joet, de senioren toch gelijk kregen. Ik bedoel, van de wedstrijd weer toch een protte die ik zei, iedereen roept het wel. Ze moeten het nog maar even aan die jonkjes. En nou ja, uiteindelijk heeft het net dingen. Michiel net en Germ ik net. En wist ik net. Dus ja, dan is het ik terecht dat Nart met de zilveren pols die huis giet. En dat is hem van harte gegund. En Nart maakt het dan maar weer een seizoen of vers knoopje? Ik vind van wel. En nog eens met de jeugd. Of geen vetjend, een heel spannend kampioenschap, een heel vreemd kampioenschap, maar een aantal echt hele goede kampioenen en een aantal toch wel verrassende ontwikkelingen waarbij het de meesten wat minder leven dan ze dachten. Nee, maar perfect samenvatten, Gerrit. Ik bedoel, een kampioenschap is altijd ongelooflijk spannend. En dat weet je ik. En achteraf als nou de balans opmaken zoals het weer teleurstellend qua afstand bij de junioren en de senioren. Zwier teleurstellend. Maar ja, dat wist van tevoren net.
En de druk bloedde er was steeds op. Ik kreeg steeds de indruk, die hele vierde sprong, hij komt nog, hij komt nog. Nou ja, ik heb wel eens vaker iets waarvan ik denk, het komt nog en dan komt het net. Dus dat is dan een teleurstelling, maar ik daar leren we maar te leven. Ik zou even achter mij, want normaal wij dan stellen de kampioen zich al op. Die is ook nog net verschien. De eerste is nou in Ontachtlook. Wat ik nou mij van Wolf van het hart maat, dacht ik van de omstandigheden die zijn ideaal. Ja. Je haast geen wind. Nee. En de temperatuur is heel aangenaam. Ja, nee. Dus je had geen storende factoren. Dan denk ik van, goh, hier hoop je op. Dit nemen wij de kou waar. Dit nemen wij de kou waar. Als het nou een wedstrijd tag is en dan stap je uit de auto of van de fiets of wat ik maar. Dan denk je, jongens, wat er gebeurt. Maar beter kan het net worden. En de accommodatie luidt er weer supergoed bij. En de faciliteiten en de omstandigheden, perfect. Kon het beter. Leuk publiek, soort publiek. Kon het beter. Simpelweg, Henrik, Fries kampioenschap, je weet het nooit. Nee. Het is een speciale wedstrijd. Ach, wat we dat al vaak zijn. Precies. Maar ik altijd wel een hele mooie wedstrijd. Zij is het. Tegen het Ankelvest en wij hopen dat de kampioen nou gauw komen voor de huldiging. En jou geven we waarom on Freek Wijma. Ja, we zitten alle keer nog een beetje te bekomen van waar hebben we van een beetje naar jongen. Want ja, het is moeilijk om onder de wind te brengen wat hier al gebat is. We nemen het al in uitsturing dat het wel vaker gebeurde dat de afstand die op dat moment de winnende is net zo vier is. Dat blijkbaar een hele grote drempel worden kan. En dat is precies natuurlijk wat er hier gebeurd is. Maar daar zal Nat Bronsma geen boodschap aan hebben, want 20 meter wie genoeg voor de zilveren pols. Ja, misschien wel een aardig feitje. De afstand van Michiel Sielstra, dat bij een 9,69 meter. Dat is exact like 4 als in 2006 de sprong van Hannes Skerjon als junior. En die pakte toen wel de zilveren pols. Nou ja, in de tijd zijn we dus qua centimeters, qua dot, net zo volle vooruitgang bij de senioren. Maar de prijs is er net minder om. Stadig gewoon worden alle kampioenen naar het podium lokt. Kunnen nog even lekker genieten van de mensen die het haar zelfs waarom ze op het enorme scherm hier achter op het terrein. Nou, nog even een groet naar de familie. De bezetting weer heerlijk hier. En dan mij dadelijk de commissaris van de koning. Bij de prijsuitreiking. De zilveren pols uitreiken. De glazen liepster die wordt straks uitreikt terug. De wethouder van de Waardhoeken, de heer Kees Arends. De deputaire van Friesland, de heer Abel Kooistra, is uitgenodigd om je bij te wijzen. En de kampioen zag ik intussen bij de bus staan. In afwachting op het moment dat ze naar het podium tamaaien. 5 kampioenen. In het verleden weer dat er maar 4. Maar we hebben gelukkig zo'n 2015 de categorie Famkes erbij kregen. En zo'n 2016 de wisselprijs voor vrouwje/Famkes. Want nota is die altijd nog won terug. Een van de vrouwjesgroep. Maar het zou me niks verbazen dat er in de toekomst misschien ergens een Famke heel vier komt. Dat die wisselprijs winnen kan. Hier een wisselprijs West bij de vrouwen. Dan waren er toch al verskaten die dan zo'n wisselprijs houden mochten. Want Antke van der Wal bijgelijks had hem nog een keer won. Jekke de Vries de Jong 5 keer. Hiske Penninga 7 keer. Tineke Vlieger 6 keer. Maar eigenlijk de voorzitter van het FLB van nou, Etty Springsma, Etty Kramer Springsma, Sint-Burg, had hem 5 keer won. Marit van der Wal had hem 5 keer won, maar ja, haar eerste keer dat ze hem won, weer krijgt voordat die wisselprijs bestiert. En Annie Leyenaar, die hier als Famke, 14, 15, 16 hier, 3 keer op regen de Friese titel. En hier dus zo'n wisselprijs. Haar kent uit die toen bestien hier. De commissaris van de koning maakt het een ree van de prijsuitreiking.
En dan kunnen we de plichtplegingen in beeld brengen. Dat is lang, hè, voordat ze zo'n meesten... Nou, daar staan ze op een riegen. De 5 kampioenen. Nart Broosma, Sigrid Bokma, Sanne Boustra, Michiel Zylstra en Brent Monsma. De jeugd van Weensum wordt vanzelfs belusten bij dit kampioenschap. De club is groeiende en groeiende. Er komt weer borsken talent aan en die maaien de grote kransen al vast naar voren tillen. Ja, een krans is bij het vierlepen net zakkenbroekelijk in tegenstelling tot het keertsen. Maar bij het koningslepen en bij het Fries kampioenschap en ook bij het Nederlands kampioenschap is het wel gebroekelijk om zo'n krans uit te rekken. De kampioen. En die gaan heerlijke dijen beleven. Ze moeten nog even uitvechten wat de positie wordt. Nou, prachtig richtje, hè. Bij de Vankers. Zij winnen voor de tweede keer op de week. Dit keer op een afstand van 14 meter. 82, Sanne Boustra. Voor de tweede keer Fries kampioen bij de Vankers. De krans komt van wethouder Kees Arends, wethouder hier in de Waardhoeken. En Sanne Boustra is de eerste die zo'n prachtige krans in ontvangst neemt mee. Ja, dan helemaal moois. De man die hier traint in Weensum, Brent Monsma. 2 pakte de titel met Santje meter en nou 9,60 meter. Ieder 41 centimeter verder west hier de zilveren pols aan. Dat is helemaal een unicum best. Michiel Zylstra. Nou, dat komt er wel in de boeken. Exact dezelfde afstand als in 2006. Hannes Carrion. Doe wie die afstand goed voor het zilveren pols. En nu van de Friese titel bij de junioren. En eigenlijk maar vlak achter de beste senior. Sigrid Bokma. Ja, super hè. Haar tweede Friese titel bij de vrouwen. Ze hier alleen bij de Famkes. Springt haar beste wedstrijd van het seizoen hier in Weensum 16-42. Dik ter jochte kampioen. Nou, dit is misschien wel de verrassing. Want hier we toen hoorde Rutger Piersma. Die het verrassend won. Ik vind het minstens een grote verrassing. Maar het is zijn vierde al. Zijn vierde zilveren pols. Maar zijn leegste afstand, 20 meter. En ik hoop dat het hem stimuleert om een gooi te doen naar die vijfde. Want dan meest de wekselprijs zelfs horen. Ja, bij dit titel had ik een medaille. En die komt in handen van Jolle Jelle de Vries. Voorzitter van de Stichting Weensum. Ja, die mij maar liefst 2 medailles uitrekken aan clubgenoot. Want zowel Sanne Boustra als Brent Monsma, die hebben hier in Weensum. Groot succes. Michiel Zylstra, die komt uit voor de afdeling Driels. Maar komt zelf uit eerst hem. Had nou met zijn 18 jaar al een Nederlandse titel in de bossen en nou ook een Frieske. Dus waar weet wat die taken meer nog uit Helly kent.
Ja, Sigrid Bokma, die ben het Sint-Wurg in het midden van het land, maar komt van origine uit Hilpen, leert voor het heidenskip. En Naart Brandsma van Sint-Wurg, ook het heidenskip, ben het in Barkum. En dan hebben ze alle 5 op een riegen. En nu is het de beurt aan de commissaris van de Koning, Arno Brok, om de mooiste wikselprijs uit te rekken voor een leper. Nou is dit net de wikselprijs. Dit is de prijs voor de Friese titel. Die maakt ze weer inleveren. Maar die meisje toch een hier op Squasje Mandel gaan. Brent Monsma, ja, die krijgt deze al voor de tweede keer in handen. Het is de primeur van Michiel Sielstra. En dit prachtige twerken, de Tour van mensen met de leper de Verdel, met het beeld van de Sint-Jabek. Ja, je doe je het vaak voor. Dit zijn de prijzen die je heel graag een keer won gaan willen. Ja, nou, Brandsma had hem al van de 4e keer beet. Waar hier dat toch? Ik heb. Prachtige winnaars van de 68e editie van dit FK. Voorzitter van het Fries Kleppersboen, Etty Kramer-Springsma, deelt de felicitaties uit aan alle winnaars. En dan blijven er nog 2 prijzen oer. En dat zijn natuurlijk de felbegeerde wikselprijzen. Die prijs die kun je in bezit krijgen toch of een 3 keer op Riegen te winnen, of 5 keer in totaal. Nou, Sigrid Bokma wint deze prijs nou voor de 2e keer. Dus die ken ik rekenen niet. Ze nog 2 keer achter elkaar wint je naar Hudson. En ook nog 3 keer in totaal. Dan mag je die misschien horen. Het is Marit van der Wal krijgt net slagen. Die is op Fjouwer steenbleun. Maar nou al 2 keer Sigrid Bokma. En die kennen wel even mij. Dus waar wit? En dan de prijs die Sint 1963 in het Libbenroppen is. De zilveren pols voor de 4e sprong van de wedstrijd. Die keert voor de 4e keer naar Naart Brandsma. Als hij nog 1 keer Fries kampioen wordt, dan mag hij deze thuis horen. En daar ben er maar verhit weinig van die dat zitten kennen. Ik neem een Rimmer Abma. Ik neem een Gerard Vlieger. Ik neem een Roel Bokker-Span die hem al 2 keer won. En ik neem een Bart Helmholtz die hem ook al 2 keer won. Maar nu komt Naart Brandsma daar heel dicht in de buurt met Fjouwer. En daarmee stimuleert dit deze man om toch nog een stukje om zijn carrière te plakken. Dichterbij als dit kom je er net. En time besluit nog 1 keer het Fries volkslied.
Ja. En dat brengt dus aan het eind van een memorabel kampioenschap hier in Weensum. De 68e editie zit erop. 5 prachtige kampioen. De jeugd kent de verkoelingsziekje. Omroep Friesland had het heel graag voor jou in beeld gebracht. Dit is al de 20e keer. En neem maar van mij aan. Takamir, ben ze er weer. Dus heel graag ont Takamir. Begin naar Gerrit de Boer. Ja, nou ja, daar had me eigenlijk al Gers voor de woorden bijskeerd. Maar in ieder geval, ja, het zit erop. Een bijzonder kampioenschap. We zijn heel blij dat Jo weer aan de buis zitten dit hier. En mij het namen van de hele ploeg die we zitten. Tegen Tank en Oont Takamir. En die 3 winnaars binnen elk finale koers. Timo. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Siepshop.nl. De Iepen Frieske kampioenskippen Scootjesielen staan op het punt van beginnen. En Omroep Friesland is er alle dagen bij met het IFKS Journaal. Met alle dagen een verslag van de wedstrijden in de Grutte A. En daarnaast doeken we in de verhalen uit de vloot en stappen om boord bij bijzondere deelnemers. Het is alle dagen te zien